Ik word helemaal wakker. Everything is new to me. Sleepless in a distant dream. Slowing up the speed of time. Don't let me crash down tonight. I just wanna feel what I feel, what I feel. When it's just you and me. Ik vind het I'm falling on my knees, on my knees just to see if I can still bleed. Cause with you I'm superhuman. Hope it's not a welkom allemaal weer bij een nieuwe livestream Hero op YouTube en natuurlijk ook op Twitch. Ik hoop dat jullie er weer allemaal zin in hebben. We gaan vandaag natuurlijk Fortnite Battle Royale spelen en we gaan hopelijk natuurlijk ook die wins binnenslepen. Rijn de Bakker die speelt mee, dus we zijn sowieso met z'n tweeën en we gaan er gewoon een gezellige avond van maken. Dus ik hoop dat jullie weer allemaal zin in hebben. Ik heb er sowieso weer zin in. We zijn een tijdje niet meer live geweest. Dat kwam omdat ik heel veel moest opnemen. Daarna letterlijk naar Amerika ben gegaan voor de E3. Daarna nog meer video's heb opgenomen en nu dus weer terug ben met nieuwe livestreams. En dus ook met hopelijk winst in Fortnite en natuurlijk nog heel veel andere games. Dus ik hoop dat jullie allemaal zin in hebben, jongens. We krijgen wel heel veel subs er weer bij. Dus dank jullie wel sowieso voor het abonneren natuurlijk. En ik heb er zin in, man. Zo makkelijk is het. We beginnen gewoon met een namenrondje. Dus als je wil dat ik je naam oplees, laat eventjes weten in de chat. En dan doen we een namenrondje. Dan lees ik eventjes wat nieuwe subs op. En dan gaan we daar nog gewoon beginnen. Dus dank jullie wel voor de complimentjes over mijn mooie kamer. Het is niet mijn kamer, jongens. Het is mijn greenscreen. Wacht, hier, check. Ik kan het uitzetten namelijk. Hier, hop. En dat doen we zo. 3, 2, 1... Ah, wat jammer nou, man. Dat ging mijn kamer. Dat is weer een beetje spijtig. Nee, het is mijn greenscreen, jongens. Het is niet mijn kamer. Alright, eens even kijken wie er allemaal bij is. Superpoepie3, welkom bij de stream. Yara Party, Yara Lover 13, Yannick DCL, Steen Bargin, Fortnite Player 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Welkom bij de stream, jongen. Rens de Visser, Luke Skywalker, welkom bij de stream. Evert Veldeman, Moebot is er natuurlijk ook weer bij. Jesse 11, welkom bij de stream, jongen. Ja, ik kan het niet meer bijhouden. Remco S, Bandje Plak, Dylan van de Linde, Joey Trademark, welkom bij de stream. Donny Messi 10, Juskus BE, Maxi VD 2004. Als ik erbij ben, jongen. Strijn de Rechter, welkom bij de stream, man. Super leuk dat jij er ook weer bij bent. Mario YouTube 2004. Bram 1712, welkom bij de stream. Breiten 2412, Perisiek 95, Remco 1707 is er ook weer bij. Lotte, welkom bij de stream. Revolution, welkom bij de stream. Rutger, welkom bij de stream. Boris Lezen 01, welkom bij de stream. Super Sander 23, jij ook welkom bij de stream, jongen. Even is cool, welkom bij de stream. Jordi Z Gaming, welkom bij de stream. Justin Twitch 19, welkom bij de stream. Maximizer NL, J Fossi, welkom bij de stream. Fortnite VR 1908, welkom bij de stream. Juri Korretje, welkom bij de stream. Ik ben Elias, jij ook welkom. Victor H. Choco, Super Sander 23, Rick Nijdam 123, Jules Pirm, welkom bij de stream. Reno Da Gamer, welkom bij de stream. Kevintje 100, Just Brent for Fun, Jente 436, Milan Man 34, welkom bij de stream. We gaan nog eventjes kijken. Oh, jongens met chat, ouwe. Holy knetter, man.
Gekke jongens, Rosa, Besseling, Shiva, Renus, Bootje, Ruben, Aiden, Gamer, Joep, Verstappen, Zaka Killer 123, Kenji, Bakelaar, Ajax, Boy, 56, Tijn TV, Lucas, Erik, Luke. Ik kan niet bijhouden. Welkom allemaal bij de stream, jongens. Super dat jullie hierbij zijn. Ja, sorry dat ik niet iedereen kan oplezen, maar er zijn er soms af en toe gewoon eventjes simpelweg te veel. Maar welkom allemaal, super dat jullie erbij zijn. Wil je nou heel de stream erbij aanwezig zijn, ga dan eventjes snel naar de wc. En pak natuurlijk eventjes een glaasje water. Ik heb op dit moment Goedemorgen naast me staan. En ik heb nog Crystal Clear naast me staan, dus ik heb sowieso water. En we gaan er gewoon een mooie avond maken. Dus dank jullie allemaal voor het intunen. We hebben nog heel veel subs gekregen. Dan gaan we gewoon een potje inhoppen. Namelijk, we hebben een resub gekregen van Remco S voor 15 maanden. Hij zegt, Ewa Jan, 15 maandjes alweer. Wat gaat het toch hard met de Mind Space? Je bent de baas. Dankjewel, Remco S. Pokebrok 30 is nog niet voor 5 maanden achter elkaar. Joey Trademark is gerust voor 1 jaar, oftewel 12 maanden achter elkaar. Dus dankjewel Joey Trademark. Jari 2004 is gerust voor 26 maanden achter elkaar. Ik ben Elias is gerust voor 21 maanden achter elkaar. Matjas is gerust voor 27 maanden achter elkaar met leuk bericht. Als bericht, dankjewel Matjas. Robert D00 is een gloednieuwe sub, dus welkom in de crew jongens. Super dat ik bij heb geniet natuurlijk van je emoticons. Koen 98 is gerust voor 27 maanden achter elkaar, dus dankjewel. Merlijn 12 is gerust voor 30 maanden achter elkaar, dus dankjewel. Perisie 95 is gerust voor 23 maanden, dus dankjewel. The man is back, bijna 2 jaar, Matty, groets van Jannik. Hey, dankjewel Jannik. Maximizer Nels gerust voor 5 maanden achter elkaar, maar die is er wel al veel langer bij. Hij zegt, hey Jan, alweer 5 maanden erbij en blijf er voorlopig ook nog bij. Nu even YouTube moderaten en meechillen. Shout naar Merel, Konings, Lotten en Liam. Shout naar jullie jongens. Dankjewel voor je sub weer. Matthijs 44 is nog gerust voor 10 maanden achter elkaar. Hij zegt, Joe Jantje, doe zo verder. Een echte beast man. Wanneer komt de volgende Let's Play op Jurassic Place? Mijn Jurassic Place kanaal die gaat dinsdag weer verder. Dus houd dinsdag mijn tweede kanaal Jurassic Place in de gaten. Justin Twist gerust voor 18 maanden achter elkaar, dus dankjewel bro. Belgium Fakes is weer gloedje nieuw geabonneerd, dus dankjewel ook weer voor je gloednieuw abonnement. Je bent er natuurlijk al veel langer bij geweest. En Jema heeft nog 5 euro genereerd, dus krijg ik nog een high 5 voor mij met hey. Yo Jema, welkom bij de stream jongens. Dankjewel allemaal voor het intunen jongens. En dan gaan wij gewoon beginnen. Dus ik unmute Ryan en dan gaan we starten. Dus 3, 2, 1. Goedendag. Ai. Yo man, zullen we even beginnen met Teams of 20? Helemaal yes. Yes sir, alright, dan gaan we daarmee beginnen. Even rustig beginnen hè, gewoon. Ik heb by the way de complete outfit gekocht, de Fate outfit. Dus hier zie je het pakje zoals je kan zien. Dan hebben we nog eens de Ominous Orb op onze rug zitten, dat is best wel vet. Dan hebben we nog eens de Fate Frame als pickaxe en nog eens een Split Wing als onze glider. Ik heb nog helemaal niet gezien hoe ze in-game eruit zien, want ik heb vandaag ook nog helemaal niet gespeeld. En de pakjes zijn vandaag pas uitgekomen, dus ik ben benieuwd. That's it. Ik ben benieuwd hoe het eruit ziet. Ah ja, by the way, hoor je muziek op de achtergrond? Van jou? Ja. Ik hoorde wel... Oh, dat is de ijskar letterlijk. Ik kon een ijskar door je straat? Ja. Nee, Matty. Serieus? Ja. Oh, dat is echt bazig, jongen. Je kwam, toen ik bij mijn ouders woonde, kwam die ook altijd langs. Ik word helemaal... Geniaal, jongens, dat gebeurt. Dat ding is knuurd hard. Ja, het klopt. Dat muziekje... Er zitten ook al speakers altijd op die ijskookkraampjes, ja. Hè? Er staan 3 speakers bovenop. Ja, klopt. Maar dat is toch geniaal, joh. Dan moet jij even een ijsje halen, bro. Nee, dat is waar. Stefke is nog gerust voor 8 maanden achter elkaar. Ze zegt goed om je terug te zien, man. Hey Stefke, dankjewel voor je 8 maanden resub, jongen. Jij ja, ook weer goed om jou te zien in de chat. Zullen we even beginnen naar... Zeg het maar. Ja, ik denk dat ik Dusty even begin. Dat is denk ik de handigst. Ja? Ja. Even rustig beginnen, hè. Dankjewel voor je 8 maanden resub, Stefke. Just Marshall NL is gerezen voor 5 maanden achter elkaar. Dus dankjewel, Just Marshall, ook weer voor je resub, jongen. En Mauro YouTube 2004 is gerezen. Of nee, die heb 1 euro geleerd. Zegt: yo, eindelijk ben je weer live, ouwe. Ben hyped. Awesome om te horen. Zit er bij mijn oma en opa. Groet zei oma en opa. Maar ga zo denken van naar huis en dan ben ik weer op ook vakantie. Dus nog meer hyped. En thanks dat ik nog mod ben, ondanks dat ik een beetje inactief was. Geen probleem, want ik was ook een beetje inactief, ouwe. Dus geen enkel probleem. Voor de mensen die het niet weten, het is Teams of 20. Wat natuurlijk inhoudt dat er 5 teams van 20 man zijn. Ik land even bij de dingen. Ik land bovenop. En we moeten het simpelweg zien te overleven. That's it gewoon. Dus ik hoop natuurlijk dat het gaat lukken. We alles zo meenemen. Ik ook. En we doen sowieso onze best. Dus ik ben benieuwd. Even inkomen eerst. Ja, nee, dat sowieso. Ja, inkomen dat hoort er wel bij. Maar dat hoort er altijd bij eerst. Ja, ik moet echt haast maken met mijn tiers. Of ik haal het niet meer.
Maar hoe lang duurt het seizoen nog eigenlijk? Iets minder dan 20 dagen. Nee, echt? Ja, echt. Oh my god, ik ben ook nog lang niet de hoogste tier. Ik ben nog maar tier 1. Dan lopen sowieso enemies man voor me. Dus pas op. Ja, sowieso, maar Python nog. Ja, ik heb... Oh, moet je wapen hebben? Ja, ik heb alleen de Python. Hier. Pak die opbouwen. En dan moeten we erin, voordat zij wapens hebben. Ik heb er één gezien, ik weet niet of er meer zitten. Oh, we zijn nog helemaal niet ingespeeld, hè, Ryan? Hey, we hebben ook geen wapens. Er is hier iemand geweest, maar de vraag is... Oh, hier. Pieuw! Moet je vooral stilgestaan houden. Ik kral hem meteen even af in de hoop dat hij een wapen heeft. Oh, hier een AR. Voor jou nog een pistooltje erbij? Ik hoor hem dan. Hoor je nog iemand? Nee. Nee. Ik denk dat ik heel hoor. Oh, ja, dat kan, want ik ben aan het rondspringen. Ik weet ook niet of er meer vijanden hier zitten, hoor, maar... dat zien we vanzelf wel. Ja. Oh, hier is ook iemand binnen geweest, misschien was het die gast wel. Ik denk dat hij alleen was. Helemaal mooi. Ik word helemaal wakker. Nee, ik schoot niet. Oh, nee, dat is op west. Ik pak eerst even kistje erbij, maar wacht heel even, Ryan. Oh, hier, medic box. Helemaal mooi. Ik word helemaal ergens vandaan worden... boven, op 165 zuid. Oh ja, ik zie hem. Maar ik heb hier last als wel. Nog één kogel is die. Hij is one shot, man. Ik ga er gewoon op af. Is dat je? Ben je dan met je shard? Ik heb een... Nee, dat ben ik niet. Oh, kut. Ik kill eerst deze, Ryan. Succes daar. Good luck, my friend. Hij schiet nu op mij. Dus dat is geen probleem. Oh, bij mij. Ik heb er eentje knocked. Kut. Ik kan hem niet raken, man. Gas! Nee! Wacht, ik kom naar je toe. Ik zie hem zitten. Ik heb iemand knocked, maar die laat ik even liggen dan. Achter me, ik ga dood. Nee. Ja, ik ga dood. Blijf, Ryan. Waar is die? Oh, daar. Hier, bij me. Ik heb er één. Ik heb er ook één. Oh, kan op, nog één. Mag ik krallen even af? Ik moet hem even... Ik knal even dat vrouwtje af. Oh, iemand is een 3-5. Oh nee. Nee, dat ben ik. Rustig, jongen. Oh, kut. Take a sissy, bro. Rustig, hè. Heb je een bandage? Nee, ik heb een medkit. Launchpad. Noordoost. Oh, voor je, vanaf. Hij raakt. Ik heb hem. Komt er nog een via 30? Bij de boom gehakt daar, buiten. Wacht, ik kill eerst even deze, hoor. Ik had er sowieso nog eentje boven nog. Oh, ik word geschoten. Bij mij, Ryan. Oh, daar. Ik zie hem. Oh, ja. Oh, ze staan daar maar drie. Oh, staan er maar drie. Komen ze allemaal? Ja, allemaal nu. Oh, ja, ik zie het. Uh-oh. Ik heb alleen deze shot kunnen, hè. Dat is zo kut. 8 damage, serieus game. Hoe bedoel je? Ik raak iedereen en niemand gaat dood, jongen. Ja, ik kon dat niet overleven, man. Waar komt een hele team in één keer vandaan, gek? Ja, oh! Er kwamen gewoon 6 gasties aan, jongen. Maar één kapotje, hè? Maar één is op zich wel te doen, ja, dus dat is wel fijn. Maar valt het ook mee. Al mijn pistool komt. En die teammate staat nog steeds rustig stil in Tomato, hè? Maat. Ik vind het. Zo ga je potje niet winnen, hè, jongen? Helemaal. Nou, geen probleem. Het was te proberen voor het inkoppotje. Je kan dan gewoon niks doen, man, als er 5 man op je afkomt in deze game. Ja. Je kan wel iets doen, maar dan moet je gewoon of 2 shotguns hebben. Shotgun. Of je moet een scar hebben, of wat dan ook. Of je moet bouwmaterialen hebben, dat hadden we ook niet. We zijn net pas geland, joh. Dat hele team kwam waarschijnlijk uit retail. Die hoorden ons schieten, die zijn meteen naar ons toegelopen. Maar in principe deden we het wel nog goed. Ja, ik vond dat we het nog goed hebben gedaan, ja, joh. Ik had ze allemaal geraakt, hè, bijna. Dus... Ja. En één guy was bijna knocked. Ik had misschien niet achter hem aan moeten gaan, maar ja, is niet erg. Ja, ik dacht dat die gast aan het pushen was achter de boom, maar dat was nog een ander die aan het pushen was. Ja, dat stonden, dus wij waren er als team, dat was er een ander team, en dat team dat mij killde, die kwam weer uit retail, dus er waren 3 verschillende teams bij ons. Maar is niet erg, joh. Even kijken hoor, Real Ferix, dankjewel voor je abonnement, jongen. Geniet natuurlijk van je emoticons en alles wat erbij komt. Thanks sowieso voor het abonneren. Killing 10 is geriezen voor 37 maanden achter elkaar, dus dankjewel Killing weer voor je riezen. Stijn03 is geriezen voor 22 maanden achter elkaar. En hij zegt, doe een shout-out naar Kobe, please. Hey, shout-out naar jou, Kobe. En dankjewel natuurlijk voor je resub, Stijn.
Darkneel Jens, je hebt nog iets voor 15 maanden achter elkaar gesteld. Hey Jan, blij dat je weer streamt. We zijn weer terug, Jens. Dus dankjewel weer voor het abonneren, jongen. En fijn dat je er weer bij bent. Yara Lover 13 heeft nog 3 euro genereerd. Zegt, Jojan, ik ben er al bij sinds Black Ops 2. En ben echt fan van je. Kijk je volume 1. Want Verstappen was weer lekker bezig. Hoor. Ik zag het wel op Twitter staan. Ik heb het alleen niet gezien. Misschien ken je me van Twitter. Daarop heet ik Butsbeer. Butsbeer is een leuke naam, jongen. Deelt het als Salty? Ik ga Salty. Even een beetje chill, zeg maar. Of nee, ik ga die hoge berg pakken, man. Als niemand daar naartoe gaat. Het is dus recht naar beneden. Nee, die hoge berg onder Salty, zeg maar. Oh ja. Ja? Maar waar het huis op staat. Hey, dankjewel voor je 3 donatie, Yara Lover. Super dope dat je erbij bent, man. Dankjewel voor je support. Reza, die heeft nog 15 euro genereerd. Zegt, Jan, je bent de baas. Hey, Reza, jij ook, jongen. Dankjewel voor je 15 euro donatie, man. Super dope van je. Ja, teammates landen hier ook. Yep. Is mogelijk, gek. Ik heb sowieso een shotgun. Salty ik heb een MP5. Hoor. Ja, maar Salty is een challenge voor, hè? Ja. Sowieso en niet ik had een paar potjes gedaan de eerste dag van die challenge. Ja. Meteen de eerste zone was nog niet vertrokken en er leefden nog maar 25 mensen. Ja joh, maar die challenges die wordt er dan zo druk mee joh, dat is niet nog gezond. Ja. Ik drop een pistooltje. Dat is slim, voor de kleinere dorpjes. Nee, klopt nog op zeker. Hey Reza, dankjewel voor je 15 euro donatie man, super dope van je. Om te zien dat je er ook bij bent. Dankjewel, Reza. Sebas030 die heeft ook nog geabonneerd. Dus dankjewel voor je abonnement, jongen. Kamal Pols nog eens voor 4 maanden achter elkaar. Dus jij ook weer bedankt voor je abonnement. Evert Veldeman heeft nog 50 bits gedoneerd. En hij zegt shout-out naar Raf van Kamp. Hey, Raf van Kamp. Shout-out naar jou, jongen. Dankjewel voor je 50 bits donatie. Evert. Nick de Man is nog eens voor 7 maanden achter elkaar. Hij zegt, hey, doe een shout-out naar Yannick. Dus Yannick sowieso een shout-out naar jou, jongen. Ik pak nog even het huisje links, Ryan. Kijk of daar nog wat ligt. Dankjewel Nick de Man voor je 7 maanden resub. En Simpy, die heeft ook nog 50 bits gedoneerd. Dus dankjewel jij ook nog voor je 50 bits donatie, jongen. Dankjewel. We zijn de beste in vlogen. Ja, ze vliegen altijd hetzelfde, hè. De Salty zitten sowieso vijanden. De bus in deze game vliegen altijd hetzelfde. Nee, want onze bus was volgens mij fatal. Oké, dan. Dan zou ik het ook niet meer zeker weten als ik eerlijk ben. Dus. Teammates komen ook alweer naar me toe. Ik loop naar Salty toe, man. Oh nee, helemaal wak. Echt? Oké, ik kom er nu aan. Ja. Ik probeer te helpen. Ik heb 2 shotties aan. Er loopt 1 noob teammate bij me met een MP5 in zijn hand. Dus we komen recht in Salty al. Tinus Gaming, dankjewel ook nog voor je abonnement, jongen. Super dat jij er ook bij bent. Geniet natuurlijk ook van je motorkosten, alles wat erbij komt. En thanks voor je support, Tinus Gaming. Gaan we killen? Ik denk dat hij niks heeft. Weet je waar die loopt, of niet? Ja, en dat gat daar. Met die stenen. Oh, met die stenen. Ja, ik snap hem. Hij rent er nu uit, Zuidoost. Zuidoost. Ik ren er echt vlak achteraan. Ja, ik snij hem af dan. Gaat hij naar Vetel toe of gaat hij naar... Vetel, oh fuck. Oh kijk, er zit er al één dichtbij je. Die bij je heb ik sowieso 20 gehit, niet meer. Hij piekt je. Hadden we maar een snipertje, dan was hij nu al dood. Maar dat hebben wij niet. Ik schiet hem naar beneden. Nee, hij valt niet naar beneden, sorry. Jawel. Ik vind hij is gevallen. Ik heb hem nog. Helemaal wakker. Is hij dood? Oh, what the fuck? Oh, mijn teammate zit op mij te schieten. Bro, ah, hij gaat mijn kill pakken. Jongen, ik... Doet hij helemaal moeite om die kill te pakken. Ik wil de loot. Oh, ik heb het al. Ja, maar niet. Was dit die gast die je zag? Ja, dat was die gast. Maar ik weet niet of er nog mensen zitten. Ik denk het niet eigenlijk, als ik eerlijk ben. Anders zouden ze nu wel al hier op af zijn gegaan. Oh, jawel, daar loopt er eentje helemaal achterin. Ja, zeker. Niet geraakt? Ik ga er gewoon op af. Hij is nu in paniek. Hé, ik word beschoten, ik ben in paniek! Waar komt je nou vandaan, jongen? Waar komt je nou? Ja, is toch mooi, jongen. Vind ik wel mooi. Vind ik altijd gelachen. Steek me in je achterzak. Ik doe mijn shotgun altijd in mijn achterzak. Dan haal ik hem weer uit. Ik denk dat hij naar villa is gegaan. Ik kan best het dakje op, denk ik. Oh! Oh, pas op. Lekker. Oh, ik raak met mijn volle headshots, jongen. Oh, grote shield. Wil jij die grote shield? Oh, sorry, maar is Kai? Oh. Nee, ik vind het best, John. Neem jij maar. Ah, ik heb er ook nog banners voor. Heb je banners nodig? Ja, hier. Pak het voordat die teammate pakt. Ik heb raak. Je moet altijd oppassen dat je teammates altijd alles van je willen. Ja, je moet echt snel zijn. Er liggen hier ook nog appeltjes, bro. Die je kan... Oh. Je gaat bijna dood, hè? Doe je sniper, of niet? Oh, ik weet het niet. Ik ben bang. Hij zit hier ergens, maar ik zie hem niet. Hij schoot hier vandaan. Hier liggen nog appeltjes, bro, waar ik nu sta. Appeltjes! Ik zie hem, Zuidoost. Hij is knocked. Je schiet op een andere. Nee, wat? Echt?
Of schiet jij dan? Oh, blauwe shotgun! Op oost, oost. Wacht, ik ga even de loot claimen. Hop, die wil ik. En dan wil ik de blauwe shotgun, de rest mag jij teammate. Teammate heeft de scar afgepakt, maar dat is niet erg. Oh, zit er nou niet meer over, of wat? Ja, pas op, ze komen waarschijnlijk van Lucky Landing af. Dus pas op. Ik kom nu met je mee, ja? Yo. Zit ze in dat bos? Ja, is het daar ergens? Achter het bos. Alright, ik loop er nu in. Ik denk dat het een loop is. Ik ga het niet te hard zeggen. Nee, je weet maar nooit. Hij heeft sowieso de kist hier gepakt. Oh, liggen minis, die neem ik al van mee. Dan door. Pas op dat hij in een bosje zit hoor nu. Hier vandaan, hier schoot hij. Hier. Oh, hij is helemaal doorgerend daar. Echt? Zie hem rennen noordoost bij dat bergje. Oh, daar helemaal. Oh, hij ging net het hoekje om, het is een zombie. Gaat hij rennen? Ja, ja, we moeten rennen voor de cirkel ook. Oh, wacht, we moeten gaan, maar we rijden. Oh, nee. We zitten helemaal niet op te letten, jongen. Oh my god, die cirkel is hier gewoon. We zaten net 7, hier ligt een appeltje links van mij, man. Oh, het zijn er twee die aan het rennen zijn. Let maar eerst door, ren maar eerst door. Ja, ik ren eerst door, wat die, want die cirkel, ja, we komen er alsnog in, maar ja. Het is even niet anders, hij doet nu... maar één damage. Ja, maar we moeten zo meteen wel in één keer doorrennen, dus die twee killen en dan weer doorrennen. Waarom teams of 20? Dat heb ik even zin in, ja, het is zo makkelijk. Ik vind het wel een leuke game mode namelijk ook, als ik eerlijk ben. Oh, lekker druk op een moment. Ja, daarom. Je kan er heel veel kills pakken, maar je hebt altijd een beetje geluk nodig. Maar ja, dat heb je altijd. Ga even hier nodig. Ja, heel jij maar. Ik kijk even waar ze zijn. Oh, Sky. Oh, Jan. Rechts van ons. Oh, links bedoel ik. Links? Bij het huisje. Bij het huisje. Oh ja. Dood. Ik wil de loot. Oh my god, maat! Er staan zoveel mensen op die skybase! Niet. Ik zweer het je! Er staan 5 man of zo op die skybase! Ik laat hem nu instorten, want ze vliegen allemaal weg! Holy knetter! Zie ze allemaal vliegen! Oh, ik had hem eigenlijk moeten laten staan! Als je me eerst deze gast laat killen, dan wel. Oh, dat ik was scheef. Ik heb een bandage, hoor. Ja, we moeten doorrennen, man. We moeten sowieso doorrennen. Ik heb 40 kogels. What the fuck? Oh, hij zat gewoon achter die autodekking te zoeken, lol. Er rent er hier sowieso eentje voor me door, maar waar moeten we naartoe? Oh, hij valt mee. Oh, die is die. Wat een irritant mannetje dit. Oh, mijn aim. Oh. Nee, niet doen, Ryan! Nou, pas ja, op, hè. Ik help even. Ja, dat mag eigenlijk wel, dat vind ik niet. Oh, wacht, er staat er nog één. Wacht, niet schieten. Als hij ons niet door heeft. Ik heb 7 kogels. Wacht, niet schieten. Oh, ik heb hem gehit, sniper. Ik heb hem. Ja, dank je. Headshot. Ik knal deze gast hier af, ja. Oh, nog één, die Zoe. Oh, ik had geen ammo meer. Ja, ik heb wel ammo voor je, maar... Ja, lekker. Het pistool. Die teammate knalt zich echt af, hè. Hey, challenge complete. Oh, lekker, jongen. Ik neem die... neem jij die banners mee? Oh, dat is op de teammate. Oh, mag ik die shotgun? Oh, had je geen? Ja, jawel, maar ik heb liever dit mee. Oh. Vandaar. We moeten doorrennen, man. Wat wil ik wegdoen? Deze. Ik neem die gasgranaat mee. We must run, my friend! Heb je er veel? Ja, ik heb 157 hier. 63 gedropt. Neem even zo'n shard. Ja, iedereen moet doorrennen. Wij nu ook, hoor. Je moet doorrennen, man. Ja, je moet zo'n dingen nemen. Ja. Oei. Hier hebben ze net ook gevochten. Oh, teammate is links dood gegaan. Dus alright. Ja, eerst een cirkel in, man. Cirkel is even belangrijker. Ik hoop dat er geen bende zit hier. Eigenlijk. Oh, staat hier iemand voor me, lol. Hallo, my little friend! Boom! Oh, die is mis. Ik weet niet wat je aan het doen was, bro, maar... Metaal hakken hier, dat heeft niet heel veel nut. Sniper voor je. Ben je nou beschoten? Ja, van boven. Wacht, dan ga ik heel snel naar boven nu eerst. Oh, kut, mijn shard is net uitgewerkt. Niet om me schieten, bro. Dat vind ik niet leuk voor je. Ik heb hij is dokt. Open er nog? Ja, veel meer. Veel. Gaat hij net stilstaan, man! Aan de andere kant links lopen ook mensen. Wacht even, ik heb die vent hier nog knocked, maar ik ben hem kwijt. Oh, hier ligt hij. Zo. Recht voor ons zitten een paar mensen, man. Zie je het links? Heb je eentje ook, van geraakt? Ja. Heb je een loungepad of zo? Nee. Oh, poep. Daar. Heb hem knocked? Liepen er twee, oh, Rijn, pas op, zit er nog één bij. Team met knalt hem af voor ons. Oh, ja, nog veel meer. Wat de bear.
Ik heb er nog één. Maar achter ons hoor ik ook nog schoten. Pas op, we worden kaart, ik word kaart beschoten nou, hè. Ah. Shit, ik kreeg recoil van dat ding, lol. Kijk, hier moet je hebben. Ik heb er één. Ja, lekker. Ik ren door, want hier iemand wordt nu geheeld, man. Hoe is het mogelijk, gek? Ik ga heel even achter deze boom staan, dan ga ik hem. Ik probeer hem af te knallen. Ah, kut, ik kan hem niet. Gaat iemand de berg op? Wat? Waar zit hij? Vraag me niet hoe ik die niet had, maar dat was... Pas op voor die hoge toren, want er zit nog iemand in namelijk. Piek. Op de berg, op de berg loopt iemand. Heb je die beneden daar al? Nee. Op de berg lopen er heel veel. Ik heb boommateriaal nodig. Ik heb er één nog. Ik ga de berg op nu. Oh, die gaat niet goed. Ik heb er nog één nog. Ja, GG. Was dat die gast die ik had geraakt of niet? Ja, maar ze had reviven. Waar? Drie nog naast elkaar, ik schiet ze allemaal af. Waar? Op de berg, op de berg. Oh, kut. Nog één dood. Ik ga dood, Ryan. Waar ben je? Ik ga die niet overleven. Ja, poep, man. Hij gaat me afknallen. Ah, oh, hij schiet alles mis! Oh my god, hij schiet alles mis! Ryan, help me snel! Er zit iemand aan me! Waar ben je? Oh, ik heb te Ryan reviven gewoon! Reviven, laat hem zitten, reviven! Doe het! Je moet me reviven. Wat? Staan er drie? Oh, hij schiet op je nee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 
jongen. Ja, ik kon niks daar, man. Ik kan niet zitten, maar schat. Al die vijanden waren die berg op geracht in één keer. Staan ze allemaal, kijk maar. Wat een wow. Hey, ik spreek voor die vent. Wow. Ik dacht, ga gewoon die vijf poppen, jongen. Kijk of het goed gaat. En hij liep eerst nog langs je, hè, die gast. Oh. Ja, dit is jammer, man. We hadden eerder die high ground moeten pakken. Ja, ik moest je ook komen helpen, maar... Maar ons hele team, die was ook... We lagen daar 3 knocked. Ik wist niet dat je... Maar ons hele team is ook down, hè. Kijk maar, er leven nog maar 3... Ja, jij bent ook al dood. Nog maar 2 van ons hele team. Shoot me down. Ze zien je niet eens. Oh, jawel. Dan laat rijden, hoor. Ze zijn zo scheef, jongen. Oh, we kwamen gewoon tegen 10 man of zo hier. Ik had er nog 7. Ik veef. Ik kilde iedereen. Daar. Ja, ik was scheef met mijn AR. Ik raakte in paniek, want ik rende die berg op. En in één keer stond er echt, weet ik veel, 4 man of zo voor me op die berg. Dus ik raakte een beetje in paniek en iemand had hitte een volle headshot op mijn hoofd. Ja, maar ik had er daar 3 knocked, dus ik dacht, ik schiet zelf voor ze. Voor ja, dat is niet erg. Tweede potje, hè, dan mag het nog. Ik moet gaan slapen. Als je moet gaan slapen, dan moet je gaan slapen. Je kan altijd de stream terugkijken, man. Sowieso thanks allemaal voor het intunen, jongens. Ik ben een tijdje niet meer live geweest, natuurlijk. Maar gelukkig zijn we weer terug. En ik wil ook wat vaker gaan streamen. Dus hou sowieso mijn kanalen allemaal in de gaten, jongens. Dat vind ik wel leuk, namelijk. Niks mis mee. Nou joh, was een mooi potje. Ik vind deze game wel heel erg leuk. Wat ik gisteren had, ik was toen hier aan het opnemen... Maar gisteren kwam ik dus wel tegen 5 man te staan en kon ik ze alle 5 killen. Maar het is gewoon net geluk hebben dat de mensen die je tegenover je hebt staan niet al te goed zijn. Want als ze allemaal goed zijn, dan verliezen ze sowieso. En dat ze gewoon net niet die lucky headshot raken. Want nu raakt iemand, wat ik dacht in ieder geval, een headshot shotgun op me. En dan ben je gewoon al je HP bijna kwijt. En dan gaat het dus fout. Je hebt acties die niet in een duo of in een squad kan... Nee, precies. Daar vind ik het leuk. Ik vind het echt een leuke game mode. Eindelijk weer een stream, yo, Maarten DSS05, yo. Ja, je moet level 80 halen voor de maximale upgrade voor Omega. Ik speel niet zoveel, jongens. Ik ook niet. Ik speel niet zoveel. Ik moet eigenlijk meer spelen. Ik weet sowieso dat ik beter in de game kan worden als ik meer ga spelen. Maar, ja, ik speel niet zoveel. Ik speel max 1-2 uurtjes gemiddeld per dag, max. Terwijl andere mensen echt gewoon 4, 5 en de streamers op Twitch zelfs gewoon 12 uur per dag de game spelen. En Ninja heeft echt al in totaal iets van 80 of 90 dagen playingtijd in potjes. Nou, dat is echt absurd gewoon. De playingtijd als een bejaarde man of vrouw. Ik heb op Call of Duty toen ik dan nog grindde, had ik 20 dagen playingtijd in een jaar tijd. En heb ik elke dag 4 uur gespeeld ongeveer. Moet je nagaan dat je nu in een game die ongeveer 8 maanden uit is, gewoon al 80 à 90 dagen in game hebt gezeten. Dat is echt, dat is absurd, jongen.
Dat ga ik nooit halen gewoon. En iedereen denkt ook dat ik rete veel speel altijd, maar het is, ja, dat is eigenlijk niet zo. Nee. En ik heb ook nog geen enkele challenge voltooid. Misschien moet ik dat ook een keertje gaan doen. Oh, ik ben ermee begonnen. Ik heb de eerste 3 weken helemaal vol, helemaal complete. Ja, ja, ik dus helemaal nog niks, ouwe. Gewoon echt niks, gewoon. Niet eens 1 week heb ik complete. Ik ga even snel looten, man, want er is hier nog niemand geweest nu. Ik heb sowieso een pump, I like it. Ik moet nog even een AR hebben of schild of zo extra. Oh, een AR, like it, I like it. I like it. Oh, wel mensen. Wel mensen? Ja. Waar? Nee, weer hoog geweest. Ach, onder mij. Goed. Oh kut, ik kan niet meer springen. De shark is op. Jan, ik kom. Deze vet, die wil niet dood houden. Oh, wacht, wie killt hem nou? Oh, jij, joh. Sorry. Stilt zo mijn kill, ja! Ja, ik had een headshot. Ja, dat had ik door, ja, want anders was hij niet in één keer dood daar. Ik had wel een shield hit, man. Ja, ik heb alleen maar zijn schild geraakt, gewoon op een of andere manier. Maar dan raak je even in de paniek, omdat er in één keer eentje naast je staat. We moeten hier niet te lang blijven hangen voor die mensen die uit retail gaan komen, man. Het kut plek, gewoon. Dit? Ja. Oh, ik vind het wel een leuke plek. Eigenlijk niet. Ik ben blij dat ze die boompjes hebben toegevoegd, want daardoor... Maar ze moeten even verder werken. Kan je hier tenminste hout krijgen. Ja, volgende seizoen gaan ze waarschijnlijk dichten en alles. Ik pak die kist nog even in die vrachtwagen bij jou. Of jij pakt hem, ik pak hem wel. Nee, maar ik neem deze. Ik moet even kijken of er nog schild of zo in zit, man. En jij ook. Oh, ik heb een slurp. Hey, daarom neem ik deze. Wat heb jij? Scar. Oh, echt Scar? Nice. Ja. Oké, meteen naar Salty. We zijn wel echt de enige hier, man. Ons hele team is nergens te kennen. Heb je zo'n ding genomen? Nee. Oh, ik dacht dat ik iets hoorde. Nee, nou, ik maar... hoor niks. Ik vind het helemaal mooi. Ik hoor het helemaal. Thanks jongens allemaal voor alle donaties, alle subs, alles wat er maar bij komt. Ik lees na dit potje even op, ja? Want ik ben al de klus kwijt waar ik was namelijk. Want jullie hebben zoveel gedoneerd dat het gewoon niet meer op één pagina past. Dus dank jullie wel, hè, jongens. Oké, pas op hier, man. Zijn mensen geweest, sowieso? Is shotgun? Ik heb er 2, ja. Ik heb geen. Serieus? Ja. Ryan toch? Wat zou ik hier kan vinden? Ik had er zelfs 3, hè. Ik heb er 1 laten liggen. Pas op, man, want ze zijn niet allemaal geweest, maar... Oh ja, zag ik nou iemand? Ik dacht dat ik iemand zag. Ik moet sowieso van hout hakken, want ik heb niks. Hier binnen! Oh wat, ik hoor je zo gast naar binnen. Hier Ryan. Hij loopt boven. Ik heb er 1 knocked. Pas op, zit er een meer. Oh, ik zit hem. Hij zit boven nu. Ik heb er nog 1 knocked. Ik knal hem meteen af. Oh, ik knal hem niet meteen af. Oh, jij die granaten? Ja, ja, dat ben ik. Ze zaten in de kelder, joh. Hier is shotgun, man, voor je. Ja, even alles rebuilden hier. Heb jij die andere gast geloot? Oh, hier. Ja, hier. Oh, sorry, dat was ik, sorry. Oh my god. Verkeerde knop bouwen. Oh, blow is shotgun. Ja. Lag er nog een betere AR? Nee, hè? Nee. Okay. Die gasgranaatjes zijn chill, hoor. Die gasgranaatjes zijn super chill. Ik heb hem vol, jongen. Weet je wat ik 1 keer heb gehad? Ik gooide een gasgranaatje op een vijand. En toen liep ik er zelf in en toen ging ik mijn eigen gasgranaat dood. Dat is zo noob, jongen. Oh. Dat zijn wel leuk, die gasten. Ik vind het een leuke toevoeging. Zijn niet te sterk, vind ik. En ook niet te slap. Nee, was wel irritant. Ja, dat wel, ja. Even kijken, waar is de cirkel? Nou, we kunnen hier heel veel blijven hangen. Ja, je kreeg dat op je bakken. Ja, maar ja, je kan er wel... voor weglopen. Zag je mensen? Oh, is te horen. Oké, dan gaan we die kant op. No skin is no win. Nee joh. Ik heb wel gehoord dat zelfs mensen worden gepest op school als ze geen skin kopen. Maar je moet nagaan jongens, die skins... Eh? Ja, maar die skins zijn rete duur, ouwe. Dus als je daar iemand mee gaat pesten, dan ben je echt een... Echt een... Ja, ik ga het niet zeggen, maar je snapt wat ik bedoel. Ik haal skins omdat ik het leuk vind om aan jullie de skins te laten zien. Wacht, ik schiet een noobsoep in. Die skin. Maar als ik dat niet zou kunnen, dan zou ik ook niet al die skins kopen, als ik eerlijk ben, want ze zijn echt heel duur. Ik koop gewoon de skins van mijn mensen, dan bang ze voor mee. Hij zit daar binnen, man. Ik was op, zit er, oh echt? Ik heb hem. Zit er heel veel tegenover ons, man. Oh joh, ze knallen ook alles kapot, joh.
Gewoon even mijn noobs op die doden, ja? Ik ga dat niet. Oh, boom kapot, zeden, zeden. Oké, dan ga ik snel die kant op. Pas op voor die mensen in onze rug, maar dat zijn er te veel, man. Die boom kapot gaan we nog heen. Oh, yo. Ik heb er één nog. Ja, ik nog, maar ik ben wiek. Ik heb hem. Ik heb HP nodig, man. Oh, ben je dat? Nee. Ik heb HP nodig, Ryan. Oh, hier, ben je mee? Ik heb... Oh, ze ligt in mijn medicbox. Zit ze close al? Ik heb ze. Pas op, komen die ook granaatjes achter je aan? Precies, pas op. Ik ben heel veel medicbox aan het poppen. Ja, ik ook. Iemand ben je mee? Ja, ga jij eerst healen. Eerst healen. Doe maar rustig aan. Zet haar, ik zie ze zetten. Ik ga mijn noobs op inruilen voor de sniper. Ik vind het even wat fijner nu. Oh, twee man naast me. Ik vind het helemaal. Ik word helemaal wakker. Ik heb ze. Yes. Iemand zet haar. Ah, kut. Ik hoop dus dat ze schild hadden. Dat hebben ze niet. Met Ren en Jan dan. Hoe ver? Tot en Dusty weer. Oh, valt mee, valt mee. Ik heb sowieso een sniper. Kan jij een noobshoot meenemen als je plek hebt, of niet? Ze pushen ons, ja, ze pushen ons. Ja, ja. Schiet hem naar beneden, dan is hij nog. Schiet hem naar beneden. Ja, hij valt, dan is hij dood. Ik heb je boven. Ja, hij is dood. Meer. Dat is kut voor me. Er zitten heel veel mensen naast hem, man. Heel veel. Oh, hier, veel shields, veel shields. Oh, kut. Ben je ook? Ja, twee man. Ik heb schild nodig, man. Oh, zuidwest, zuidwest. Leg daar een volle shield ergens beneden. Ik heb er één knocked. Oh my god, ik ben keihard geraakt. Ik heb hulp nodig. Rij. Iemand raakt een headshot op me, jongen. Ik heb er ook nog één. Ik ga dood. Ik kan je niet helpen. Ik knap me af. Hij kan je niet helpen. Sorry. Nee, ik ben naar beneden. Ik ben beneden gesprongen. Oh, ik knap me nu af. Hij is beneden, Jan. Helemaal beneden. Ja, die cirkel komt er. Ik kan je niet helpen, man. Ik heb twee medkits. Waarom bouwde die niet? Hij moet healen. Je moet healen. I know. Ik kan je niet reviven, man. Ik kan niet eens mezelf healen nu. Ik heb twee medkits. Ja, oké, dan moeten we dat doen. Ik moet je dan healen. 14. Holy knetter. Ja, ik... 11, 10, 9, 7. Oh my god, die vent gaat voor me liggen. 3, die vent ging voor me liggen, ouwe. Hij gaat zo... Wat? Ik was je aan het healen! Wat? Ik was je aan het healen, bro. Hoe kan dat? I don't know. Huh? Neem mijn medkits maar mee. Ja, die neem ik mee, die neem ik mee. En ik neem die minis mee. Hij gaat zo meteen met 2 tellen, dat ding, dus dat is irritant. Hey, wacht, ik neem die minis gewoon in. Hier is er nog één dood gegaan. Nee, helemaal niks. Ik word helemaal wak. Holy knetter, maar ik was je aan het healen toch, of niet? Ja. What the heck? Hij lag in een storm. Je hebt storm damage, dat is... Oh, oh ja! Dan ga je natuurlijk gewoon nog dood door die storm damage. Hey? Ja? Dus ook al heal ik je, dan gaan natuurlijk die storm damage gewoon door. Oh. Oh, dat was ik ook even vergeten. Dat was niet slim, ouwe. Nou ja, is niet erg. De tactic hier, hé. Zag je hem? Ze zit ernaast me, I know. Hij heals me. Hij zit daar, kijk, zie je hem? Ja. Hij zit daar op dat torentje, man, die gast. Maar ik moet ook doorrennen, gewoon. Ik moet doorrennen, man. Ik laat hem gewoon liggen, die gast. Zitten hier ook nog allemaal mensen voor mijn naam. Kijk maar. Oké, dat was niet handig. Ik dacht dat hij raak zou gaan. Oh, heb je mijn scar niet mee? Oh nee. Half. Ik
Beter heeft één van jullie een launchpad, ouwe. Kom op. Dan wat zag je hem 360 doen, ouwe? Ja. Ja, bloed, jongen. Ja, maar ja, ik heb er niks aan. Als er geen launchpad ligt, man. Ver moet je. Ver. Wow. Ik ga gewoon rennen, ik ga het anders niet overleven. Oh, kom op. De storm vertrekt over 10 seconden. Ja, daarom. Dus ik moet nu gaan rennen. Ik kan ook even niet doorlooten. Ik heb geen launchpad gezien. Ik heb ook misschien wat dingen laten liggen, maar... Heb je nog een jumppad? Oh, er zitten nog mensen achter me ook, jongen. Ik heb nog één jumppad. That's it, ouwe. Dus ik ga hem wel gebruiken. Maar als ik naar beneden word geschoten, heb ik wel een probleem. Ik zet hem gewoon neer. Oh nee, niet in de boom! Oh! Oh, als je in de boom komt, ben je ook dood, hè? Er lopen mensen voor me en er lopen nog mensen achter me. Maar kijk naar die cirkel, jongen. Ik heb 10 kills. Ik moet blijven rennen. Je haalt het wel, hoor. Oh, die mensen achter me gaan sowieso... Als ik die kill krijg, ga ik echt lachen, ouwe. Oké, jammer. Hij was al weggelopen. 2,5 minuut. Ik weet niet of ik dit ga halen. Ik heb nog wel één campfire, though. Hij haalt het wel. Storm, hij had redelijk sloom. Ja? Oh, is ja, nu nog maar Dusty langs? Nee, precies. Hij gaat redelijk traag, inderdaad. Oh, kijk. Ja, maar die zijn al weggevlogen, sowieso. Dus die ga ik ook niet neerhalen. Ik kan beter even niet schieten en zorgen dat ze mijn positie niet doorhebben. Kijk, daar loopt er een. Er wordt hier hard gevochten, houden, zie je het? Daar zit er iemand voor me, zit iemand voor me. Oh ja, er zijn er twee. En die zijn goed. Er zijn drie mensen, denk ik. Je slecht. Of hier moet ik schieten, Ryan? Ik zou voor je zwaar nemen en schieten in de hoek. Nee, want ik moet juist een beetje mijn plek niet. Ze gaan sowieso... Oh my god. Dat heb je door. Nou, dat heb ik door, ja. Ja, die van... Die... Maar bij wie hoort hij dan? Oh, hij zit nog binnen. Huh? Is slecht. Komt er nog een? Man, zo slecht. Ja, fuck, die mensen zitten me zo... Oké, ik kan hier niet bouwen. Oh, yo. Niet erin komen, vriend. Oh, jullie. Fuck, verkeerde knop. Ik ga dit niet overleven, man. Die storm doet te veel pijn. Maar nu hebben we geen medkit. Nee. Er ligt ook geen loot beneden, hè? Ja, als het kampvuurtje uit is, ga ik proberen de loot te pakken, ja? Als het dood valt. Ja, ik kon ook niet anders. Ik had echt gewoon 5 seconden om te pakken. En ik weet niet eens hoeveel medic lag. Ah, maar die gasties die... Ook was ik de laatste van ons team, joh. Hoezo zitten we altijd in het poepteam in deze game mode? Oh, waar nog die teammates? Ja, al die teammates die zijn in één keer doodgegaan. En maar ik kon ook niet ergens anders naartoe, jongen. En ik wist niet eens hoeveel medic lag, hè. Ik kon wel gaan rennen, maar dan overleefde ik het niet. Ik dacht, nou, ik doe het gewoon, joh. Ik vind het wel best. Maar het was te hoog. Oh, super mooi, jongen. Ik had wel 11 kills, jongens. Dus ik vind het nog wel. Ik vind wel dat we het goed hebben gedaan. Alleen jij ziet het. Ze kwamen nu in mijn rug, ze stonden voor ons en er stonden nog mensen onder me, joh. Dat is ja, onmogelijk dan. Ik had er 3 gekilled, maar dan kwam er nog een 4 gedaan. Maar ja, dan moet je reloaden. Nee, precies. Nee, maar ze stonden ook weer. In 1 keer kwamen ze allemaal uit Salty, hè. Het is echt. Misschien moeten we iets meer bij ons team blijven, man, nu. Ja, we zijn de hele tijd alleen, joh. Ja joh, maar komt wel goed. KevinT036, dankjewel voor je 99 cent donatie. Kiefer C. Nave, dankjewel voor je 99 cent donatie. Thomas NL Gamer, dankjewel voor je 2,29 euro donatie. Hij zegt, Joe, je bent superleuk en blijf zo doorgaan. Dankjewel, Thomas NL Gamer. Even kijken, want ik heb heel veel dingen gemist. Dat is niet normaal. Tinus Gaming, dankjewel nog voor je abonnement. Geniet natuurlijk van je motorkost en alles wat erbij komt. Super dope dat je er sowieso bij bent. Dark Noise, heb je nog 1 euro van de rest? Dat Heian niet luid op zeggen.
Klopt, Ace van Z, wanneer is de oude map teruggekomen? Ik lees het alsnog harder voor. Dus misschien kunnen we wel weer een keertje Ace van Z wel gaan spelen, maar ik zuig er wel echt keihard in, ouwe. Dankjewel, Dark Nuljens, voor je 1-0 donatie. Is dat dan de PlayStation spelen? Nee, nee, dat vind ik niet leuk, joh. Battle Royale games, die moeten gewoon met toetsenbord en muisje, vind ik. Rick, die heeft nog gereached voor 20 maanden achter elkaar. Zegt Joe Jandy, is alweer een hele tijd terug. Ga je precies live wanneer? Wanneer ga je precies live? Ik probeer 2 à 3 keer live te gaan vanaf dit moment. Dus dat komt goed. En straks wil ik een serie kijken die op tv komt. Dus ik kan niet veel volgen, maar toch eventjes met 20 maandjes vieren. En nog 4 maanden en dan ben ik er 2 jaar bij. Hey, dankjewel Rick. Dankjewel voor je 20 maanden resub, man. Super dope van je, jongen. Gewoon Lucas heeft nog 3 uur genezen. Hoi, probeer een keer Fortnite op console en dan opnemen natuurlijk. Ik kan het wel eens proberen. We hebben net al iets gedaan. Ja, maar dat gaat helemaal verkeerd. Dus dat kan ik je wel zeggen. Dankjewel voor je 3 euro donatie, gewoon Lucas. Bram de Jong, die heeft ook nog 3 euro genissen. Joyan, ik ben een hele tijd terug je tegengekomen bij de motorbeurs in Utrecht. Herinner je het nog? En wat vind je van de skin? Klopt, daar ben ik een paar mensen tegengekomen, ja. Dat is echt al 1,5 jaar geleden, denk ik, zoiets. Dankjewel voor je 3 euro donatie, Bram de Jong. Ja, maar ik ben daar zelf nu niet bij. Ik ben er 2 jaar achter elkaar geweest, dit jaar niet. Dankjewel, jongen. Finny 2005, er loopt al een enemy naast me. Echt? Ja, die heeft ook nog 4 euro gedoneerd, dus dankjewel, ik ga snel naar boven. Het zit hier helemaal vol, houden. Mijn enemies? Ja. Ik ben niet bij jou. Waar ben je dan? Boven staan. Ik heb wel een teammate. Ik heb een teammate bij me thuis. Waar is de enemy? Hij loopt binnen, denk ik. Kom je helpen. Ja, wacht, hij loopt hier. Hij is weak. Kom eraan. Oh, enemy bij me. Oh, oh. Gaat lekker, enemy. Goed zo, Henry 187. Je hebt niks, ik weet het. Sorry dat ik je afknal, maar ja. Ik heb je dingen nodig. Loopt er nog een bij me. Mij ook. Zo, mijn game lekt hem. Mooi, joh, joh, joh. Ik moet hem afknallen, want ik heb zijn shotgun nodig. Oh, kut. Oh, ik ben 1 kogel dood. Hey, teammate! Teammate, er staat er een naadje! Teammate! Teammate! Bro, waarom ben je zo slecht? Je hebt een John Wick skin aan! Oké, nou dat was een leuk potje. Ik ga hem lieven. Oh my god. Teammate. Mooi potje. Teammate. Die gast, hij heeft een John Wick skin aan. Nou, dat is een tryhard skin eerste klas. Er staat iemand naast hem om hem te schieten. Hij gaat gewoon rustig. Oh, er ligt een shotgunje. Oh, er ligt wat ammo. Oh, er ligt wat bandage. Ik ga weer eerst alles oppakken. Dan ren ik gewoon weg. Terwijl ik word beschoten. En dan zie ik wel of ik het overleef. Nou, dat ging fantastisch dit. Wat een baas teammate, jongen. Holy knetter. Dat was schitterend. Dankjewel voor je 3 donatie, Bram de Jong. Finny 2005, die heeft nog 4 euro erin. Zegt, hoi Raski, wat is de naam van je toetsenbord? ROG Claymore. En leuk dat je weer streamt. Hey, dankjewel Finny, dankjewel voor je 4 euro donatie, man. Rick, Rick 1998, geeft nog 502 bits erin. Zegt, net mijn Toto verloren van 84 euro. Nu ben ik sad. Ook wou ik graag de nummer 1 spot hebben, want die behoort alleen maar aan mij toe. Je hebt de nummer 1... Nee, je hebt niet de nummer 1 spot. Je had de nummer 1 spot, Rick. Dankjewel voor je 502 bits donatie. Mr. Prince Potato, 95, geeft nog 8 euro genezen. Dat Joe Maat, goed dat je er weer bent. Keep up the good work, PS. De video van je setup was echt dope. Groetjes en het gaat je goed, bro. Hey, Mr. Prince Potato, dankjewel, jongen. Dankjewel voor je support. Setup, die heeft nog 1 euro genezen. Joe Jan, wat zijn je Fortnite settings? Je graphics. Mijn graphics staan hierop. Dit is het. Dus als je hem wil overnemen, dan moet je eventjes een fotootje maken. Ik zal hem zo meteen nog even aanzetten. Dankjewel voor je 1 donatie, set talk. Maxi Voetbal heeft ook nog 1 euro genezen. Yo, je gaat lekker, man. Props naar jou. Hey, dankjewel voor je support, Maxi Voetbal. Super doof van je, jongen. En dankjewel voor het intunen. Wat een leuk pakje, joh. Rijn de Rechter heeft nog iets voor 11 maanden achter elkaar. Zegt, hey Jan, wat heb je net gegeten? Ik heb aardappeltjes met een hamburgertje op. En een bekertje melk. En that's it eigenlijk. Ga je ook Battlefield 5 spelen of alleen Black Ops 4? Battlefield 5 zal ik wel eventjes gaan spelen, ja, sowieso. Even kijken hoe het speelt, of course. En als het leuk is, dan komt het ook wel op mijn kanaal te staan. Maar dan gaan we even kijken wanneer die uit is. Dankjewel voor je 11 maanden resub, Rijn de Rechter. Donny Messi, 10 is ook nog resub voor 28 maandjes achter elkaar. Ja. En hij zegt, 28 maandjes, heb eindelijk mijn PC-scherm gefixt. Dus Fortnite op PC gaat ook steeds beter. Goed bezig, jongen. Dus wil je niet met meer mensen Fortnite doen? Nee, op dit moment speel ik alleen even met Ryan Donnie. Maar thanks voor het aanbod, jongen. Dankjewel voor je sub.
Twitch Willigers ook nog gereden voor 4 maanden achter elkaar. Hij zegt, hey Jan, je bent een toffe streamer en YouTuber. Wanneer ga je weer GTA opnemen? GTA ga ik na dit weekend weer ergens opnemen. Het is nu zondagavond. Morgen heb ik een afspraak, dus ik zet sowieso op Twitter wanneer ik weer GTA ga doen en opnemen. Dus volg me op Twitter, @JarasGaming, Twitch Willig. Alexander, sorry, ik kan even niet stoppen met de donaties, anders loop ik te ver achter, houden. Hang er maar. Oh my... Wow! Wat? Ik weet niet wat daar gebeurde. Ik... dat was echt heel weird, ouwe. Holy knetter. Nou, het zal. Hoeveel hier enemies? Er komen sowieso enemies, 100% zeker. Dat is altijd hier namelijk. Ik weet echt niet wat er daar met mijn glijder gebeurde. Dat was raar, jongen. Ik kon er waarschijnlijk niet gewoon tussen landen of zo. Oh, er wordt al geschoten bij mij. Oh. Alles onder controle. Mijn teammate is dood. Hij is naast ons. Oh ja, in de brik. Ik ga eens even kijken of ik kan killen. Ja, ik ga erin. Kan jij... Hak die muur. Die muur moet kapot. Deze muur. Hak hem. Dat is tweeën. Hij zit al een shotgun. Hij raakt ook echt mij, hè, die vul. Hij is naar beneden. Ik heb 20 hit. Zo, raakt hij mee, joh. En beter. Ja. Beter. Beneden. Ik heb hem. Ik heb je shotgun nodig, man. Oh, mag ik die... ik heb de pump. Heb je bandage? Nee. Ik heb nog wel een hunting rifle. Staat sowieso nog kisten, die pak ik even. Ik weet niet of er meer enemies zijn geland. We moeten wel voor opletten, man. Oké, okay, Benders, man. Kom maar naar mij toe. Ik zal het hier laten liggen. Boodschap! Hoe is het mogelijk? Ik kan het hier pakken. Ik heb het laten liggen bij die kist. Wacht, hoor. Ik denk dat je iemand zag. Nou, ik denk dat dit de enige was eigenlijk. Want anders hebben we wel meer schoten gehoord. Denk je niet? Ja, ik denk het ook. Ligt daar nog een MP5? We gaan nog even snel de garage en het basketbalveld. Kijken of er nog schild of zo ligt. Dat is wel handig namelijk. Oh. Ja, er wordt wel geschoten hoor. Maar of ze op elkaar aan het schieten zijn of een enemy aan het schieten zijn, dat is altijd nog de vraag. Want heel vaak schieten die teammates ook op elkaar namelijk. Ja. Althans, nee, er is wel iemand knocked van ons team. Dus ze kunnen nog vijanden zitten, dus pas op. Ja, sowieso denk ik. Ja. Alexander heeft nog 1 euro gedoneerd en zegt, wat is je record van aantal kills? 22 in 1 potje, ouwe. Dat is mijn record, voor nu. Het kon ook 23 zijn, maar dat weet ik niet uit mijn hoofd. Ga je met kijkers spelen? Vandaag niet, maar misschien in de volgende stream ga ik het wel weer doen. Ik doe het gewoon af en toe, af en toe een livestream. Wat is er? Lacht je weer, Jan? Oh, echt? Teammates, jongen. Teammates nakken altijd alles, dus pas op daarvoor. Dankjewel voor je 1 donatie. Tienes Gaming heeft ook nog 3 euro gedoneerd. Lekker aan het chillen en de stream aan het kijken. Deb mocht er niet meer. Dankjewel voor je 3 euro donatie, Tienes Gaming. Geniet lekker van de stream, man. Daar gaat het om, hè, jongen. Dankjewel voor je support, jongen. Super dope van je. Perry zie ik ook nog 600 pistolen neerzegt. Jan doet deze week een Fortnite stream marathon. Ik moet ook nog video's opnemen, ja? Perry ziek. Dus het gaat helaas niet lukken. Als ik niet aan YouTube deed, dan zou ik elke dag gewoon gaan streamen, maar... Ik kan natuurlijk gewoon de hele tijd highlights van Twitch en zo doen. Staat iemand voor me? Ja, dat is waar, maar dat is op een gegeven moment ook niet meer leuk natuurlijk. Daarom. Ik heb hem gehit, bovenop de berg. Oh, daar is hij. Die was close. Oh, wat? Holy knetter. Hoe is het mogelijk? Nee, stom spelletje. Ik wil gewoon klimmen, ja. Ik heb hem gehit daar. Kan je me komen helpen? Ja, ik ben er al. Oh, je bent er al. Hij is sowieso geraakt. Zijn armor is er al vanaf. Oh, dit kost me al mijn bouwmateriaal om hier naar boven te... Waar is die vent? Hij is denk ik gewoon doorgelopen. Ik heb sowieso bouwmaterialen nodig, man. Ik weet niet waar hij naartoe is. Perry Atboy. Hij is sowieso naar beneden gegaan, hoor. Of hij is geliept, maar dat vind ik ook raar. Hij is sowieso een shifty. Nee, hij stond niet die kant op gerend. Hij is... What the heck? Waarom zou je als je wordt ge... Oh, hij loopt helemaal hier, joh! Waar? Hij is helemaal naar Noord 30 gelopen. Ik heb scope TR. Ja, ik ga er niet eens. Ik moet hier bouwmateriaal hebben. Ik laat hem, man. Dit is echt een pussy, die gast. Holy knetter. Dat is dus niet hoe je deze game mode leuk speelt.
Dus nu weer deze game wat noob speelt. Ik moet even hakken, ouwe. En Shifty zijn sowieso mensen geweest. Dit is waarschijnlijk niet van ons team. Die mag ik niet eens. Nee, die gast is helemaal weggerend gewoon. Ik heb hem geraakt met mijn hunting rifle, maar ja, dat doet natuurlijk niet. Ah, laat je pas vernukt, hey. Wat, ben je achter hem aangegaan? Nee. Ik ben naar die berg gevlogen hier. Oh. Hij is Shifty. Nee, echt? Oké. Ja. Ja, daar zat ik op te wachten tot ze daar uitkwamen. 240. 240, meer naar rechts dus. Ja, bij die twee huizen. Cool. Ja, ik ga er gewoon op af. Ik denk wel dat we zo meteen terug moeten, dus we moeten wel even op blijven letten. Waar de cirkel naartoe gaat. Denk de appels. De deps zijn heel mooi hoor, dankjewel. Ik doe mijn best hè. Oh, en paddenstoelen? Ja, hier liggen heel veel paddenstoelen altijd. Oh, die cirkel. Oh, we moeten deze gast killen dan en doorrennen, man. Je weet 100% zeker dat hij hier zit? Ja. Hoor me. Ja, ik heb hem gespot. Is hij slecht? Oké. Ja, dood. Oké, dan ren ik meteen weer terug, man. Want we kunnen hier niet te lang blijven hangen. Ik ga meteen terug, Ryan. Kijk even naar de cirkel. Shields, joh. Ik ben mushrooms aan het eten. Ik heb sowieso een launchpad en tilted. Jan, waarom speel je geen Fortnite solo's meer? Heel simpelweg, omdat ik solo's niet zo leuk vind. Waarom? Niet omdat ik niet kan winnen. Want we hebben wel een paar gewonnen. Maar puur omdat er heel veel basecampers zitten. Dus dan speel je lekker en heb je bijvoorbeeld 10 kills, dan heb je 12 kills, dan heb je 15 kills, maakt niet uit hoeveel. En dan word je gekilled aan het einde door iemand die gewoon letterlijk stil zit in zo'n vierkante 1x1 beestje. En daar kan ik niet tegen, daarom speel ik bijna geen solo. Ik vind het gewoon saai omdat je het alleen speelt. Ja, sowieso is met z'n tweeën spelen natuurlijk leuk, hè. Maar ik speel het gewoon puur omdat er zoveel campers in zitten niet. Anders zou ik het wel willen spelen, maar het, ja... Ik wil daar niet door dood gaan, want dan voel ik me gewoon... Dan word ik chagrijnig en ik wil niet chagrijnig worden. Want je moet lol hebben in het spelen van spelletjes en niet, je moet niet boos worden. Ik pak mijn launchpad. Ja, ik weet niet waar die staat, dus ik ben gewoon doorgelopen. Oh, up tilted. We lopen nu wel een keer bij ons team, maar je ziet dat we dan zoiets ten eerste minder kills maken. Ja, maar let op de cirkel. Ik ga rennen hoor, Ryan, anders halen we het weer niet. Dus... Ik haat mijn teammates. Maar omdat we nu bij ons team blijven lopen, dan komen we sowieso wat minder mensen tegen. Maar je ziet wel dat we natuurlijk heel makkelijk overleven. Maar ja, dat is minder leuk. Dus volgende keer land ik weer weg bij mijn teammates. Dat is veel leuker nu. Die match die heeft nog geriefd voor 5 maanden achter elkaar en zegt weer een maaikje erbij. Dankjewel Melanie. Kijk nu eens via YouTube in plaats van Twitch. Leuk dat je weer live bent. Hey, dankjewel voor de support, Melanie. Super dope dat je erbij bent. En ja, geniet lekker van de stream, want daar gaat het om natuurlijk. Geniet ervan. Leon15 heeft ook nog geriefd voor 8 maanden achter elkaar. Ik vind het helemaal mooi. Ik word helemaal wakker. Jojo, 8 maanden zo weer. Hoe gaat het? Met mij gaat hij lekker, jongen. Ik hoop ook met jou en ik hoop ook met iedereen in de livestream. Shoutout naar de chat. Wacht. Ik weet dat ik dit niet moet doen, maar ik ga het wel doen. Wat ben je aan het doen? Even die berg op aan het klimmen, want ik hoor hier... Oh, ik zit hier rustig mijn teammates te helpen. Oh, serieus? Ja. Wat voor... Wie is er nou aan het schieten dan van ons? Oh, er loopt daar een vijand. 5 euro, jongens. Ah, springt net. Goddammit. Ah. Nog een enemy. Ik dacht ik schoten achter me hoorde, maar mijn teammates zaten gewoon remmen te schieten. Dan gaan we weer even wat boompjes haken. Ik weet dat de cirkel eraan komt, ze moeten zo meteen weg hier. Oh, launchpad. Loop je lekker in de cirkel. Dat is enemy, joh! Oh, echt? Ik dacht ik schoten hoorde, maar dat was dus niet zo. Ik had zo meteen zit er een vijand in onze rug, dat is ook niet de bedoeling. Maar ik heb hem. Dus daarom ging ik even kijken. Waar ben jij nu dan, überhaupt? Ja, ik ben nu die bergen aan het beklimmen. Ik hoor allemaal enemies! Ja, die desert. Achter me, en rechts van me. Alleen, ik zie echt gewoon helemaal niemand. En als ik iemand zie, dan wordt hij gekilled door mijn teammates. Oh, hier lopen de 3 voor me. Oh, daar gaan we hoor. Now it's on. Blah, blah. Ik zit gewoon rustig in de storm bij shield te nemen. Teammate, naast je teammate! Ik heb hier niet genoeg bouwmateriaaltjes voor. Oh god, 2 damage. Teammate, ik neem even jouw bouwding, want ik heb er geen... Teammate, wat ben je aan het doen? Nou, ik ben uit de storm hoor. Waar ben je? Er lopen hier allemaal enemies bij mij.
Ik ben helemaal daar, joh. Ja, natuurlijk. Die storm komt eraan. Wat denk je dat ik dan ga doen? We moeten helemaal naar daar. Waar zit die enemy? Hij zit hier ergens. Ja, hij kan je zo helpen, hoor. Lukt het? Nou, ik weet niet waar die is, joh. Hij komt eraan. Maar die team is dat het een schieter op je was. Wat de heck? Ik hoorde hem lopen en opeens is die pleiten, nou, die gast. Mijn teammate, I need bandage. Daar ben je. Waarom loop je helemaal daar naartoe, bro? Ik weet dat er een chuk-chuk ligt. Ik weet dat dat interessant is om te pakken. Ik heb echt bouwmaterialen nodig, ouwe. Dat jij en Dusty? Ja, ik ben daar, Jorian, bij jou. Ja, maar deze enemy is echt schijt irritant. Ja, I know, maar ik wil gewoon nu deze enemy killen ook. Maar toen is hij dood. Kan je me komen helpen, Ryan? Ja. Oh my, bro. Je kan zo goed bouwen, ik snap het. Maar ten eerste komt die cirkel eraan. En ten tweede zijn nu mijn bouwmaterialen op. Waar zit hij? Ja, hij zit hierboven gewoon. Maar die cirkel komt eraan. Dit is zulke irritante en die willen alleen maar nu de kill krijgen. Kill hem alsjeblieft. Ik zie hem niet zetten. Oh, daar. Ja, daar gaat hij. Hij is weak, Jan. Dank je. Zo, nu heb ik sowieso de chuk-chuk nodig houden. Ik ren alvast, hè. Ja, ik niet, want ik moet de chuk-chuk innemen. Ik heb twee kampvuren. Oh, de chuk-chuk is weg. Oh, ik ga dood door de storm. Doei, Ryan. Ik ga dit niet halen, namelijk. Ik heb bandage. Ik heb zo lang gewacht tot op die kill. Maar die gast die bleef maar. Maar die bleef ook maar zo irritant toen houden. Ja, ik heb bandage. Ik heb bandage, maar. Oh. Het zijn er letterlijk 5. Heb je een luispad? Oh, bouw me helemaal omhoog. Bouw helemaal omhoog. Heb je zo'n ding? Ja. Oh. Ik heb een blauwe AR laten liggen. Ik heb alles laten liggen. Maar die gast. Waarom blijft hij daar staan, weet je? Dat is toch ook weer niet slim gewoon van hem? Hoeveel banners heb jij nog, Rai? 9. Dat is wel, ja, nee, ik heb er nog 3 nu. Kan je zo als we boven zijn wat droppen? Ik heb 2 kampvuren. Oh, echt? Oh, dan moeten we die even neerzetten. Hey, wacht. Het gaat hard hoor nu. Je moet hier even je kampvuurs neerzetten, man. Ik heb er al 1 neergezet. Lopen, Ryan! Lopen, Ryan! Zet je kampvuur nu! Zet je kampvuur nu! Zet hem neer! We gaan dit zo niet overleven, hè? Kijk hoe ver we moeten, ouwe. Ik kan er nog in zetten, hè? Ja, maar ik ben ook aan het healen. Kan je 3 banners of zo droppen? Thanks. Oké, we gaan springen, ja? Ja. Oké, wacht tot die dingen zijn uitgewerkt. Dit is zo poep, jongen. Heb ik heel de tijd gewacht op 1 kill gewoon. Hij moet er helemaal. En dan gebeurt dit, jongen. Oh, de launchpad. Waar? 330. Ja, bro, dit kunnen we toch nooit overleven. Ik heb heel de tijd gewacht op die ene kill, op die ene lul gewoon. Die gewoon niet dood wilde gaan. Omdat hij heel de tijd alleen maar wegrende. En dan gebeurt dit. Ik moet eerst healen voordat ik spring, man. Ik ook. Chat, gaan we dit halen of niet? Ik heb er ook eigenlijk helemaal geen zin in om helemaal die kant op te gaan. Ja, ik wil niet weten of we het halen ook. Jij hebt nog 1 kampvuurtje, toch? Want ik ben nu out of medic, ouwe. Ja, ik heb 1 bandage. Oh my god. Heb je er nog? Ik heb er geen 1 meer. Nee! Ryan! Ja, dit gaan we nooit halen, ouwe. Ik kan niet meer healen. Ik kan niet meer healen. Ik zie het einde! Nee! Ryan, ik zie het einde! Ja, ik ga hier bij het kamp. Nee! Ik ben dood. Al onze teammates zijn ook dood, jongen. God damn it! Iedereen zei al nee in de chat. Ja, maar waarom blijft die gast dan daar zitten, man? Loop dan door, jongen. Ik had ook niet achter hem aan moeten gaan, maar ik wilde hem zo graag killen gewoon. Geef me help. Ja, ik zie het links bovenin. Waarom moeten we zo ver lopen, jongen? Ah, we hebben het wel ver gehaald, hoor, eerlijk. Oh, ons hele team is ook gewoon dood nu. Ons hele team is doodgaan door de storm. Ons hele team is doodgaan nu! Oh my god, en deze gaan gewoon campen midden in de cirkel. Je hebt echt zo'n grote noobs hier, hoor.
Oh, ja, kom, we gaan even duo doen. Gebruik de lousebed trick. Ja, maar jongens, dat kan je toch nooit halen. Ik wou alleen maar die ene kill hebben. Daar ging ik voor gewoon. En dan gebeurt dit. Ja, het was wel even grappig. Je kan gewoon deze game moet niet winnen als je zo ver moet lopen, jongen. Oh. We deden onze best. Daar gaat het uiteindelijk om. Ik mag mijn lousebed niet gebruikt hebben dan begin. Nee, dan hadden we het misschien nog wel kunnen halen. Het is jouw schuld, Ryan. Ja. Nee, grapje, grapje. zo. Dini heeft nog 3 euro geneden en hij zegt, je bent echt goed. Hey, dankjewel, Dien, voor je 3 euro donatie, jongen. Mr. Muscle X, die heeft nog geabonneerd. Dank je al voor je abonnement, jongen. Geniet van je motorcross als het erbij komt. Zarek heeft nog 1 euro geneden. Hallo, hoe was de E3? Was lachen. Was lachen. Er komt sowieso Black Ops 4 gameplay online op mijn kanaal. Hoe speelt Black Ops 4? Leuk. Lekker. Heb je sponsors op YouTube? Nee. And that's it. Dankjewel voor je ene donatie, Zarek. Belgium Fakes nog 1 euro genist. Dan kan ik opnieuw beginnen met mijn sub. Ja, sorry, Zarek. Of sorry, Belgium Fakes. Dat is mijn schuld. Spijt me. Spijt me, oké. Okay. Sowieso, thanks allemaal voor intune, jongens. Ik loop zo ver achter met donaties. Oh my god. Ja. It's Not Cynics, die heeft nog geabonneerd. Dus dankjewel voor je abonnement, jongen. Geniet natuurlijk van je motorcross en alles wat erbij komt. It's, of I'm Not Cynics, dankjewel. Dankjewel voor je support. Walid heeft nog 1 euro gereden. Hey Jan, je krijgt mijn groetjes uit de YouTube-chat. Ik vind wel dat mensen uit de YouTube-chat iets aardiger voor elkaar mogen zijn. Succes met de stream. Ja, weet je, het is het internet. Dus iedereen zegt lekker wat ze willen. Maar ja, daar kan je niks aan doen, joh. Dat is het internet, zo makkelijk is het. Internet is gevaarlijk. Mensen op het internet zijn niet allemaal heel erg aardig. Maar sommigen wel. En die mensen mag ik. En de andere mensen mag ik ook. Alleen iets minder. Maar ik ben wel aardig. Ja, jij bent wel aardig. Ja, goed zo. Dankjewel, Walid, voor de groetjes. En voor het kijken, jongen. Super dope van je. Ik heb minis voor je, als je die nog niet hebt. Yay. Heb je minis? Nee, ik heb een challenge complete. Kijk, okay, ik heb 2 gedropt hier. Boven. Ik heb een dikke shield, weet je? Ja hoor. Noem je me nou gewoon dik? Nee, ik heb... grapje, jongen, grapje. Rustig, hè. Je moest even nadenken, hè. Ik zag het wel. Oh, ik heb een AR, nice. Er zijn sowieso je moet zeggen, mensen Jan? Geland, nou. Ik ben gespierd. Ik ben, ik heb dikke botten, hè. Ik ben even aan het kijken of er mensen zitten. Oh, er lopen sowieso 2 mensen voor me. Ik zie ze er ook. Wacht, oh, ik wou die schieten. Daar geef mijn positie, Ryan. Ja, sorry, die vent staat mee te hakken. Hier, geef mijn granaten gaan raken, sowieso. Sowieso niet. We kunnen er wel nu op af, want ze... Ik ga er waar raak? Er zit nu een gevecht namelijk. Dat was afleiding van mij. Ja, pas op hoor. Ik wil sowieso het dak op, want ik wil high ground hebben. Er lopen mensen binnen. Ja, maar... Oh nee, ik weet nu niet waar ze zitten, man. Inside. Ze komen naar boven, denk ik. En ze lopen nog steeds binnen. Ik durf daar niet. Heb je granaten nog? Ho! Ah! Kaart gehit. Hij is dood, joh. Achter me! Ja, pap. Ga naar binnen, ga naar binnen. Ja, ik Ja, maar dat is zo. Het enige wat ik een beetje irritant vind aan deze game. Het is sowieso een top game, weet je wel. Maar je kan niet horen aan je geluid of ze boven of onder je zitten. En eigenlijk vind ik dat ze dat op een of andere manier moeten updaten. Dat je gewoon. Hier ligt de Merkbox, man. Kom maar. Ja. Eigenlijk vind ik dat je moet weten waar de enemy zit. Of die boven of onder je zit. Ik drop hem hierboven. Nou, want nu wist ik totaal niet waar ze liepen en ik dacht al dat hij naar boven zou komen, dat deed hij ook. Hier heen mensen weer beneden, hè. Oh. Wat, waar gaan we nou naar beneden? Kerst. Oh. Minis. Had jij minis gelegd voor mij? Nee. Oh, ik heb minis. You had minis. Alright, my friend. Alright. Beneden is nog niet geloot. Nou ja, ik wil ook niet naar beneden, want dan word je altijd ingesloten, dus ik blijf lekker boven. Oh, RPG, joh. Oh, nice. Oké, dat is wel weer nice. Dat is wel weer nice. Muscle, die heeft nog 1 nog en is het Joey, een nice stream. Ik had nog een vraagje. Ken je Tanky online?
We doen. Dat was beast, dat was beast. Ik ken dat niet hoor. Ik kan alleen Wild of Tanks. Kut, zit mensen naast me! Dat bedoel ik dus. Jan. Wacht. Ja, wacht. Dat is lekker makkelijk gezegd dan gedaan. Waar zien ze? Oh, kut, er zitten er meerdere. Oh, wat? Oh, die knetter, er staan opeens 10.000 gassies naast me. Wat gebeurt hier? Ja, nog meer. Ja, hoe ze... Ik kijk heel veel naar één donatie, er staan 4 man om me heen, ouwe. What the heck, bro? Op de berg zit er ook gewoon nog één. Ik moet eventjes gewoon naar eerst, moet eerst de donatie oplezen. Ik kijk één donatie en er staan 3 teams om me heen. Op de berg, onder het huisje en bij het kleine huisje. Uit het niets, ouwe. Holy knetter. Oké, dat ga ik dus niet meer doen. Ik ga eerst eventjes... Ik ga eerst even de dingetjes oplezen, want anders gaat het niet goed komen. Massel, dankjewel voor je 1 donatie. Israël 1998 geeft al 500 bits. Ik eerst zeggen. Ik word helemaal. Ik wou toch nummer 1 spot? Je hebt de nummer 1 spot, Rick. Zo'n challenge doen, probeer een potje te winnen met alleen maar gebruik te maken van de grijze gear. Qua healing mag je medkit en pots gebruiken en je mag 1 gouden wapen kiezen die je mag gebruiken. Als je wint krijg je 25 euro, good luck, bro. Oké, dat kunnen we wel proberen, hè. Alleen maar grijze wapens, maar we mogen wel 1 legendary wapen hebben. Oké, we kunnen het proberen. Dat gaat... Nee, wacht, nee, dat is niet eerlijk, want een pump is niet het grijs. Ik ga hem veranderen, ik maak hem van grijs en groen. Anders kan het namelijk niet. Want een pump die is alleen maar in groen. Dus vandaar. Dankjewel Rick, we gaan het zo meteen even proberen, ja. We maken hem van grijs en groen. De donatie hoef ik niet als we winnen, maar ik maak hem van grijs en groen. Dark0JS heeft nog 3,20 euro. Zegt hey Jan, niet luid op. Kunnen we een keer eens naar kijken? Stuur me even een tweetje, Jens. Stuur me even een tweetje. Ik weet sowieso wie je bent. Dus komt goed. Dankjewel voor je 3,20 euro donatie. Jaap, die heeft nog 3 euro genoemd. Jan, wat vind je ervan dat XXX dood is gegaan? Niet de bedoeling. Als iemand zomaar wordt neergeknald, dan mag dat natuurlijk sowieso niet gebeuren. Ja. Ja, het gebeurt heel vaak nu in Amerika. De laatste tijd, jongen, dat gaat helemaal nergens meer over. Ja, het gaat helemaal nergens meer over. Rip in de chat. Soldier Crimes nog 1 euro genezen, het niet hardop. Anyways, was gewoon blij dat je weer aan het streamen bent. Good luck, ouwe. Hey, dankjewel. En goed dat je het gefixt hebt, man. Dankjewel voor je 1 donatie, Soldier Crimes. Zico Verhey, die heeft nog 4 euro genezen. Je bent een voorbeeld in Fortnite en ik check altijd je video's en je livestreams. Dankjewel, Zico. Dankjewel voor je support, man. Super dope van je, jongen. En geniet lekker van de video's en de livestreams. RSK Boy 1999 heeft nog gesubscribed, dus dankjewel voor je abonnement, jongen. Geniet van je motorcross als het erbij komt. F van Capellen heeft ook nog geabonneerd, dus geniet van je motorcross als het erbij komt. Is je boy Senne heeft nog geniet voor 2 maanden achter elkaar en zegt nice stream, though. Dankjewel, Senne. Sam die heeft nog 3 uur genoemd, Joe. Lekker zitten en genieten van mijn vakantie en je leuke video's. Ga zo door. Love naar jou. Hey, dankjewel, Sam, voor je 3 uur donatie. Jeff Grieks ICT heeft nog geniet voor 28 maanden achter elkaar. Super dope dat je er weer bij bent, Jeff. Mauro YouTube 2004 heeft nog 1,56 euro gedoneerd. Hij zegt, how is life going? Very good. Met dit nou alles oké. Okay. Very good. En Jan, ouwe, fix even een streamschema. Working on it. En wil je nog eens een GTA stream doen? Denk het niet. Denk het niet. Dankjewel voor je 1,65 donatie, Mauro. Raymond No Way heeft nog 1 euro genoemd. Jaraski, je bent de beste, wil je mijn naam zeggen? Nou, bij deze, Raymond No Way. Dankjewel voor je 1 euro donatie, jongen. Bad Guys, die heeft nog iets voor 35 maanden achter elkaar. Hij zegt, Jesus, 35 maanden, streaks gaan goed. Dankjewel, Bad Guys. Weer voor je 35 maanden resub. De Rocker 95 heeft nog gloedje nieuw geabonneerd. Dus dankjewel nog voor jouw abonnement. Rick, die heeft nog 100 bits genoemd. Oké, je mag alleen gebruik maken van de groene pump, maar verder geen groene gear. Oké, dus alleen maar grijze wapens en groene pumps. Dankjewel, Rick, voor je 100 bits donatie. Beltje Fake nog 1 nog en is dat geef Ryan tips om beter te worden. Ryan schiet raak. Oh, ik heb de 9 tips hoor. Ja, precies. Dankjewel Beltje Fake voor je 1 donatie, man. Rick die nog geen 100 bits genezen zegt, oh je hebt 3 pogingen, weet niet of ik dat al gezegd heb. Ja, we doen het in 1 poging. Als het niet lukt, dan geef ik het op. Dankjewel voor je 100 bits, Rick. We gaan je challenge nu proberen, man, want ik ben weer bij je met, ben weer bij met de donaties. Nou? Ren op tijd weg voor de storm. Hey, goeie man. Ik ga alleen maar dood door de storm. Ja, maar dat komt in die game mode, hè. Daar zit je heel de tijd nee, vast, nee, man. Nee. Jawel. Nee, hey, nee, jij ging zelf ook dood door de storm, ja, Mattie. Ja, ik ben de schuld. Ja, hey, ga mij de schuld geven, joh. Geven, ja, dat klopt. Anders had ik het sowieso niet gehaald. Westen, ik heb het nog 5 euro geneerd. Dus high 5 voor jou. Hij zegt, Joian, ik vind het best vet dat ik zo positief ben.
Maar dat maakt niks uit. Hey, dankjewel, beste kip, voor je 5 donatie. I know, man. Working on it, my bra. Dankjewel voor je 5 donatie, man. En dan hebben we nog wat superchats donaties ontvangen. Namelijk van Stormswitcher van 99 cent. Van Nick van 1 euro. Van Lep Bastiaans van 99 cent. Nog een keer van Lep Bastiaans van 2,29 euro. Hij zegt, Jan, je bent een Nederlands ninja. Ga zo door, bro. Dankjewel, jongen. Maar als ik ninja wil even naden, dan moet ik veel meer spelen, houden. Want ik speel echt niet genoeg daarvoor. Stormswitcher heeft nog 2,29 euro doneren. Zegt, hoi, kan je squad spelen met Bink en Ryan? Bink is op Defcon. Dus die is er niet, ouwe. Sorry. Lep Bastiaans heeft nog 99 cent gedoneerd. En Hikam heeft ook nog 1 euro gedoneerd. Dus dankjewel voor de donaties via Superchat, jongens. Dank jullie wel. Ik ben gesprongen, hoor. Ja, sorry. Ik zat weer niet op te letten. Want ik was nog even aan het bijwerken. Ja, ik neem even de leiding. Jan, goedemorgen. Goedemorgen, Shabby 1. Even dit nog 50 bits van deze. Wil je vragen of Ryan een shout-out wil doen naar Raf van Kamp? Shout-out naar Raf van Kamp. Dankjewel, Ryan. Hey, dankjewel Evert voor je 50 bits donatie, man. Sowieso super dope allemaal nog voor het intunen, jongens. We winnen nou niet echt heel erg veel. Ja, die 20 tegen 20 game mode, dat is gewoon puur geluk hebben of je wil winnen of niet. Ja, ik ben ook niet daar geland, er zaten 5 man om je heen. Deze game mode zijn we nu net begonnen. Oh my god. Oh, kut, kan boter aan weg. Hij zit boven, hè? Hij zit op het trappetje zo. Wat? Kut, hij heeft een shotgun. Ja, doe de deur maar dicht. Hij heeft een shotgun. Ja, deze vent heeft wel een shotgun, man. Dat is niet eerlijk, hè? Oh, dus er loopt iemand naast me. Hij komt sowieso hier boven, deze gast. En Jan? Ja, bro, ik heb hier... Ik heb niet eens een wapen, er zit een team naast me. Er zitten 4 mensen op me. Ja, bij mij ook, jongen. Ho! Waar zit hij nou vandaan te schieten? Ik ga aan het wegrennen. Ik ben echt zo hard aan het wegrennen, jongen. Waarom vinden we heel de tijd zo'n poepwapens? Man, iedereen vindt een shotgun en alles. Wat vinden wij? Een Desert Eagle en een pistool. Bro. Oh mijn god, Ryan, ik zie allemaal mensen naast je lopen, gek. Ja, ik zit letterlijk in een hokje. Nee, serieus? Ja, oh my god, er zit iemand naast me. Wat is die nou? Oh! Jesus, ik schrik me de klote, man. Jan, ik ga. 3, 2, 1. Oh my god, ik heb een kill. Nee, is niet! Nee, Ryan, ik heb net een kill gemaakt. Ryan, waarom moest je er nou in gaan? Je had moeten blijven zitten, ouwe. Ik had een white shot. Ja, bro. Waarom vinden we altijd zulke poepdingen, man? Ik raak aan 4 burst. Oh, ik ga hier voor 1 AP. Nou ja, misschien is het handig. Deze shotguns reloaden. Hij zit daar achter die vrachtwagen. Nog steeds? Ik denk het. Ik heb geen bouwmateriaal ook gewoon. Ja, wat kan ik hier aan doen, jongen? Jongen, we kunnen niet even één normaal potje spelen. Want of ik ga dood omdat ik naar een donatie kijk, of ik word gewonepumped, man. Daar ben ik helemaal voor niks geheeld, hè, gewoon. Ryan, ik ga weer gewoon 20 tegen 20 doen. Ik vind dat veel leuker, man. Oh my god, jongen. 1 kogeltje, Mattie. Kom op, bro. Ik deed helemaal mijn best. Ik vind 2 wapens. Heb ik eindelijk wapens? En dan ben ik in 1 kogel dood, gewoon. Waarom is dit ongeluk? Ja, maar het is... Als je Fortnite wil winnen, in ieder geval PC... Als je geen shotgun aan het begin hebt, dan kan je... Dat kan sowieso niet. En ik pak... sowieso niet aan onze... Rick, ik pak de wapens op, want ik kon niks anders houden. Maar sowieso niet aan onze aim, hulp. Nee. Onze aim is gewoon goed. Ik dacht, ik pak gewoon alles op, hoor. Ik vind het wel best. Ik zeg gewoon dat we aim goed is, hoor. Nou ja, maar aim, ik schiet gewoon redelijk raak, maar we worden de hele tijd poep gekild, jongen. Als je het begin overleeft, dan ben je klaar gewoon. Maar als je het begin niet overleeft, dan ben je niet klaar. Ja, J. Fossi. Yes, sir. Jan, ik heb 2 hoodies gekocht voor mijn verjaardag. Dankjewel voor de mooie hoodies. Hey, superdope Grills the Warrior. Superdope, man. Die uitdaging heb je echt ziekloos gefaald. Rick! Ik kon niet eens een normaal wapen vinden, dus ik kon sowieso je uitdaging niet eens halen, ouwe. Nou ja, nice try, I guess. Ik heb mijn best gedaan voor je, Rick.
Ik heb helemaal mijn best gedaan, maar ik gaf het toen ik was geland al gewoon meteen opbouwen. Toen was het gewoon al klaar, zeg maar. Heb je toevallig mijn donatie opgelezen? Ja, Pretty Potato, dankjewel nog, jongen. Ik ga wel gewoon tilted. We moeten het gewoon proberen, Ryan. Het is nu of nooit. We hebben nu al elk potje dat we 20 tegen 20 doen, hebben we gewoon rate voor kills gemaakt, maar elke keer komt die poepstorm. En hoezo heeft Fortnite verzonnen van, we gaan voor een hele grote cirkel, gaan we naar een mini-cirkeltje. En je hebt 3 minuten om daar naartoe te lopen. Ja, weet je wat we moeten doen, hè? Gewoon als de enemies zien en we moeten rennen, gewoon die enemy laten. Ja, dat is veel handiger, want die storm, dat is gewoon echt poep, man. Ik land op de... Er landen ongeveer 8 andere. Veel enemies. Ik ben laag. Waar land je? Ik pak de klokkentoren. Ik land ernaast. Oké, never mind, ik pak de klokkentoren niet. Waarom? Ja, ik kan me niet inhouden. Nee, niet meer uitlachen nou, stoppen. Ik deed helemaal mijn best, ja. Iedereen is helemaal aan het uit te lachen hier ook. Ik kan niet eens even serieus doen. Oh. Er staan wel 2 kisten in de klokkentoren, by the way, maar... Ik vind het helemaal... Ik vind het helemaal mooi. Het helemaal... Loopt er iemand bij me? Ja, ik denk ook iemand mee. Lukt het, Jan? Nee. Ik kom me helpen? Want ik weet niet waar die... Oh, klokkentoren, man! Jesus! Maar ik pak klokkentoren. Ja, ik heb alleen een MP5 en er zit hier een enemy naast me. Beter ziet hij dit niet. Ah, oh, hij zag het dus wel. Ik heb klokkentoren. Ja, kan je me nu helpen? Ik zit aan de klokkentoren, wacht hoor. Ik kan niet naar binnen, ik heb alleen een MP5. En hij zit me keihard op te wachten achter deze deur. Kom maar aan. Ik wacht wel even, want ik ga niet naar binnen, man. Heen. Hier binnen? Ja, hij zit gewoon om op te wachten, deze gast. En waar zit hij binnen? Dat weet ik dus niet. Oh, iemand, Jan, Oosten? Wacht, eerst moet deze dood. Deze camper. Eerst op de camps. Ben is wiek. Wacht, was dat een blauwe of niet? Ik ben hem ook gewoon helemaal kwijt. Skin. Ik ben deze gast. Oh, hier onder het trappetje daar. Goed zo. Oh, hier rechts. Bij de. Ja, daar ja. Bro, ja, ik heb nog steeds geen wapen, hè? Dat is ongelofelijk. Ik heb nu al 2 knocks. Wacht, hier ligt een pump. Uh-oh. Waar is die vent? Ik heb een pump opgepakt. Waar zit die? Ja, voor je. Niks van je. Ik heb hem 6 gekletten. Ik heb hem. Sorry, bro. Oh. Ik heb er nog één. Oh. Nog één. Ja, zelfde deur, Jan. Bro, ik heb geen ammo meer. Ik heb nog maar 4 kogels! Achterom! Ah, nee! Wat is dit voor onzin? Waarom kan ik niet gewoon een wapen vinden, man? Oh my god, ik heb... Oh, kijk hoeveel er lopen! Ik kan niet een normaal wapen vinden, jongen. En die gast zit nog steeds in dat huisje stil. Wat een bamihaar gewoon. Ryan, ik had een MP5 en een shotgun met 5 kogels. Dus ik kan echt helemaal niks zo, jongen. Oh, jammer salty. Nee, ik word niet salty. Ik vind het eigenlijk wel komisch. Want dit gaat altijd bij mij gewoon. Ik kan aan het begin gewoon niet een wapen vinden. Een MP5. Ik had full shield. En dan is er nog iemand in die toren geland uit het niets. Toen was ik ook mijn hele shield weer kwijt. Maar ik had er nog wel drie of vier. Die allemaal 3-5 zijn. Ik kwam naar boven, boven. En die vent had gewoon helemaal niks door. Je hoort toch als iemand aankomt boven. Oh, bij de toren. Maar die vent was echt slecht. Was not good. Ik snap hem. Allemaal bami-ballen dit, jongen. Kijk hier, Ryan, ik vind een wapen. Het is een wonder. Ik heb een wapen, Ryan. Kijk, ik heb een wapen hier. Oké. Ik heb er één gevonden. Ik heb goede loot. Ik heb goede loot, ja. Kijk, en gewoon een burst, blauwe burst. We nemen dit mee. Yes. Ja, als je dit mee kan nemen in game. Ja, jij hebt nu ook een goed wapen. Maar hier kunnen we wel wapens vinden, maar in het potje niet. En 20 tegen 20 moet dat echt nice zijn. Zo'n night vision. Ja, op afstanden schieten helemaal. Kan iedereen gewoon zien. Ja. Kijk. Ik heb dit, Jan. Ik heb dit. Zo. Ik heb dit. Hier, dit is gewoon loot. Dit moeten wij in een potje tegenkomen. Ook gewoon op deze manier. Zo'n hoopje bij elkaar gewoon.
Oh, ik heb ze wel echt reet hard geraakt daar. Ik had 5 kogels. Ik heb volgens mij geen eentje misgeschoten. Of wel. Maar we hebben de grootste, slechtste bus. Oh ja, dit is de kutbus, ja. Rutlik? Of Pleasant? Kom, we landen gewoon hier. Pleasant, dan zijn ze namelijk al geland voordat wij er zijn. Ik ben daar meteen uit tilt. Jan houdt zich niet aan de challenge. Nee, ik heb de challenge al opgegeven, jongens. Ik wil wel een keer challenges gaan doen op Fortnite, maar op, soms heb je dagen, dan win je gewoon echt 10 potjes van de 15 of zo. En soms heb je dagen, dan gaat het zoals dit en dan vind je gewoon echt dikke ruk. Of je gaat alleen maar dood door de storm. Maar ja, het is ook, ik vind het wel grappig. Het gaat om de lol. Heb je die challenge hier al gedaan met die discobal? Nee, ook niet, want ik heb niet goed vrienden. Als we nu met z'n vieren gaan, als we hier met z'n vieren gaan dansen, kan je één. Ik wil die AR hoor, als iemand die nacht, jongen. Oh nee. Kom, laten we dansen, Jan. Zo, ik heb hem. Ja, maar die team, nee, ik wil niet dansen. Ik. Ja, daarom, dat was mijn wapen. Oh my god, blauwe beurs, zie je wel, hier! Van de pre-game lobby heb ik hem hier mee naartoe genomen. Grote shield. Kijk. Ik heb niks. Heb je echt niks? Hier, neem deze dan. Ik heb gasgranaatjes en submachine. Kom, team is aan het dansen, Jan. Ja, maar het is maar één, dus we hebben sowieso nog niet genoeg vrienden. We zijn vriendloos, Ryan. Oh, ik zie een pump. Sorry, ik ga niet meedansen. Ik zie een pump. Ik word afgeleid. Doet hij al met je mee, die gast? Nee, ik zit in mijn eentje. Zit hij in zijn eentje te dansen daar? Jongens, ik hou me aan de challenge. Zie je niet dat al mijn wapens grijs zijn? Zie je dat niet? Oh, je zit bij 2. Oh, ik doe mee. En nu? Wat een nice. Ja, dat hebben wij niet. We zijn maar met z'n... Kut. We zijn echt vriendloos, ouwe. Maar ik heb die challenge al dan. Ja, ik niet. We kunnen Pleasant in, maar er zitten echt gewoon 15 vijanden, misschien wel meer. We kunnen wel... Oh nee, onze teammate zit ook in Pleasant. Wacht eens even. Als we dat berg hier nou opgaan... Nou, dan is dat een kist. Ja. En dan kunnen we ze mooi opwachten. Oh, thanks. Nu kan ik er niet langs. Kut. Je moest ik eerst tanken en dan doen. Ja, dat is altijd het handigste, ja. Dat gaat niet zo goed bij jou, hè. Nee. Ik doe eerst doen en dan tanken. Ja, is niet erg, hoor. Even kijken waar de kistje staat. Ik vind het helemaal mooi. Ik staat geen kistje. Helemaal wakker. Dat is kistloos. Maar wacht, onze teammates zijn gewoon in Pleasant. Maar er is hier geen kat. Maar zijn er ook enemies in Pleasant? Nee. Geen kat. Hoezo niet? Die bus van de vijanden kwam maar recht over. Waarschijnlijk hebben ze Delta gepakt. Ja, dat denk ik ook. Ja, ik wil wel heel graag Tilted in, maar ik ben echt bang, ouwe. Omdat het puur gewoon elke keer fout gaat, ben ik nu ook bang. Nu komt het goed. Maar wacht, zitten we in de cirkel? Oké, we zitten in de cirkel. Wel aan de zijkant, dus maak je alvast klaar om zo meteen heel ver te rennen, ja? Oké. Oké. Er staat daar een rem. Ik word helemaal wakker. Wat? Wist je dat? Er staat daar een rem. Ja, maar die shoppingcars zijn er weer uitgehaald, hè? Oh, zijn ze weer weg? Ja, ze zijn er weer uitgehaald. Wauw. Ik heb ook gang geduurd. Ga je sorry zeggen. Sorry. Steffi 292 is nog research voor 28 maanden achter elkaar, dus dankjewel voor je 28 maanden research, Steffi. Crazy Jeff 7 heeft nog 1 euro genissen. Joey Raski, ik ga deze week een testweek in, dus even jou kijken in plaats van leren. Ik zou wel gaan leren, ouwe, want je moet wel je week testweek halen, hè. Als je van Jantje leren kan. Ja, je kan wel van mij leren, maar niet voor je examen, maar wel voor je... Hou gewoon overal Fortnite even. Fortnite. Wel voor je hoe je niet Nederlands moet praten. Wat? Ja, door mijn spraakgebrek, weet je. Oh. Ah, neem je even je beurs mee. Ja, is goed hoor. We gaan het toch gewoon doen, hè. We gaan gewoon Tilted in. Ons team is nergens meer te bekennen. En de helft is ook al dood. Oh ja, het zijn er al 6 doods, ja. Oh, oké. Zeg als je iemand ziet rijden, want dit is echt niet handig dat we dit doen. Wie wil? Waar zitten ze? Moeten alle 6 niet heen tilted gewoon binnen te... Ik ga er gewoon in. En die garage. 3, 4. Nee, echt? Kijk het. Ik kom er niet op. Oh, ik heb lawaai gemaakt, sorry. Wat, ik gooi daar zo'n gasding. Ze zitten hier. Eentje knocked.
Gast in gaat raken, ik schiet een noobtje op de van achteraan. Oh, achterop, achterop. Eén nog. Ja, ik doe tuchichi. Achter één staat. Gaat editen dan. GG. Kill ze, kill ze, kill ze. Een betere shotgun. Ik heb een shotgun nodig. Hier, hier, blauwe. Waar, blauwe? Daar. Oké, okay, die zijn dood. Even mijn wapens moet je goed zetten. Oh, pas op. Wat? Zit er meer? Eén dood aan. Maar ik word beschoten. Ja, waar? Ik weet niet. Volgens mij hier bovenop. Oh ja, bovenop de... Op die, op de... Is er one shot, Jan? Oh, je is doodgevallen. Wat, echt? Ja. Ik ben net boven! Ja, kan je naar beneden ook weer. Serieus? Ja. Oh, wat een baas. Ik zou je keihard op hebben. Die dag. Wat heb jij RPG'tjes? Weet niet. Heb je hem al geloot of niet? Ik ben er nu bij. Ligt hier nou een blauwe tactical? Ja, die heb ik al, die heb ik al. Valt hij naar beneden? Ja, dat is wel GG als je naar beneden dondert. Yo. Als je RPG's hebt en je kan ze droppen, dan I appreciate it. Ah, nee. Nee, oh. Komt hij helemaal naar boven, heeft hij het niet, jongen. Serieus, bro. Hoe is het mogelijk, gek? Al mijn hoofd van nu. Hier, ik hou me aan de challenge. Ik heb allemaal blauwe wapens. Ik denk dat we beter gaan horen lopen. Oh, ik heb een knockdown. Ja, die heb ik net gekillt, ouwe. Oh. Ik heb hier een mini voor je. Ik heb hier een porta fort voor je. Liggen twee mini... Thanks. Liggen twee minis daar, man. Achter dat dingetje. Oh, waar moeten we nou weer naartoe? Oh, we moeten rennen, man. Zie je de minis? Ja, ja. Ik heb ze. Yo, yo. Azide, right? Yo, yo, yo. Lama 240, jongens. Lama's zijn niet meer zo speciaal. Nee, helemaal niet. Je krijgt er 600 bouwmateriaal. Ja. Het is wel chill met die thermal side die erin toegevoegd is gevoegd. Kan je die lama's gewoon spotten op afstandjes. Dat is, ja, wel klopt. Super chill. Maar je weet echt slomer mee. Ja. Ja, maar ja, ik vind die... Ik, oh, mijn muis... Ja, ik heb het ook vaak hoor, ja, maar mijn meest... Daar, kan je hem even inbouwen? Wat is dit nou? Bro. Bro. Oh, ik bouw je er beter. Kut. Bro, ik kan alleen nog maar lopen. Oh, wacht. Oh. Moet dit nou... Kan dit nou? Jan, spring. Nee, dat kan niet. Wacht, ik heb mijn USB eruit getrokken. Dat kost... Ah, we gaan weer in de storm zitten. Ja, nee, als we nu in de storm, dan word ik echt boos, jongen. Kijk, we kunnen weer. Oké, okay, let's go. Oh, poep. Hier kon ik niks aan doen, ja. Oké, okay, we zijn er weer. Sorry hoor, jongens. Daar was mijn muis. Tijd. Ik weet niet wat daar gebeurde. Kostbare tijd. Ja. Ja, dit is wel kostbare tijd, want de cirkel komt er nu alweer aan. Ik heb het zo snel mogelijk... Ik heb het zo snel mogelijk gefixt, ja. Je moet wel denken dat mensen naar achter ons komen. Je zou zeggen van wel, ja. Maar tot nu toe lopen we nog rustig. We komen nu ook weer een beetje bij ons team in de buurt. Ah, die gaan toch zo meteen dood. We komen in ieder geval nog niet in de storm. Dus ze hebben al een voordeel. Goede kwaliteit van streamen, Jan. Hij is sowieso, ouwe. Ik ben goede kwaliteit. Ja? Jouw bouwkwaliteit is heel goed, hè? Weet ik. Weet ik. Rick die heeft nog een sub gegeven aan Jurgen Kamphuis. Dus welkom in de crew, Jurgen. Super dat ik erbij ben. Loopt iemand voor me? Ja, ik pak even rest de cashje. Maar niks aan het zetten. Ik pak hem even voor je. Nee. Nee! Nee, Ryan, jij vieze hond. Ik heb hem 180 damage gedaan. Ah, man. Geen een boom kapot is salty. Ja, nog een boom kapot is salty. Ik vind het helemaal. Weet je, dan stil ik de slurpje lekker. Helemaal voor wakker. Ah, en nu mijn MacBook stemmen, die heb ik zo nodig. Want ik weet hoe het ik heb hem zo hard gehit en dan nakt hij gewoon keihard mijn kill, gek. Oh, staat daar nu iemand? Ze staat bovenop. Want er loopt hier ook iemand beneden. Oh nee, het is gewoon een paaltje. Loopt er iemand beneden? Ik heb een shard nodig. Oh, ik ga deze vent... Oh, oké. Okay. Let op deze actie, chat. Let op deze actie, chat. Here we go, boy. Here we go, boy. Here
allemaal. Ja, ik heb er ook één. Wie schoot me naar beneden, jongen, de dikke het? Die was daar. Oh, die was geniaal. Sorry, ik moest het even doen, ouwe. Goed. Maar die Scar? Ik heb minis voor je. Ik heb al Scar. Heb jij RPG's? RPG's? Ik heb... Jan! Ik kan niet komen! Ik heb een kaart gehit. Sorry, ik wil je in. Ik heb hem. Er liggen hier nog minis, man. Waarom ga je nu vuurwerk afsteken, jongens? Wacht, ik... Hoor het. Hoor je het? Ja. Ze zijn gewoon vuurwerk aan het afsteken. Dat mag helemaal niet. Het is donker. Nee, nou ja. Ik vind het niet erg. Vuurwerk is cool, dus... Ga je gang. Oh, nu moeten rennen. Ryan, we moeten rennen. Ryan. Alsjeblieft. Nu ga ik niet dood door de storm, hoor. Kijk waar we naartoe moeten! Ah, nee! Hebben we launchpad? Nee. Beter laten we gewoon enemies leven. Ja, ik ga nu gewoon in één keer doorrennen. Ik ben aan de rennen alvast. Staat iemand voor me? Wij horen ook vuurwerk. Lekker. Ik ben aan het doorrennen hoor, Ryan. Anders gaan we het weer niet overleven. Ja, ik ook. Het was wel een mooie actie, hè, jongens. Iemand schoot me nog naar beneden. Was jij dat die me naar beneden schoot, of niet? Ja. Nee, echt? Was jij het echt die nou naar beneden schoot? Ja. Jij dickheads, jongen. Veel enemies. Jongen. Rick, die heeft ook nog een subje gegeven aan MoosBakker05. Dus dankjewel, Rick, voor het weggeven van een subje. En natuurlijk welkom, MoosBakker, in de crew, jongen. Super dope dat je erbij bent. Zoveel enemies, ik wil ze killen, hè. Oh, ik heb er 148 headshot. Ik ga schieten, Jan. Ja, ik heb hier iemand bijna dood. Beste RPG ooit daar, jongen. Wat voor vent heb je nu knocked? Iemand die knocked, voilà. Helemaal achteraan. Komt er een naar je toe, Jan? Ik heb hem. Dank je, ik heb er ook nog één. Bovenin, twee man. Ik heb er ook nog één. Alle twee boven geraakt. Ja. Ik heb er nog één. Storm komt er al aan. Nou ja, eigenlijk niet. Ik weet niet of er nog één in zit, dus ik blijf heel veel schieten. Nou, kijk, ze zijn allemaal dood. Ik ben niet weg. Echt? Oh, zoveel. Ik moet rennen, Ryan. We moeten rennen. Nee, neem die loot mee. Ja, neem jij die loot mee. Oh, rent er hier nog één. Ja, kill hem maar. Oh my god. Mijn moment, jongens, is dit. Doe het! Ja! Ai! Dat is zo mooi, ouwe. Oh, dat vind ik echt het beste om te doen, jongen. Gaat die helemaal moeite doen daar, oh. Helemaal zijn best doen. Ik ben er nu niet mee. Ja, fuck. Ja, dat is weer niet handig, hè? We winnen toch wel. Zes mensen. Ja, zes mensen. Valt die zo naar beneden, jongen. Kijk waar we naartoe moeten, ouwe. Kom op. Ik ga die Carpex open. Misschien zit er launchpad in. Ik heb zoveel loot. Ik heb reet te veel, ja. Maar als we het nu niet halen in verband met die cirkel, dan word ik mad, jongen. Carepackers, geen maar. Ik ga wat over Weling, hoor. Ja, nee, ik vind het best hoor wat je doet. Ik ga die carep. Hier zit een luispet in. Ik call hem. Luispet en een RPG. Yeah, precies wat ik wilde, ouwe. Let's go. Hey, ik heb precies gekregen wat Jan, ik zei, man. Jan. Oh, ja, ik ga je naar beneden schieten, ouwe. Nee. Je zit aan de boom. Ja, dan kom je niet uit, dan val je dood. Ryan, kom je nog? Ryan. Hij laat de rijden! heb je er nog zin in of niet? Natuurlijk! God damn it! Oh, mijn teammate zit te schieten hoor! Oh my god. Ik heb je niet naar beneden geschoten, hè? Nou, ik had 7 kills, dat weet ik. Oh my god, ouwe. Hier zit iemand met een auto sniper om me te knallen. Wat zei hij? Ik kreeg hem dat. Dit is moeite. Ik ga lachen als hij dood. Oh my god. Nee, ik ga niet dood. Ik ben beast. Ik heb eigen dunk, hoorde je dat? Ik heb
Je hebt je hele team niet vermoord. Dat is toch mooi, jongen. Oh! Ga je pijn. Holy crap. Ik ga sowieso dood nog. Maakt mij niet afknallen. Heb me nodig. Jan, je bent ontsingeld. Yep. Ze hebben allemaal een RPG, jongen, in de handjes. Ja, ze hebben allemaal een RPG, hè? Ik heb die beste RPG. Ja, I know. Oh my god. Heb ik geen hoop meer. Daar gaat ze even op blazen, joh. Je bent alleen, Jan. Ja, tegen best nogal veel mensen. Oh, nou, 1 tegen 1. Je hebt er die ik heb schild nodig. Je hebt nog, dat is de laatste daar, die sniper. Waar zit hij? Hij zit helemaal op die berg. Ga helemaal omhoog, ga helemaal omhoog. Boven de bomen. Nee, want dan knalt hij hem toch naar beneden, wat ook bij jou gebeurde. Ligt er nog ergens schild? Zie jij schild? Ik had er. Ja. Ja, het is sowieso de laatste. Ga sniper. Waar is die andere? Je had er toch nog één op. Dat weet ik niet, maar ik wil eerst even dit poppen als je het niet erg vindt. Ah, oh, had ik jou nu maar niet genokt, jongen. Nu moet ik helemaal gaan stressen hier, gek. Ja. Oh, wat? Wat? Wat is dit? Oh, de zone. Nee, helemaal niet. De zone is nog steeds hetzelfde. Nee, oh, hij loopt daar. Binnen zoveel seconden gaat de zone en dan is het gedaan. Echt? Ja, dan, dan wordt het gewoon tot het laatste. Hey, de Pizza Hut, de Pizza Hut. En chicken maar chicken in de Pizza Hut. Sorry Ryan dat ik je heb afgeknald, maar ik heb het wel gehaald. Nee. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, lekker man, GG jou. Oh, flik die naar de boom, jongen. Hey, eigenlijk heb ik 15 kills, hè, want die kill van jou krijg ik er ook nog bij. Ja, ik heb er 15 kills. Weet je weer lucht, ja, hoor. dat vind ik nou grappig gewoon, sorry. Zo kan het in lieven. Ik ben eruit. Ah ja. Lekker bezig, I'm, sowieso. I'm dead, bro! You're dead, bro! Super dope dat jullie nog allemaal kijken, jongens. Als je nog niet geabonneerd bent op YouTube, klik even op dat prachtig mooie abonneerknopje. En op belletje als je dat wil. En als je nog niet gevolgd bent op Twitch, dan mag je ook altijd op dat prachtige volgknopje drukken. Oh, by the way, Jan, 15 dagen nog voor de dat vind ik leuk. 15 dagen, dan moet ik al die challenge nog gaan halen. Dat is echt snel gaan. Ja, dan wist ik ook niet dat het al zo snel voorbij was. Ik ben tier 81 nu, hè, dus ik moet... Ik 73. Maar ik moet nog al die schatkaarten moet ik nog allemaal pakken. Ik heb er nog geen één. Ja, en voor de rest moet ik ook nog alles halen gewoon. Belgium Fakes, nog 1 euro genoeg. Maak een tip en trick video voor de pro's onder ons, als je begrijpt wat ik bedoel. Ja, ik zal hem speciaal voor Ryan maken, dat hij niet meer uit de bomen valt. Dankjewel voor je 1 euro donatie, Belgium Fakes. Floris 5113, die heeft nog iets voor 4 maanden achter elkaar gezegd. En dat is maatje 4 met Twitch Prime, omdat ik te skeer ben voor een normale sub. Hey, het is precies hetzelfde, jongen. Dus dankjewel. Dankjewel voor je 4 maanden resub, Floris. Super dope van je. En thanks voor je support, zo makkelijk is het. Istrik 1998 heeft nog 150 bits geneerd en zegt: er staat dat ik met deze cheer cadeautjes uitdeel in de chat. Maar wat zijn de cadeautjes dan? Een kusje van je moeder. Op de wang. Oké. Okay. Ja, ik moest wat zeggen. Dus... Dat. Ja. In, Het is dat mijn soundboard het niet meer doet, anders kon ik regeltjes nu inschakelen. Maar ja, dat is weer een beetje... Dat doet hij niet. Ik vind het een beetje jammer. Nee, ik heb hem er niet meer in zitten. Nee, dankjewel Rick voor je 150 bits. Wido. Oh, enemies. Wido. Wido. Ik weet niet hoe ik je naam moet uitspreken. Maar in ieder geval, dankjewel voor je 5 euro donatie. Gewoon omdat je het verdient. Hey, dankjewel man.
thanks voor je support, bro. Super dope om te horen, jongen. Helemaal. Ik laat helemaal daar. Ik word helemaal wak. Dankjewel voor je support. Ja, Wido, denk ik. Ik weet niet hoe ik het Duits spreek. Yo, sorry, het spijt me. Niet boos worden als je... Ik ga een actie. Nu al? Mensen voor me. Ik ben nog even aan het looten, hoor. Ja, doe maar. Pak ze wel. Oh, zo zelfverzekerd hier, hoor. Ja, eigenlijk totaal niet van. Eigenlijk niet, maar toch wel een beetje. Ik ga hem trappen. Oh, dan ben je helemaal zelfverzekerd als je dat gaat doen. Hey, je zit in dat blauwe huisje, maar ik wil die kant. Hij kan ook in de kelder zitten dan, hè? Dus kijk uit. Boodschap! Hou het mogelijk! Ik kom er nu aan. Dat rookt iemand een brik. Ja, weet je zeker? Ja, ik zag hem een brik. Alright. Ja, ik hoor hem, ik hoor hem. Let op deze pumpkogel! Daar gaan beneden, we! Hij zit beneden. Waar is hij nou? Oh, daar ben jij. Oh! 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 Oh my god, 8 damage. Dank je! Ryan, ik moet in! Ik wil echt niet doodgaan, ik ging ook al zo slecht. Heb je hem? Nee. Ja. Oh, thanks. Hey, het is een rode duivel. Hey! Hey, dankjewel dat je me even hielp, hè, jongen, want ik was heel scheef. Ik deed eerst 80 damage, maar ik dacht dat ik hem had kijken wegkruipen. Wacht, doe net alsof je hem niet ziet, hé. Doe net alsof je hem niet ziet wegkruipen. Dan gaan we net doen alsof we aan het zoeken zijn. Hey, Jans hier? Ja. Jans is Belg. Ja, dat kan. Oh, waar is hij nou? Huh? Ik kan hem niet vinden. Helemaal. Waar is hij nou? Ik word helemaal wak. Ryan, ik ben hem kwijt. Huh? Ik kan hem niet vinden. Huh, Ryan? Wie? Ik kan hem niet vinden. Weet ik niet. Ook niet. Ik weet niet. Oh, daar. Ik weet niet waar. Nee. Nu verpest je de grap, jongen. Nee. Ja, te laat. Helemaal grap weg hier, hoor. Ik heb een mini voor je. Hier. Hey, Jan, je stinkt. Serieus? Ik wou ze gewoon serieus. Huh? Het lijkt net alsof iemand dood ging. Ja. Hey, pak de mini's even op, Ryan. Ryan, pak de mini nou eens even op. Oh, prachtig. Oké. Je bent weer al heel tijd aan het kloten. Ja, nu ben ik weer op het kloten. Wat gaat stukje aangekomen. Ja, joh. Zolang we maar niet doodgaan, hè. Geef ik net wel bij, ik had 10 AP, maar daar hebben we het nu niet over. Dat is een ander verhaal. Ik heb die mensen naar beneden schieten. Ja, ik weet nu wel dat ik niet meer omhoog moet bouwen, want dan schiet jij me naar beneden. Ja, oké, we nog van de Discord Gathering. Niels helemaal uit België naar Utrecht gereden. Sowieso, man, het was rete druk op YouTube Gathering dit jaar. Behalve de tweede dag aan het einde, want toen had ik jullie allemaal gezien en gesproken. Maar het was wel lachen. Het was veel volk. Ja. Nou, er zijn... Oei, joh, dat heeft ook falling damage. Zijn mensen in dus de default geweest, man? Ja, maar het is komen. Crazy Jeff heeft ook nog 1 euro genitst. Dat kan je misschien een speciaal matchmaking maken of zo dat iedereen mee kan doen. Ik denk dat daarvoor Oscario niet zo is. Als ik custom matchmaking kan aanmaken, dan ga ik dat sowieso doen. Maar dat doen ze maar heel strikt aan mensen geven. Vraag dat zelf aan. Geef het sowieso aan een paar mensen nu. Misschien krijg ik het ook, maar dat is nog niet 100% zeker. Voor niemand is het nog 100% zeker. Maar het gaat er wel komen voor veel mensen. En ik heb het ook gevraagd aan ze of ik het mag. Ryan? Ja, ik heb een boommateriaal, kut. Dank je, bro. Hey, Scar. Hey, Merk. Je staat gast onder in één keer, die had ik even niet gezien. Heb je veel boommaterialen? Nee. Sorry. Misschien nu wel, maar... Nou ja, 200, 100 en 100, dus... Nou, ik kan beter even hakken. Ik had even niet gezien dat die gasten stond in één keer. Ik word helemaal wild. Dankjewel in ieder geval Crazy Jeff voor je ene donatie. Als ik custom matchmaking kan... gaan doen, dan gaan we sowieso met jullie spelen. En dan gaan we misschien ook wel wedstrijden en alles doen. Moeten we even kijken hoe en wat. Sowieso ga ik binnenkort waarschijnlijk gewoon toernooitjes opstarten voor iedereen. Die win ik wel, hoor. Dus dat kan wel leuk worden natuurlijk. Maar ik moet toch even kijken hoe ik dat precies ga doen. Er zijn nu al heel veel mensen die toernooitjes doen. Ja. Dus voilà. Ik moet even kijken hoe ik dat ga doen allemaal. Maar dat komt wel goed. Ik ben sowieso een ideetje aan het uitwerken. Word je geraakt? Ja, waar? Boodschap! Hou het mogelijk!
mogelijk gek! Oh hier, waar we net vandaan kwamen, man. Zuidoosten. Ja, ze hebben allemaal sniper, ouwe. Het zijn er redelijk veel. Helemaal mooi. Ik word helemaal wakker. Toch als een rij in de gaten, hoor. Ja. Ik heb geen schild meer, man. Dat is zo kut, hè. Ah, ze hebben net mee afgeschoten. Ja, maar sowieso dat ze in één keer achter ons komen, vind ik wel raar. Oh, hier zijn nog mensen geweest. Want waar zijn ze dan überhaupt vandaan gekomen? De lucky bastard, jongen, dat die tweede kogel niet raak ging. Eentje is sowieso bijna dood. Hij schiet nu op mij. Heeft hier nog een kist? Nee. Als ik geen schild heb, dan... Eentje zit in dat rechter torentje, die sniper. En er zitten er twee links daarvan. En die hebben geen sniper. Maar ja... Je kan nu niks, dat is het probleem. Ze pieken ook niet. Nee, ze pieken niet. Oh, ze gaan rennen. Die heb ik geraakt, 24. Zit hij zo ook niet veilig? Ja, ze gaan weer bouwen. Ik kan niet pieken, want die sniper die is gevaarlijk dan. Ik heb iemand sowieso weer twee keer geraakt. Ik raak ze heel de tijd, maar ze zijn ook heel de tijd aan het healen, dus... Oh, er komt iemand naast me. Hoor hem. Ik kan hier niet bouwen. Ja, met 63. Oh, kut. Wat? Wat? Kaart gehit, wat doe je nou? Mis? Oh, wow. Ik heb hem! Mis is het raar. Kijken of hij wat heeft, man. Ik had zelf ook scope TR. Oh, nee, dat is onze teammate met de scope TR. Dat is onze teammate, bro. Ja, ik krijg een raid hoor, Komt er een bij me? Hij rent weer weg, jongen. Wat zijn dit allemaal voor pussies, joh? Waar is hij? Hij zit daar in zijn beestje. Oké. Oh my god. Ik heb hem geraakt nog. Ik heb geen bouwmaterialen meer. Nee, ik heb geen bouwmaterialen meer. Ik kan niks meer. Ah, kut. Ik val heel meteen naar beneden, joh. Hij komt eruit. Ik heb hem. Ja, pas op, achter zit er nog één. Oh kut, ik wil bouwen, maar dat kan natuurlijk niet. Jij bent dood. Ja, kut man. Er staat een heel team naast me, ouwe. Ze hebben gewoon geheel de tijd gewacht daar bij Dusty Devil totdat een team hun kwam helpen, jongen. En ik had geen bouwmaterialen meer. In één keer staat er 8 man daar. Wauw, man. Daar konden we niks aan doen. Ze stonden gewoon heel de tijd te wachten bij die rand totdat hun teammates kwamen. En ik had geen bouwmaterialen meer. Wow. Dat was zo dom, jongen. Maar er nog 2 teams was er. Ja. Ja, nee, het waren gewoon 8-9 man die in één keer kwam. Dat is zo'n team die blijft heel de tijd bij elkaar lopen. Daar kan je niks aan veranderen gewoon op een gegeven moment. Is slim, maar. Ja, het was wel slim, ja, maar ja, ze kwamen niet, man. Ik heb ze allemaal geraakt, gewoon. Maar ja, boeien. Always 3123, dankjewel nog voor je abonnement, jongen. Geniet natuurlijk van je motorcross en alles wat erbij komt. Finn van der Weijer, ook nog bedankt voor je abonnement. Geniet. Sorry, dat was een boertje. Geniet natuurlijk ook van je motorcross, alles wat erbij komt. Finn van der Weijer en Always 3123. Thijs Kleinman, of nee, Thijs Kleinjan, die heeft nog 1 euro genissen. Joan, ik ga dik als ik aankom en leuke video's. Dankjewel, Thijs Kleinman, dankjewel, jongen. Je spreekt het uit als Widow. Oh, gewoon Widow. Ah, maar Widow ziet er beter leuker uit. Ja, Widow heeft nog een keer 5 euro genissen. Sowieso high 5 voor jou, jongen. Dankjewel voor je donatie. Super dope van je. Ik ga salty.
Dankjewel voor je support, Widow. Of ja, Widow. Maxi Boetier heeft nog gerist voor 38 maanden achter elkaar. Hij zegt, hey, de streak is still alive. Lekker bezig hoor, Maxi Boy. Dankjewel voor je 38 maanden resub, jongen. Radiums, die heeft nog 100 bits gedoneerd en hij zegt, lekker bezig bro. Dankjewel, Radiums. Rick, die heeft nog een sub weggegeven aan Moobot. Dus ja, Moobot kan je wel bedanken, maar je bent een robot. Dus dat gaat helaas niet. Maar Rick, dankjewel voor het weggeven van nog een subje. En Rick, die heeft nog een keer 1 euro gedoneerd en hij zegt... is goed, Rick. Is goed, jongen. Dankjewel voor je ene donatie en voor het aanbod, man. Super dope van je. Thanks voor je support, jongen. Het is Cario. Eén enemy in Bloegeland. Uh-oh. Ik heb een groene AR. Ik pop shit, check hem eraan. Ja, de teammate zit ook bij Blue, dus ik weet niet. Is dat dood waarschijnlijk? Nee, heb je iemand is knocked, maar ik weet niet of hij dat heeft gedaan. Moet ik helpen of mag ik doorlooten? Ja, loot maar door, want ik help hem ook niet namelijk. We kunnen hem wel helpen, maar ik weet natuurlijk ook niet of hij hem al heeft. En anders wordt zo meteen alle loot gestolen van je. Robos horen er ook gewoon bij, precies Jurgen, precies. Thanks voor alle support jongens, dank jullie wel. Ik denk dat hij me heeft gekilled, want hij is namelijk de kelder in gegaan. En je gaat niet de kelder in lopen als je nog weet dat er een enemy zit. Ik zie geen enemies, man. Oh, die wou ik niet oppakken, man. Ik heb nog geen shot die houden, dat is wel kut. We need a shot team, my friends. Boom staat maar geluid, ja. Nou, ik denk dat ik sowieso even gewoon naar Fatal loop, man. Ah, ik dacht die bergen. Nee, wat? Oh nee, Fatal zit ons hele team, laat maar, dat is niet handig. Ik ben beter Rito's. Ja, maar Rito's zit een heel team van 20 man, dus dan ga je sowieso dood waarschijnlijk. En ik heb nog als we naar Rito gaan. Worden we sowieso gesandwiched. Ja. Helemaal, man. Ik word helemaal wakker. We kunnen beter hier gewoon die berg op gaan, dus een beetje opwachten. Zarek heeft nog een sub gegeven aan Tim Jansen 0. Dus Tim Jansen 0, welkom in de crew, jongens. Super leuk dat je erbij bent. Geniet natuurlijk van je emoticons. En alles wat erbij komt. Even kijken hoor. BB YouTubers die heeft nog 99 cent gedoneerd. Dus dankjewel nog voor je donatie. YouTube, die heeft nog 2 euro gedoneerd. En hij zegt, je bent super goed in Fortnite. Sub op YouTube. En dat schrijf je als Joep. En dan Joep, weet je wel, Joep van die Nederlandse naam. Joep, J-O-E-P. En Eatshoep, die heeft ook nog 99 cent gedoneerd. Dus dankjewel voor de donatie, jongens. Dank jullie wel voor de support. Heb je hier nog bandage? Ik wil even weten hoe ver je dit nou kan gooien. Wacht even. Oké, ver. Moet het even uittesten, hoor. Dus ik zie steeds meer mensen namelijk die voor me nemen en gebruiken. Dus vandaar dat ik het even wilde testen. Teammate is daar doodgaan in retail. Ewa, Lotte. Mensen voor ons, oost. Ja, I know, want daar is de teammate ook dood gegaan. Laat het heus. Ik loop een beetje over rechts, man. Ik heb namelijk nog geen shotgun. Ik gooi granaat. I need a shotgun. Afleiding. Oh, ik zie hem lopen, zo'n John Wick. Ah, ja. Hij is weer kwam. Ja, dank je. Komt er nog één aan? Achter. Je hebt het ook? Komt er nog veel meer, komt er nog veel meer. Ik heb een shotgun nodig, man. Jij ook, toch? Ik ook, ja. Ik heb een shotgun. Ik heb deze. Oh, achter ons, achter. Oh, je sluit me in, ouwe. Ah, sorry. Ik loop heel veel stukje achteruit. Ik denk dat die vet die ik net knocked heb geschoten voor die 5 of niet. Op het huis. Waar is hij voor? En dat was ik. Ik heb ze geraakt. Ik heb er 2. Zit er nog 1? Ryan! Ja? Ik heb hem. Nog meer? Ja, bovenop. Kaart hit. Een keer hit.
heb hem. Ik moet de shotgun hebben. Voor nog. Heb je hem? Ik ga dood. Waar is hij dan? Ja, hier bij mij. Je kunt nog meer bij mij. Ja, ik heb hem. Kijk uit, kom er nog meer aan. Ik heb geen boommateriaal meer. Ik ren weg, man. Althans, ik ren niet weg, ik ga even het dakje op. Stickies? Ja, ik heb helemaal nooit daarnaast. Heeft je kaart geraakt bij jou? Ik moet healen. Hé, joh, maar. Dan letterlijk naast me. Oh. Oh, kut, ik ben dood. Kut, Jan, ik ga niet meer. Waar zit hij? Ja, ik heb heel weinig HP. Hij schiet nu meteen kapot. Ik heb hem. Dank je. Door veel mensen knocken. Ja, dat is niet normaal, jongen, nu. Holy knetter, ouwe. Zo. Ik zet de kampvuurtje neer als je wil, hè. Wel teamwork. Oh, kut, dat is geen kampvuurtje, sorry. Een medkit? Oh, daar ligt die kamp. Heb ik hem nog niet opgepakt? Oh, daar ligt er nog, sorry. Holy knetter. Waar is die kampvuur? Boven hier, waar ik sta. Moet je even een trappetje op, daar ligt hij daar. Zo, jongen, ik geef een snel mes, kill om shotguns op te pakken, gek. Ah, zit ze sowieso wel safe. Ja, we hebben er ook echt vet veel gekillt, jongen. Ik heb nog nog Jan. Best. Wait, boom, man. Thanks. Sorry. We hebben nog lange na niet iedereen geloot ook, hè. Achter de bouwwerken, zie je? Zag je? Ja, ik zie hem. Kut, dat was mijn schot, Brody. Waar is hij? Hij is geraakt. Dood. Zit er nog één. Lekker. Maat, zag je die noobtsoep? Hij schoot hem tegen me aan. En ik ging er nog serieus bijna door dood ook, jongen. Holy knetter. Het is een sniper. Ja, ik heb die minis mee allemaal. Moet ik die noobtsoep meenemen? Ja, want ik heb sniper mee. Heb je RPG's? Twee maar. Maar we moeten nog even mensen looten, hè. We hebben nog lang na niet iedereen geloot. Ja. Zo, jongen, hoeveel kills heb jij? 6. Ja, lekker. Ik heb ze allemaal geraakt bij jou, hè? Ja. Holy knetter, jongen. Maar die noobtsoep kwam tegen me aan, dus ik moest heel snel bouwen. Ik schoot de hele tijd. Ja, klopt. Ik ben nu ook een stukje naar beneden gevallen. Dat was mijn schuld, maar ja, dat is niet heel erg. Ja, ik heb wel ik heb één lekker shotgun doen. Er liggen overal shotguns, hè? Ja, ik weet het. Ik heb er één. Ik wil ook nog een pump meenemen, hè? Ik heb nog 4 RPG's, man. Hier, kom maar. Ik heb gedropt. Onze teammate komt eraan, hoor. Ja, die komt ons nu helpen, jongen. Onze versterking. Ik heb denk ik wel wat dingen achtergelaten. Sorry daarvoor, maar... Ja, ik kom voor niet anders. Voor ons staan mensen. Ik schiet niet. Kom. Ik schiet aan. Kom, nee. Je piekt, Jan. Nee, niet schieten. Er zijn er meerdere, hè? Oh, je hebt hem knocked. Oké. Okay. Ja, ik heb hem knocked. Ja, ik wou juist dichterbij komen, maar dan is het goed. Piekt hij me nou? Oh, je piekte hem te lang, ouwe, maar... Je hebt geraakt, Tom. Hè? Zou je niet aankomen? Ja, Jan, ik ben er niet, hoor. Nee, ik heb zo. Hij zat op 3-5, dus. Ik dacht dat die vent een loopie was. Nee, het waren er 3. Daarom zei ik niet schieten, want ik wilde eerst weer dichterbij komen, maar... Oh, nog één achter je. Die is goed, Jan. Kom eraan. Ik heb hulp nodig. Kom eraan. Geraakt. Ja, lekker, je hebt hem. Toppie, bro. Ligt een RPG, by the way. Maar die ga ik niet meenemen. Tweeën, hoor. Sorry, ik was heel veel medkit aan het poppen. In één keer stond hij er. Ik ben nu mijn medkit aan het poppen. Goed dat ik het zei. Mijn minis liggen nog beneden, man, als je die wil. Ja, ik hou even alles in de haten. Ik had hem niet eens nakomen, jullie gast. Ik kill echt, ik raak iedereen, jongen, jij komt aan. Pop! Ja. Je pakt ze allemaal. Ik moet zo nog hard raken. Oh. Ik wil een minis pakken. Ik heb minis voor je, hè? Als je iets nodig hebt, zeg het maar, hoor. Ja, jij hebt minis nodig en ik heb ze. Ja, ik ook. Oh, je hebt zelf minis? Ja, kan je meenemen? Ja, tuurlijk. Okay, nice. Heb je zo'n boommateriaal nodig? Nee, ik heb 900 hout.
Oh, we moeten rennen, man. Kogels? Ik ga hier het bergje op, even kijken of mensen lopen, dan moeten we gaan. Ik heb ook geen kogels nodig, ik heb alles. En heb je nog RPG's? 10. Ik weet niet hoeveel je er mee kan nemen, moet je even kijken. Pak ze hoeveel je kan, als het overblijft, pak ze daar, daar. Hier. Waar? Hier. Oh. Ja, kijk, dan neem ik degene mee die je niet kan meenemen, want dan kan ik ze die weer droppen als je die weer nodig hebt. Dus ik kan er natuurlijk nu maar maximaal 12 extra meenemen. Dus als je 6 in je noobtroep hebt, kan je nog 12 reloaden. Dus 8 in totaal. Helemaal, man. Ik word helemaal wakker. Schat jij nou? Ja, dat ben ik. Okay. Ik denk mensen op de berg, 30. Ja, ik loop door, man. Ik vind cirkel, hè? Helemaal mooi. Ik word helemaal wakker. Dank jullie wel voor de donaties, jongens. En de subs. Minis. Nice. Ja, ik heb er al 7 mee, dus ik ben ook al doorgelopen, want ik wil niet in die cirkel komen. Hoeveel kills heb je? 8 of zo nu? Ja, 8. Dan hebben we er nu 14. Zo! Je hebt er ook al 6. Dat duurde lang, jongen. Ja, ik heb ze allemaal geraakt. Jij hebt ze bijna allemaal gekilled bij mij. Ja. Oh, schot jij dat? Ja. Oh. Nu zien ze... spot verraden. Ja, maar, ja, precies, ja. Nu weten ze dat ik die carepacks ga pakken. Oh, minis. Ligt er een golden RPG naast? Nee, ik neem niet. Weet je wat, ik neem een RPG mee. Nee, ik neem geen RPG mee. YouTube, chill. Keuzes, hè, keuzes. Ja. Daar leven 17, er nog 16. 16. Ja, daar leven er nog veel, man. Even kijken van hoeveel van welk, hoeveel van elk team. Ik vind en van één team leven er nog 10. Er leven er nog 10 van één team. En van ons team nog 7, van ander team 4 en van ander team 2. Dus... Sowieso het team van Rico, dat er allemaal zit. Ja, of het team dat helemaal nu nog uit de storm moet komen, hè. En kijk wat onze teammates aan het doen zijn. Die zitten totaal niet op te letten. Dus dit moeten we even in de gaten gaan houden, man. Ja, die gaan dood. Oh. Ik ben sowieso in de cirkel, dus ik heb het al gehaald. Ik vind het helemaal... we moeten even gaan opletten. Helemaal wak. Ons team opletten. Hebben we gewoon niks meer aan, hoor. Nee, die gaan het ook niet halen, joh. Ik ben sowieso in de cirkel. Eén teammate zit al in de cirkel. Die zit in een bosje, volgens mij. Dat mag voor mij, dat vind ik niet erg. Hier zijn nog geen mensen geweest. Carepacks laat ik liggen. Ik kan ze wel pakken. Althans, grote schild heb ik wel nodig. Ik ga hem toch even halen, man. Ja, ik hoor het wel. Wat is die teammate nou aan het doen? Volgens mij is het serieus die ene teammate die in de cirkel zit, zit in een bosje. Want hij beweegt namelijk ook niet. Zie je het? Ik ga even zo meteen gedag zeggen. Even kijken. Als hij in een bosje zit, vind ik het wel komisch. Ja, ik keek even waar hij zit. Even kijken. Hij beweegt. Hij rent. Oh ja, hij rent nu. Ja, ik zie het. Hey, toch even... Hey, ik heb een groot shield hier voor me. Voor je. Als je naar mijn plek toe komt, ligt er nog één groot shield. Ik kreeg 2 uit 1 care package. Yo, teammate. Hallo. Oh, kijk uit dat die teammate niet pakt. Hij loopt niet die kant op. Dus pas op, man. Waar ligt hij bij de care package? Bij die stalen... Bij die stalen muurtjes van mij. Enemies. Oh, hier. Oh. Wordt er op jou geschoten? Nee, iemand is wel gekilled. Ja, en ik word hier. Ja, ze komen eraan bij mij. Ja, ik ben die shield aan het nemen. Bij mij. Kameraden. Kan je meteen naar mij toe komen? Want staan er hier van 3 of zo hier voor me, man. Het is niet handig wat ik doe, maar ik ga het wel doen. Hier, die check. Oh, wat een kut aim. Oh my god. Ik heb er 1 keer 3 keer geraakt, maar ik had 1 grote scheid aim. Ik ben er niet, je rent verder, hè. Ja, omdat ik op hem af moet houden. Oh, het is een goede bouwer. Het is een hele goede bouwer, ouwe. Holy knetter. Oh, je raakt mee. Ik ben naar beneden gegaan. We moeten kijken of we hem uit de lucht kunnen schieten, man. Probeer hem te laten instorten, Rai. Ja. Zat er nog mensen? Ja, I know, maar hij moet eerst weg. Ik heb er 1 out. Ja, ik heb meteen problemen hier, hoor. Ik heb er 1 out. Ja, ik ga dood. Ik heb me geraakt bij jou. Ik heb 19 HP, man. Ja, dat gaat door de muur heen. Kut zo, jongen. 1 goede bouwer, hè, die gast. Ik heb hem keihard gehit, jongen. Er zat 1 goede bouwer tussen en die killed me. Lekker Ryan. Lekker Ryan. Rechts nog meer. Uh-oh. Gewoon reloaden. Gewoon rustig. In de storm kan je zitten. Goed zo. Nog links. Links. Bouwt er ook. Ja, lekker. Oh my god, lekker. Holy shit, Ryan. Loop nu door. Die gast die nog leeft is die goede gast. Pas op. Die zit rechts van je. Rechts van je. Bij die boom.
Daar zit hij, bij dat steen. Daar zit hij. Zie je hem bouwen? Ja. Als je een noobs op hebt, moet je naar binnen schieten. In dat hockey. Oh my god, schiet hem in dat hockey. Schiet noobs in dat hockey. Ja, die voor je, die ja. Schiet hem daarin. Ik weet niet of hij nog zit, maar boeien. Zo is genoeg, joh, we waren. Ja, je hebt hem. Lekker, jongen, zie je wel. Oh, ik heb hem nog. Er komt er één naar je toe. Oh my god, je hebt ze allemaal gekild daar, hè? Holy shit! Holy shit, ouwe! Oh, teammate! Oh, en de laatste teammate die nog leeft is een noob. Oh, je had ze allemaal daar in die storm, jongen. Ja, I know. Oh, nog een kill, 16. 16, jongen. Nog één, 17. Holy knetter, Ryan. Dat is natuurlijk het beste potje. Maar dit was dat team van 10 dat in één keer voor ons stond. Ja. En deze gast gaat die ook dood en hij heeft gewonnen. Die gast heeft gewonnen die uit de storm is gekomen. Als ik die vent had, had hij misschien nog een kans gemaakt. Nee. Ja, maar iedereen kwam uit de storm, zie je wel. Ja. En wij waren er nu al te vroeg, maar ik wist ook niet dat ze nog allemaal... Ik had er maar 6, want jij hebt allemaal kills gestolen. Ja, maar ook een keer, hè. Ja, joh. Holy, je had er echt veel daar in die storm. Iedereen moest rennen daar, jongen. Dat was sowieso iets van 6 man, hoor. Dat ja. Die was sick, kill jongen. Kill chain. Hey. Iedereen zegt dat we iemand hebben gekilled. Maar ik heb geen flauw idee wie dat is, ouwe. Wauw, ik snap zelfs niet wat die vent in de hockey deed. Die zag die noobchips aankomen en... Ja, die bleef gewoon zitten, joh. Dat is heel fuck. Ik denk niet dat we een streamer hebben gekillt, chat, by the way, dus... En zowel, ja, dan kan dat, maar dan maakt het me niet heel veel uit, eigenlijk. Jij killde. Nee, net of zo. Ik zag iedereen spammen dat we iemand hadden gekillt die streamt, maar... Geen idee. Maar ik maak ook niet heel veel uit, als ik eerlijk ben. Ja, yeah, tryhard in de lobby. Yeah. Oké, dat was weer genoeg. Enemy spotted. Ja, je hebt Ninja gekillt. Nee, sowieso kan je geen Amerikaanse streamers killen, hè, want die spelen niet op Europese servers. Dus dat kan sowieso niet. Zetalk heeft nog 1 euro gedoneerd. En hij zegt, Jojan, heb je nog tips voor startspelers en bouwtips? Bouwen moet je gewoon heel erg oefenen. Ik moet er zelf ook nog mee oefenen, want ik speel niet genoeg. Spelers die net beginnen... Kijk naar YouTubers. Goeie YouTubers. Niet naar mensen die ook slecht zijn of wat dan ook. Maar je kan best wel veel leren van andere streamers. Het kijken naar gameplays van 1 kill. Ja, dat zou ik niet doen. Maar je kan best wel een speelstel overnemen van iemand die heel erg goed is en proberen dat te evenaren. En al is dat wel heel erg lastig. Maar je kan het altijd proberen, hè? En al mijn team is de knut aan het nakken. Er zitten sowieso 2 enemies hier voor me, man. Kom eraan. Hij was shotgun, kut. Waar zit hij? Die en de gas station. Ik heb geen ammo meer. Ryan. Oh, ik heb er nog één knocked. En ja, die andere, dank je. Sorry, jongens. Oh my god, mijn aim is echt accuraat. Door die game. Sorry, jongens. Het ziet echt zoveel raak door deze game uit. Omdat je zoveel enemies... Ja, maar je kan hierin juist heel goed oefenen. Dat vind ik heel fijn eraan. Je bouwen kan je ook... Ja, precies. Precies, mee eens. Daarom. En ik moet mijn bouwen nog goed oefenen. Dat is die farkel. Ik vind het sowieso wel best om hierin te oefenen. Oh, pas op. Hij staat er. Vet lag. Ik heb geen kogels meer. Hij is letterlijk one shot, die gast, ouwe. Waar ben je? Dood. Pik hem dan. Dank je. Ja, sorry, ik heb geen ammo meer, dus ik kan niet veel. Oh, je hebt hem al gekillt. Sorry, dat was ik. Jezus. Ja, sorry hoor. Zo irritant als je geen ammo meer hebt, hè? Dan kan je gewoon niks. Nee, ik heb die vent ik heb ook geen bouwmaterialen meer. Heb jij ook ammo of... Nee.
38. Ik een 0. Ik kan wel wat droppen. Ja, even kijken, want hier zijn er ook nog nocht gegaan, maar die... Ik heb 19 kogels los. Ja, die teammate heeft hier alles opgepakt qua loot. Je ammo kistjes. Oh, hier. Ik heb er 9. Ja, 9 kogels. Ik loop snel naar die andere villa. Ja, ik kan wel 10 of... Ja, je kan me volgen, maar moet je me even volgen. Want ik moet sowieso bouwmaterialen hebben en ammo hebben, anders kan ik niks. Neem gewoon zoveel mogelijk wapen. Of we kunnen die berg hierop. Zeg mijn naam. Tim Soenen. Hallo, jongen. Hallo, hallo, hallo. We kunnen een villa looten en een berg hierop. Ja, maar die berg, daar ligt nooit echt iets aan, hoor. Ben je dat torretje? Oh, dit ben jij, joh. Ik dacht, iemand gaat mijn kist stelen. Een slurpie. Oh, en een volle AR. Oh, je hebt de ammo meegenomen, man. Oh. 15 droppen of zo. Ja, klassiek. Ja. Hier hebben we een ammo boxje waarschijnlijk. Hier ook nog een AR ammo. Zo. Voor het eerst dat ik op zoek moet gaan naar ammo boxjes, joh, hier. Nou ja. We moeten naar het noorden. Ja, ik loop sowieso naar het noorden toe. Het is wel jammer dat jullie dubbele bouwmaterialen hierin krijgen. Het zou wel fijn zijn geweest. Ja. Dus dan krijg je echt iemand in mijn chat zegt, gingen de bouwmaterialen niet uitgamen. Nou, bouwmaterialen gaan sowieso niet uitgamen. Want de bouwmaterialen zijn wat gamers. Fortnite maakt. Er komt wel een speciale game mode waarin je een limiet aan de bouwmaterialen hebt. Een lagere limiet aan de bouwmaterialen hebt. Dus je kan nu 9999. Of nee, 999 van alles. Maar dat gaat in een bepaalde game mode gaat dat minder worden. En dat is een test. Want ze willen namelijk misschien wel... Bovenop. Ja, ik zie het. Ze willen misschien wel in de gehele game ook dat je maar minder bouwmaterialen kan hebben. Dus hoe ze dat precies willen gaan doen, weet ik niet. Ik vind het eigenlijk op deze manier wel gewoon chill. Twee links. Maar ja, we gaan het vanzelf zien natuurlijk. Wat de heck? Hoezo? Wat is dit voor onzin? Huh? Hij kan mij zien en ik hem niet, ouwe. Kan je me reviven? Wauw. Dit was... Oké. Dit was complete bullshit, ouwe. Teammate. Die gaat het ook gewoon rustig lopen editen. Ik heb geen bandage of zo. Oh, en hij gaat nu alles nakken. Ik heb kampvuur. Ja, kampvuur zet maar neer, want ik heb niks. Ik heb medkit, ik heb medkit. Oh, thanks. Wat is teammate? Hoezo, hoe zag hij mij, ouwe? Wat is dat? Dat komt omdat je beeld... Ik weet al waardoor hij me zag. Je kijkt natuurlijk een third person, maar je beeld zit een klein stukje naar rechts. En omdat hij dus met zijn rechterkant zo langs het hoekje keek, kon hij meer van mij zien dat ik van hem kon zien. Ik steel heel veel de loot, hoor. Ja, ik steel heel veel de loot, want... Maar dan moet je wel blijven liggen, houden. Dus daarom kon hij me zien, omdat je net ietsje rechter... net ietsje meer naar rechts je beeld. Ik zet kampvuur neer. Mijn fout, sorry. Ik dacht ook al dat hij dood was, daarom stopte ik überhaupt al met schieten. Maar ja, dat was hij nog niet, dat heb je zelf ook al gezien. Is niet erg, joh. Wel even nog. Holy crap, ze hebben een dikke beest gebouwd. De teammate gaat het kampvuur kapot maken. Enemy jou? Hè? Zit er iemand bij jou? Nee. Nou ja, ze zitten wel bij me, maar die zijn nog wel een stukje weg. En teammates beginnen ze te pushen, dus ik wil eigenlijk hetzelfde doen. En kijken of ik in hun rug kan komen. Ik zit ook al te kijken. Ik probeer in hun rug te komen, man. We zijn in een afgeschoten, de bloed komt naar beneden. Ah, oh shit, ik word gesniped, ouwe. Er staan redelijk veel mensen voor mij, man. Ja, ik probeer uit die kraten te komen. Hoe is het mogelijk, gek? Kom er ook aan. Oh, de berg ook. Oh, de berg ook. Zijn dat niet onze teammates? Nee. Ik heb die vent geraakt daar. Je valt. Ik heb hem knocked. Dank je. Au, au. Oké, ik ga dood. Ik heb een boommateriaal mee. Kut. Ah. Ja. Ik weet niet hoe dat is. Holy knetter.
Moet healen. Ja, ik ook. Ik had even die gast niet verwacht dat hij gewoon dan met zijn shotgun om me stond te wachten. Oh, lag ook minis, kut. Ja, teammate kreeg geen boommaterialen. Ik heb ze daar ja, nee, niet met band. Zijn we nou echt met banders, bro? Echt zo fucked, gewoon. Oh, op Dusty. Serieus? Dit is echt zo'n grote dickhead. Bro! Nee, die wil ik niet. Ik wil je banders hebben die je net van mij knakt. Dank jij, hij heeft het al teruggegeven. Hij heeft al niks teruggegeven. Die vet, die nakt gewoon mijn banders, hero, ouwe. Ja, wacht, hoe ga ik dan neem ik snel die minis. Oh. 28 kogels. Oh, ik heb 137 nu. Ga je wat droppen misschien? Ja, dan moet je even. Ben je bij mij? Oh, wacht even, ik word weer beschoten. Ja, ik word beschoten. Wacht, ik drop hier, ja. Kom je? Waar ben je? Hier beneden ligt het. Hier, daar. Thanks. Oh, ze zitten daar te campen, man. Ja, ze zitten daar te campen. We kunnen beter gewoon wegrennen. Ja, ik ben al bezig. We hebben de boommateriaal niet voor. Ja, ik wel, maar ik ben al aan het wegrennen nu. Ik kan maar vier metalen dingen zetten. Ik heb ook geen sniper, dus. Oh, teammate pusht het al, by the way. Oh, er loopt een bosje achterin. Ze komen allemaal via achter pushen, man. Ik ga erop af. Ik ga erop af. Loopt een bosje. Al die teammates gaan erop af, dus ik doe ook mee. Ik zie er al een zitten. Ik heb geen sniper. Ik kan makkelijk nu iemand snijden. Hij zit daar. Precies waar mijn richtpunt zit, maar ik heb geen sniper helaas. Hebben we laten vallen? Hij rent nog voor onderaan. We hebben sowieso één. Heb jij een sniper voor mij, bro? Ja. Oh, ik zie hem. Lekker. Wat? Ik heb er één. Oh, dat was mijn fout. Oké, wij vallen in een krater. Er loopt nog één naast me, joh. Ja, die komt van hieruit. Ik neem die medicbox. Iemand in de krater, nog iemand in de krater. Ik heb die medicbox. Er worden nog mensen lopen. Er liggen hier nog minis, man, als je wil. Rij. Nou ja, ik kom ze halen. Oh, word jij geraakt? Nee, jij. Ik niet. Ah, wie hoort het dan de hele tijd? Ja, enemies zitten op ons met RPG's schieten. Komen enemies aan met RPG's houden? Ik zie het. Oh! Dat ook nog iemand in de kraas, ja. Sorry, ik moest even bukken, jongens. Ik weet dat het niet werkt, maar dat maakt niet uit. Het gaat om het idee. Niet op mij schieten, nou. Bro, je vent in de kraat nu. Ik weet dat bukken niet werkt voor RPG's, maar spijt me zeer. Ik kan me ook pushen. Ik heb geen boommaterialen, nee. Dan heb je veel boommaterialen. Ja, maar ik ben nu met enemies bezig, houden. Ja, doe maar rustig aan. Ik kom, oh, hij was maar eens eentje, wat? Oké. Dankjewel, teammates. Ik zit serieus te bukken voor een RPG, maar dat slaat er helemaal nergens op gewoon. Mag ik die bovenmaterialen? Ik zal even droppen. Hier, ik heb 258 steen voor je. Ik heb ook 500 hout, maar dat hou ik even als je niet aankomt. Ik heb die RPG mee, hoor. Oh, we moeten rennen by the way, man. Let's go. Oké. Ons team, de mensen die van ons team nog leven, die zijn wel goed, ouwe. Dus dat is wel super fijn om te zien. Ze kunnen wel schieten, die mensen die nog leven. Ik heb er 8. Ik heb er al 5. Lekker, dan hebben we er sowieso 13. En als rug? Ja, maar ik loop door, want we moeten rennen namelijk voor die cirkel. Eén iemand rent ook wel achter ons aan. Een Veler skin. Ik denk dat mensen ons oppakken met een fort al, hoor. Dat denk ik ook, maar ja, we moeten het toch echt proberen. Ik heb die RPG laten liggen, die had ik misschien beter kunnen meenemen, denk ik. Ik heb hem mee. Oh ja? Oké, beter. Ja, ik wil altijd dubbel shotguns hebben. 10 hier. Oh. Kijk hoeveel je mee kan. Pak het eens op. Ik denk wel dat mensen op die berg hier zitten ook. Hier. Oké, degene die niet mee kan. Op een zetels. Je hebt er 9 van me gekregen. Ja, maar we moeten eerst doorrennen, man. Er kunnen wel mensen om ons heen zitten, maar we kunnen niet challengen nu, want we komen in de cirkel. Eigenlijk moest ik al lang dood zijn. Wat dan? Ja, ik kwam dat bosje tegen. En ik moest mijn shotgun reloaden. Ik zat letterlijk 3 seconden aan mijn hand te kijken. En die oh, echt?
Oh, launchpad. Waar? Daar, west. Ja, ik zie hem, maar loop maar door, hij man. Hij komt. Hij komt, ja. Ik zou zeggen, loop maar door, maar dat gaat dan niet door, natuurlijk. Hij bouwt al omhoog. Zitten er meerdere, hè? Oh, kut. Ik ga naar beneden. Waar is hij? Hoe ben jij nog niet dood, bro? Hij is dood. Wat een opgeschoten, man. Hij is van dood, hij is gevallen. Hij is dood, hij is al dood. Oh, heen. Oh, nog twee erachter. Maar er komt veel aan, ja. Wat is dat? Okay. Dat is lekker, jongen! Wat een teamwork daar, jongen. Let's fucking go, bro. Ik moet nog aan, hoor. Ik moet even minis poppen. Zone. Ja, I know. Kan jij die medkit meenemen? Ja. Die RPG was mooi ingespeeld. Ja, maar hij sprong precies in, jongen. Die was prachtig. Pas op, papa achter ons, hoor. Ik hoor het zo. Ja, voor ons. Ik zie hem zitten, wacht. Of niet? Oh nee, dat zijn banden. Sorry. Ik wou even omhoog, hè. Ja, pas op, achter ons moeten ze nog komen. Oh, ze hebben al een fort staan, ze hebben een heel fort staan op ons te wachten. Oh, kut. Ik zag hier wel nog iemand rijden bij Red Bar. Ja, I know, maar ik rijd snel door met die cirkel, man. We horen vanzelf wel schieten dan, hè. Ja. Oh my god, ze hebben daar voor starten. Ja, loop maar eerst door, wat zijn er meerdere? Nee, drie. Vier. Ik zie mijn RPG nog voor. Ik heb er één knocked. Kan hem niet raken. Twee knocked. Kan hem niet raken. Drie knocked. 22 hit, twee keer. En voor ons ook. Ik heb Chuck meegenomen. Oh, ik neem even die RPG mee. Minis. Het fort wordt hard aangevallen, ouwe. Daar die bovenop, joh. Ja, die vent staat altijd voor je. Fucking kut aim. Oh ja, ik zie wie je hebt gekillt, ja. Oh, ik heb er één. GG. Het wil heel helemaal kapot, hoor. Nee, nee, ik ga erin! Oh, yo, sorry, ik werd even zagrijn. Mijn boommateriaal is in af. Oh my god, ik werd gestukt door zo'n stom granaatje, ouwe. Oh, are you kidding me? Ja, ik ga sowieso dood, man. Er kwam zo'n stom granaatje om me toen, net toen ik pushte gewoon. Hoi, enemy. Hoi, mooie naam, by the way. Kut, zo, jij bent die eentje. Ah, er kwam zo'n stom granaatje om me. Als je het naar beneden haalt, wat eigenlijk onmogelijk is, dan vallen er echt 3 of 4 uit, maar dat kan niet. Dan moet je het gaan hakken. Er staat er eentje voor je! Ik heb geen boommateriaal. Kral hem af. Kan je niet bouwen? Ja, dat kan wel, maar als je het verkeerde bouwt, niet. Je kan... Bro, speel gewoon heel rustig uit. Blijf je gewoon zitten. Als je het heel rustig uitspeelt, kan je het halen. Want er zijn nog... Wacht, blijf jij zitten. Er zijn nog van één team 2 en van een ander team 5. Dus als jij het laat uitvechten en je speelt gewoon heel rustig, dan kan je ze allemaal pakken, houden. Ik wil hier een muur zetten, maar dat kan niet. Ja, dat moet wel kunnen, maar... Blijf gewoon zitten. Als je langer blijft lopen, horen ze je, hè? Reload al je wapens. Van één team leven nog 2, van één team nog 5. Ik wil die RPG's hebben. Wat ook doen? Ik kan het gewoon pakken, denk ik. Althans. Nee, die komen ze al. Ah, eigenlijk moet ik je laten instorten, maar dat is... Oh, je hebt nog een kill, lekker. Laten instorten is al geen mogelijkheid meer, want dat horen ze. Eentje links. Van één team leeft er nog maar één. Ja. Oh! Zijn we hier door? Oh, wat? Oh my god, schrikt hij op de verkeerde knop! Nee, Ryan! Nee! Wat deed je? Mijn muis doet al. Ik heb. Oh my god! Precies op dat moment, dat kan toch niet? Wauw. Echt precies op dat moment? Ja.
Oh my god. Ja, maar ons team had eerder moeten doorpushen, man. Zag je het? Want we waren nog met z'n zessen, maar ze hadden moeten doorrennen bij Dusty Depot. Ze zijn te lang blijven hangen. Ja, maar is niet erg. Ik kon me helpen, maar mijn boom had Ja, maar ik was zo. Hoe ik dood ging was echt complete bullshit. Want ik ga dood door zo'n fucking. Zo'n stomme sticky en toen stond er een enemy naast me. Dus ja, dat is irritant. Even kijken hoor. Even kieken. Totally Mixed Up is nog gerezen voor 6 maanden achter elkaar. Zegt ja, 6. Ja, en al veel langer. En door. Haha, hoppa. Hoe is het? Gaat lekker, René. Is dat Totally Mixed Up? Dankjewel voor je 6 maanden gerezen. Je bent er al veel langer bij. Maar thanks voor je support, jongen. Matty Gaming 01 is nog gerezen voor 5 maanden achter elkaar. Zegt hey Jan, ik ben er ook weer bij. Hey, yo, welkom bij de stream. En dankjewel voor je resub, Matty Gaming 01. Miel, die heeft nog gloedje nieuw geabonneerd. Dus ook bedankt voor het abonneren, jongen. Geniet natuurlijk ook van je emoticons, alles wat erbij komt. Jente P is gerezen voor 10 maanden achter elkaar. Zegt 2 maandjes voor het jaartje sub. Dankjewel, Jente P, ook weer voor jouw abonnement. Belgium Fakes, die heeft nog 1 euro gedoneerd. En hij zegt, ik heb ook minis nodig, geef me een paar. Als je bij me in het potje zit, dan kan ik je een paar geven als ik ze heb, maar... Moet ik natuurlijk wel weten wie je bent. Anders kan ik het nog niet aan je geven. Dankjewel voor je 1 euro donatie, man. Luvu, die heeft nog 1 euro genisterd. Joe Jiraski, gisteren ben ik van een rijdende aanhangwagen gevallen en op de weg beland en op een steentje geland die in mijn knie vastgebleven is. Moest met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht voor een wondje van 4x4 centimeter en 2 centimeter diep en 21 hechtingen op het lijf. Goed. Heb ik ook 1 keer gehad, ouwe. Toen was ik met de skelter door de bocht gegaan. Toen ging ik in 2 wielen door de bocht. Toen dacht ik, oh, dit gaat niet goed. Ik ga veel te hard. Kut, ik ben vergeten te springen. En er zaten ook allemaal steentjes in mijn knie gewoon. Ik heb dat niet laten hechten of zo, maar ik heb nog wel echt een heel groot litteken daar zitten. Maar dat is kut, ja, als dat erin zit. Dat is niet fijn. Maar gelukkig is het goed gegaan, ja? Ik was gevallen met mijn fiets op steentjes. Ja, dat is echt, dat doet pijn ook. En allemaal man. Steentjes in mijn handen. Moeten ze daar allemaal eruit halen met een pincet. Ja. Pijnlijk. Ja, dat is niet het fijnste. Van die kleine kiezelsteentjes altijd. Die zijn echt niet fijn. Haha, teammate. Kijk sowieso voor je 1 euro donatie en beterschap dan met je hechtingen, nee, man. Walid heeft ook nog 1 euro gedoneerd en hij zegt... Jan, heel de chat zegt dat je True hebt gekilled, maar hij speelt op een andere server. En het was een fake, ja precies. Ik geloof het ook nog niet. Ik loop achter de enemy aan. Echt? Oh. Oh, kut. Teammate, ja. Even kijken. Iemand moet ze wel time-out. Ja, je hoeft ze niet te time-outen hoor. Iedereen zit toch echt reet te hard te spammen altijd. Dus is niet erg. Dankjewel voor je 1 donatie, Walid. Bruce Fortnite heeft nog 1,50 euro geneerd. Zegt Bruce Fortnite, subscribe for more, bros. Nou, ten eerste ben je Nederlander. Want aan je Engelsen zien klopt het voor geen reet. Dus dan ga ik ook in Nederlands antwoorden. Dan gaat misschien één iemand subben als je moeder. Sorry. Moest even doen. Ik zal wel abonneren, ja. Omdat ik het cool vind. Nee, je hebt niks aan om zelfpromotie te doen, ouwe. Dat is wat ik ermee wil zeggen. Omdat hij het boeit. Nee, je kan beter gewoon leuke video's maken. En dan als mensen het leuk vinden, dan kijken ze natuurlijk vanzelf naar je video's. Zelfpromotie heb je niks aan, ouwe. Ook niet om onder iemand zijn video te gaan reageren. Abonneer op mij voor meer Fortnite-video's. En zo, want mensen gaan je keihard haten namelijk op YouTube als je dat te veel doet. En dat doen heel veel kleine YouTubers. Of je hebt mensen, ja, wil je dan ook mee naar kijken? Ja, vroeger had je nog sub voor sub. Nou, dat was nog erger. Moest je op 1 kanaal abonneren. Ja, daar en dan moest je terug abonneren. Dat was vroeger de hype. En achter een week gaan ze weer een abonneren. Ja, precies. Gewoon subs verdienen houden. Dat is het beste. Hé, hey, kijk, eindelijk. Ik was al heel de tijd op zoek naar een shotgun. Ik heb hem hoor. En gewoon accounts aanmaken. Als ze inactief zijn, dat ze verwijderd worden. Dat is ook wel chill. Oh. En die mensen, ja, maar dat gebeurt niet zo vaak. Dat zijn alleen accounts die gesloten worden, niet inactief. Zo. Oké, ik heb redelijke loot, trouwens. Daar ben ik wel blij mee. Redelijk. Niet heel denderend, maar redelijk. Dankjewel sowieso wel voor je donatie, maar als je wil ik geld terugstorten, mag dat ook. Twitch, FN voor Real, die heeft nog 1 euro genist. Kan je please duo spelen, dat is leuker. Ik vind eigenlijk dit, want ik ben even. Ik probeer wat beter te worden in bouwen. En ik probeer wat beter te worden in aimen. Daarom speel ik eigenlijk ook deze game mode. En ik vind het leuk om te doen. Dus ik houd vandaag eventjes. Oh, ik zie mensen. Ik houd vandaag eventjes bij deze game mode.
Maar volgende keer gaan we natuurlijk ook weer duo's doen. En Dennis R99 geeft nog 3 euro. Dan is dat. Hey Jan, tot hoe laat ga je live? Staat hij nou stil, die gast? Oh. Oh, 2 keer hit, joh. Was op, ik word gesnijven vanaf Salty. Wat? What the heck? Heb jij minis? Nee, oh my god, ik ben een hele ding in één keer kwijt. Teammate, je bent irritant. Ik loop erin, Ryan. Just saying. Ik ben wel mijn schild kwijt door die lul bij Salty. Die paashaas is wie. Oké. Dankjewel voor je 3 uur donatie, Dennis. Ik ga nog even live, man. Nee, was die? Nog ongeveer een uurtje, zoiets. Nee, maar echt geen zo sharp meer in, hoor. Dat is irritant. Weet je waar die paashaas naartoe is gegaan, of niet? Ja, ik gooi een granaat uit. Oké, niet hier dus. Ja hoor, dat raak je ook nog op die afstand. Knetteree. Oh, hij zit helemaal daar, joh. Oh, die berg, joh. Die voor je, vriend. Oh, kut. Ik word daar gekild. Ik ook. Oh my god, bro. Ja, nog een keer. Die paashaas. Oh, ja, die paashaas zit bij mij, ouwe. Ryan, ik ben dood. Ik heb hem nog. Wat? Niet op me schieten, niet op me schieten. Wat de fuck naar beneden. Holy knet, wat gebeurt hier met die loot of zo? Ja, maar ik weet niet wie is. Iedereen is dood, iedereen is dood. Nee, we worden nog niet beschoten. Ja, maar ik weet niet door wie dat is. Ik had wel die gast op de beuvel houden. Hij wordt sowieso ja, gerevived, maar. In één keer stonden ze in mijn hockey, joh. Ik ga gewoon poeieren met mijn MP5. Dat ging nog goed ook, gelukkig. Zo, joh. Ik had er zoveel geraakt, hè. Ja, ik heb ze alle 2 gekillt met mijn MP5, joh. Dankjewel nog Twitch FN voor Real en Dennis R voor jullie donaties, jongens. Dankjewel. Oh. Ik ren recht in die berg, hoor. Ja, daar heb ik iemand knocked, maar die is sowieso revived, denk ik. Er wordt hier nog geknald. Oh, kut, ik heb een bommateriaal. Ik wil die gast op de berg... Ik word in mijn rug gesnijpt. Ik wil die gast op de berg wil ik killen, man. Ik heb hem helemaal knock geschoten, namelijk. Liggen er nog shards? Oh, helemaal daar. Ik ga er wel even eentje oppakken, man. Er zitten nog sowieso mensen in onze rug, by the way. Al weet ik niet waar. Waar zitten onze teammates nou op te schieten, bij de weg? Ja, hier wel, mensen. Sowieso zitten die bovenop de berg. Oh nee, hier voor me, joh. Oh ja, en dan de back. Waarom gaat daar kwam? Ik heb je hulp nodig. Ik heb je hulp nodig. Oh ja, ik kom eraan. Ik ben er nog niet bij, hoor, Jan. Oh my god, hij is gevallen, deze gast. Ik heb 1 keer geraakt. Ja, ik heb hem. Pak. Ik ga snel die slurpie pakken voordat mijn teammates ze stelen. Oh jongen, alles goed. Met mij ook. Weet je, ik ga zijn banners meenemen. Het spijt me zeer, bro, maar... Ik heb het nodig. Heb jij die event afgeknald die ik had? Ja, die was dood. Ga ik heel snel nog op de berg kijken, is niet erg. Oh, daar ben jij op. Ja, ik ben dan door. Is die gast die ik knock, dat is sowieso over die vijfde, hè? Ja, maar ik ga hier even die boompjes hakken. Weet je wel wat het thema wordt van seizoen 5? Nee, maar ik zie het vanzelf mensen al. Mensen zeggen piraten, maar ik weet ja, niet. Maar iedereen zit er altijd shit te lullen en dan hebben ze weer clickbait video en weet ik veel wat. Maar ik zie het vanzelf al. Jan, 5 euro. Oké. Okay. Oh. Jammer, jongen. Oh. Geen je 5 euro, Ryan. Ik loop de hele kant op, want we moeten sowieso langs Loot Lake rijden, dus ik ben al aan het lopen. Yo, Jan, yo, Bas de Korver, yo. Oh, fuck, voor me. Dichtbij? Ja. Hoeveel? Beneden aan de berg. Ja, hoeveel? 1. Oh, dat kan jij wel. Ik word nou, alleen, ik kom er heel veel aan van Salty nu. Ik weet niet wat je zei. Ik kom er heel veel van Salty aan. Kut, ik ga dood. Oh my god, ik kom er letterlijk nu aanrennen, ouwe. Zat hij close bij je, of niet? Teammate is. Oh. Oké, laat maar. Wat is dit nou voor onzin? Ja, moesten wij rennen. Nu in het bosje.
God damn it. Oh. Even dat ding connecten hier. Challenge me dan ook. Nog één of niet? Nee. Oh, de cirkel komt eraan. Ik ben helemaal voor jou weggelopen nu. Maar je ziet natuurlijk dat het niet het allerhandigste was, want de cirkel komt er nu aan. Ik probeerde jou te helpen, daarom kwam ik hier aanrennen. Maar dat gaat dus nu ten koste van mijn helft. Nou, is niet erg hoor, maar... Nee, jij dickhead, ouwe. Jij vies... Oké, nou ja, dat vind ik niet erg. Wow, wow! Hij sluit me in om die loot te pakken. En dan laat hij de chuk-chuk liggen. 5 euro, Ryan. Oh. Oké, niet voor die kill was het 5 euro, maar voor die daarboven. Voor hem. Ah, ik moet even doorrennen. Ik moet even die chuk-chuk poppen. Dan heb ik alleen geen AP meer, maar... Ja, ga je ook schieten? Blokje zo te kogel houden. Oh, en nu zit hij bij me in te gaan weg, hoor. Lul, jongen. Er zit daar iemand, Jan. En, huh? Boven nou die berg in de storm. Ja, dat weet ik. Dat daar schiet ik toch op. Dat nee, nee! Hey! Teammate, jongen. Echt waar, ouwe. Heb ik hem erin klaar? We sluiten haast. Nu nog een dakje erop ook. We zitten heel de tijd elkaar in te sluiten, jongen. Oh, maat. Ik moet even dit ding poppen. Dat is wel nodig, namelijk. 1 seconde en dan gaan we weer verder. Hoppatee. Rechts zit sowieso bloedleek. Zie jij iemand rijden? Nee, hè? Ik ga even die teammate achterna. Die is wel goed, namelijk. Ze kunnen het met z'n tweeën doen. Goede teammates volgen is altijd goed. Ik heb prima mijn neus. En de vraag is, zijn ze al uit de storm gekomen nu? Er waren een paar mensen doodgegaan door de storm. Oh, wacht. Het is zo dom van mij. Wat is hij? Hij is er gevallen, hè? Hij is even rond. Spijt. Hij is weggelauwd, Spet. Zo, die kill heb ik nu erbij, volgens mij. Ja, je kan de storm in... Oh ja, wilde dat ik niet de loot kan pakken. Het is wel slim, houden dat ze dat doen, eerlijk. Dan kan je de loot namelijk niet pakken. Ik snap hem. Maar je had sowieso niet heel veel denderend, zag je niet. Zat er hier sowieso ook nog één binnen. Even luisteren, die hoor ik... Wacht, waar stond die loungepad nou? Die daar, tussen de huizen. Ja, of hier. Ja, hier, kijk. Ze zaten hier net gewoon te healen, nee, zie je het? Geniaal. Ja. Mijn teammate hier helpen. Yo, ja, ik zie hem, teammate. Kom je helpen, teammate, maar je hebt hem waarschijnlijk al. Oh, verkeerde wapen, sorry. Oh my god. Dat was goed. Dat is zo mooi, jongen, als je dat voor elkaar krijgt, hè. Zo mooi, ouwe. Dus ja, je mag de loot hebben. Mag ik wel een sniper hebben, misschien, teammate? Oh, die is ook goed. Dank je. Wil je nog meer minis? I like it, nog een betere pump. Alright, let's go. Oh, mooi jongen. Wat zien we? Voor alles reloaden. 13. Ja, maar van één team leven er nog 10 mensen. Dus dit gaat echt rete moeilijk worden. Als je op de map drukt, rechts in beeld. Oh, daar. Van enemy team 4 leven er nog 10. Dus dit gaat nog niet heel makkelijk worden. Ik had misschien beter die noobshoek mee kunnen nemen, denk ik nu aan. Maar ja, dat is nu al te laat. En die storm die komt er ook al aan, dus... Dit gaat niet goed, jongen. Gaat niet goed voor komen. Thanks allemaal nog voor het kijken, ouwe. Super doof voor jullie. Zie je volgende stream weer moet werken. Succes met werken, Steffi. Deze zones zitten altijd aan de zijkant van de map in deze game. Ja, klopt. Maar het is... Eigenlijk hadden ze de tijd van deze cirkel naar die kleine cirkel... hadden ze 5-6 minuten moeten doen. En hij duurt nu 3 minuten, maar dat is gewoon te weinig. Want wij moeten nu met ons team
moeten we echt gewoon de hele map doorlopen. En het is, ja, die 3 minuten is te kort. Ze hadden het meer moeten doen, maar ja, dat is wat ik denk. En ik maak de game niet, dus ik mag eigenlijk niet zeuren. Even wat paddenstoelen eten. Ik laat die rechter liggen, want ik heb er ook geen tijd voor eigenlijk. Eentje erbij kan altijd. Kijk, nu lopen we wel als team bij elkaar. Dat is wel super chill. Maar of ze goed zijn, dat is de andere vraag. Zo staan die mensen van Tio op te wachten. Oh, daar gaan we hoor. Daar gaan we hoor. Ik zie het, joh. Ja hoor, ze zijn gewoon bezig aan het bouwen nu, hè. Dat is toch niet normaal, jongen. Oh, ze schieten ook al. Ze schieten nu al op ons, hè. Weet hij ze al geraakt. Oh, kut. Bro. Die kan je easy pakken. Ja, maar ik moet wel echt oppassen, hoor. Oh, lekker teammate. Of nee, enemy heeft hem afgeknald, niet ik. Dat was één team die helemaal is uitgeschakeld nu. Oh jongens, pas op. Er is nog eentje. We kunnen dit winnen, ouwe. Blijf stilzitten. Ik zit nu heel riskant, hij gaat vallen. Holy knetter, zag je hem? Oh, pas op. Daar ruikt nog eentje achter, daar hek. Ja, I know. Waar is het beestje? Oh, ik heb hem! Nice. Ja, die gast moet neer. Hij is sowieso geraakt, dus. Ja. Ik moet even afknallen. Scar, nice. Heb je nog een chuck? Nee, heb ik net ingenomen, hè. Dat is de laatste zone hoor, Jan. 1 minuut. Die is al dood, hè. Ja, ik knal al even af, hoor. Er zit sowieso nog eentje links, maar ik wil eerst mijn teammates helpen voordat ze doodgaan. Oh, hier binnen. Binnen. Beneden. Die voor je vriend. Oh my God. Die was hard voor hem, jongen. 19. Oh. Hij komt rustig naar beneden springen. Pats. Zo'n shotgun kogel door zijn kop, nice. Jongen. Hoeveel kills heb jij nog? Ja, 1 maar. Ah ja, je ging dood, hè. Maar dat was nog wel een sexy potje, hoor. Ik ging even hard met die hunting rifle, jongen, aan het eind. Ze hadden mij niet door dat ik aan de zijkant zat. Die headshot was toen. Ja, joh. Heerlijk. GG, man. Yeah. GG. Oh, dat was lekker, man, het einde. Wojojojojo. Wel chill dat ons team ook wat deed, hè. Dat is wel echt super relaxed geweest. Ja, we kwamen allemaal bij elkaar. Ja, nice. Lekker, man. Even snel een plaspoos, hoor. Nee, is goed, jongen. Doe je ding. Mooi potje, man. Ewa Bolle, Ewa Jeffrey. Hij zegt het ook gewoon heel nonchalant, hè. Het boeit hem ook niks, gewoon. Zeg dat ook in het echt tegen mensen, of niet, Jeffrey? Hashtag 1, dankjewel chat, dankjewel GG. Het is altijd mooi zo'n GG hype in de chat. Clip dit. Zegt iemand, nee hoeft niet. Fakka bro, yo Shurandi, yo man. Sowieso super dope dat jullie er allemaal bij zijn, man. Ik ben natuurlijk een tijdje niet meer live geweest, dat weet ik. Maar ik wil weer zoals ik vroeger had. Vroeger had ik altijd een hele mooie schema. Ik wil dat schema weer gaan opbouwen. Dus ja, ik doe mijn best nu. Ik moet natuurlijk ook sporten erbij, want we moeten weer wat gewichtjes verliezen. Maar ik doe mijn best. Ik doe mijn best. Daar gaat het om. Hallo, yo, Mr. Muscle. Oh, waar ben je naartoe? Ja, ik ga gewoon salty, man. Kijk, hiervoor dus vind ik het een leuke game mode, man. Hiervoor, dit soort dingetjes. Dat is zo mooi, man. Meer streams. Ja, ik wil sowieso minimaal 2 keer per week live gaan. En als het lukt, 3 keer, 4 keer per week live gaan. Maar het is natuurlijk wel even het schema opbouwen. En er komen ook nog events bij kijken. Natuurlijk meet and greets met jullie allemaal. En dat soort dingen. En andere events. Dus het is lastig, maar het moet vast zeker goed komen. Alles is lastig. Precies. Maar je moet het gewoon doen, hè.
teammate, echt. Zet hij alles erin? Hij zit al mijn loot te stelen, jongen, niet normaal. Ik vind het niet erg als ik maar gewoon wapens heb, maar als hij alles stilt, dan heb je natuurlijk geen wapens. Heb je de teammate en die probeert een kerst op te blazen. Echt? Ja. Dat is wel briljant, ouwe. Dat vind ik nou wel weer leuk, maar ja. Dan heeft hij zelf de loot ook niet. Ze hebben ook heel benzinestation hebben ze ook opgeblazen, joh. Ja, dat is die kerst. Oh, echt? Was jij daar? Ja. Dat is wel een beetje genijs, joh. Mijn teammate is dood. Waarschijnlijk heeft hij ze zelf opgeblazen. Maar ik gooi hier allemaal dingen aan ploffen. Ja, ze zitten allemaal C4 te gooien, joh, die gekken. Oh, enemy. Oh, pas op. Ja, die lopen er ook nog, ja. Ik kan het heus en lopen, maar het heus is kapot. Ja, ik zal het even niet doen. Als je nu doodgaat, is het zonde, man. Maar gewoon tot die enemy naar buiten komt, dan moet hij namelijk toch wel. Hij zit buiten. Broemba. Jan, ik heb help nodig. Waar ben je? Bloem zeker, twee hè? Enemies, twee enemies voor me. Ik kom er nu aan. Eentje. Oh, ik zie hem. Ik kan hem nog niet hitten. Ik heb een bom. Eentje knocked. Ik heb een bom. Ik kill hem voor je. Hij is dood, hè? Ik heb ze alle twee. Ik heb ze alle twee. Ik heb ze alle twee, rustig. Er zit er nou één beneden. Ik laat je heel veel liggen, ja? 1 meter die 5. Oh, echt? Ik vertrouw dit niet, man. Zat er nog één beneden? Nee, die is weg. Want ik ben nu beneden. Ik ben gewoon de loot aan het pakken. Dus ik denk dat die ook gekilled is. Ik had sowieso die twee mannetjes bij jou, man. Ik ben revived. Nice, ik heb nog een mini voor je. Nou, ik had geen boom. Hier, neem deze. Hier. Oké, nice. Nee, niks aan de hand, joh. Je moet alleen even bandages. Ja, ga jij even bandages, joh. Ik loot nog even klein huisje, ja? Was dat nog niet geloot? Oh, dat is ook al geloot. Even kijken of er nog iets in het dak ligt. Hop. Hebben wij nog een... Wow, yo, teammate, rustig. Ik denk even dat ik naar dat torentje die kerst ga pakken. Ja, dan mag ik. Ik ga sowieso ook naar dus. Die teammates zitten op elkaar te schieten. Hoeveel winst heb je nu? Ik heb geen idee, jongens. Het maakt me echt geen ene drol uit, man. Als ik elke dag 10 uur zou spelen, dan zou het me wel wat uitmaken. Want dan zou ik echt voor de winst gaan, maar... Dat hele stats gedoe, dat boeit me echt niet. Ik denk dat ik rond, ik weet het niet eens. 300-400 winst heb je in totaal. Met 9 dagen playingtijd, denk ik. Ik kan het niet meer zien, maar... Ik speel echt niet veel, jongen. Andere mensen hebben al lang 1000 winst en alles, maar die spelen ook elke dag super lang. Dus dan is dat natuurlijk ook wel logisch dat die veel meer winst hebben. Even boven, hè. Ik heb een medkit, ouwe. Oh, wacht, ik ben toch geheeld. Minis. Ik moet morgen weer werken. Veel plezier nog. Hé, werk ze morgen, Mattie. Werk ze, jongen. Ga lekker slapen, ga lekker uitrusten. En dan zie ik je de volgende stream misschien wel weer. Look at this. Boodschap! Waarom is het mogelijk, gek? Ik heb minis voor je. Oh, kut, zitten er veel meer nog? Als ik die minis mag, graag houden. Ja, zit er een stuk of 4-5 vorm of zo, man? Ja, ik heb niet echt een fantastische loot, hoor. Ik heb er sowieso één knocked. Want die pushen? Heb je minis? Ja, ze komen eraan, snel. Ze komen eraan, hoor je ze? Ja, ik hoor ze. Ik heb er één geraakt. Lekker. Nog één geraakt. Komen ze dichtbij al? Ja, ze staan dicht, hoor. Oh, die vent pakt nepo! Jij bent echt een klotelaar, dank je. Zo, dan moest ik even zeggen. Ze hebben ze voorgegooid. Oké, Jesus. Gaat hij er sowieso nog één gooien? Voor! Oh, kom. Oh my god, ik ben gevallen. Ben je mee? Kut. Wow. Echt waar, klotse spaan, jongen. Ja, ik ben gevallen, man. Ik moet weer helemaal naar boven. Hij haalt hem echt waar, dildo. Zijn er tot nu toch allemaal dood, of niet? Nee, twee boven je, weak. Serieus? Die voelde je wel even, ja. Nog één aan. Dat die naar beneden vallen, hè, die gast. Die ventjes waren weak.
Wauw. Ja, die vent heeft mijn Mercbox gestolen. Dus dat maakt het allemaal nog leuker gewoon, maar niet eens. Die voor je vriend, eigen schuld. Nee, het eergens. Ja, dat is een. Ik heb die teammate echt heel zielig daar laten liggen, maar ja. Ik kreeg heel de tijd 8 damage niet met mijn tactical. Oh, wel als iemand het pakt, ouwe. Niet doen. Dom. Oh, yo. Wat stinkt hier allemaal in deze game mode, joh. Er liggen overal mensen knock nog van me, maar ik moet eerst even heal houden. Sorry dat je dood bent, man. C4 is wel beter geworden. Ja, klopt. C4 is sowieso nu wel fijn om te gebruiken, hoor. Ik gebruik het zelf nooit. Maar... ik heb hem nog wel, ouwe, die gast. Oh, die vent is... die vent is ziek, jongen, hier. Ik heb die gast gewoon ook nog met mijn sniper, hè. Dat was één heerlijke kogel, jongen. Geef toe, die was wel mooi. Beetje eigen dunkie, maar dat mag ook wel, af en toe. This was beautiful. Double pump, oh oh, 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 gaan we die 5 alsjeblieft, doe het. En die ene kogel ernaar. Oh, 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 oh. Hoor nog iemand lopen? Nee, ik niet. Hoor iemand lopen boven. Oh ja. Thanks, ouwe. Thanks, Ryan. Goed gespot. Oh, hey. Ja, hier zit je vast. Hey, nog één is mijn teammate, man. Kijk maar. Snel daar naartoe, want ze worden daar sowieso gerevived zo. Hij ligt nergens schild. Dat is wel echt kut. Snel hier naartoe. Oh, die cirkel komt er zo aan. Ze worden gerevived, kut. Ik ga er gewoon in. Als ik dood ga, dan is het jammer. Oh, ik heb 1 kill gekregen. Je zei dat er een launchpad ligt. Nee, ligt er niet. Ik wil wel die Mercbox mee. Nergens schilds of zo extra, man. En zo is een shark nu. Ja, precies. De cirkel is... hoe ver is de cirkel? Kun jij kijken voor me? Tilted. Tilted? Oh, oké. Okay. Tilted loot leek. Ik kreeg ook nog allemaal blauwe pumps, maar ik laat het even liggen, man. De sniper is wel lekker vandaag, hè? Zie je het? Ja. Dat gaat wel goed. Daar ben ik wel blij mee. Ik heb nu al 10 kills, joh. Maar ik heb geen schild. Daar gaat wel echt een probleem op leveren. Dat is wel heel erg jammer. Teammates gaan we volgen. Dan ben je niet heel slim, want als ik doodval, dan maakt het niet uit. Ze gaan allemaal in die cirkel komen, hè, die teammates. Zie je het? Ik hoop dat ik hier nog naar beneden kan jumpen. Dat zou super chill zijn. Ja, lekker. Nice. Dan heb ik het gewoon gehaald nu al. Ik ben er al. Ik moet alleen wel wachten op mijn teammates, want ik ga het niet meer eentje kunnen overleven. Loopt daar nou iemand? Volgens mij liep er hier rechts iemand. Ik heb schild nodig. Ik heb schild nodig, that's it. Ja, daar lopen ze. Had ik het toch eens even mooi gezien, hè? 5 euro. Oh, hij zit ook nog in tilted. Oh, wat de heck? Hoorde je? Schoot? Ja, ik schoot nog ook, joh. Ze zitten daar nog, man. Ik weet niet of die durft te pieken. Oh, daar loopt er nog een. Oh, 2. Ja, ik zag het. Ik moet alleen oppassen voor die andere gast. Oh, hij schoot gewoon random. Oh nee, waarom spring je nou? Wat? Ah, hij bukte net, sowieso. Ben is kaal. Ja, ik ook. Ik heb de kapje op, hè. Wat heb je hier? Ja, die is van mijn... dan... oh! Holy crap, dat is van een enemy, joh! Ik moet uitkijken voor tilt. Oh my god. Ik heb 6 AP. Ja. Ze zijn er al, ze zijn er al, ze zijn er al. Hoe lang nog? Slam, slam.
Ja, kijk hoeveel, ouwe! Ja, sorry, daar kon ik allemaal. Daar kon ik niks aan doen en mijn hele team die is naar Tilted gegaan. Hier kon ik niks aan doen, ouwe. Hier kon ik niks aan doen. Ik had nog wel die gast, die RPG, jongen. Wat de heck, joh. Ja, die RPG, ik hoorde hem aankomen, maar ik dacht, de storm zit daar. Nee, maar ik dacht serieus dat mijn teammates naar mij toe kwamen om te helpen. Maar die zijn allemaal Tilted ingerend, dat wist ik niet. Ik zat niet op te letten. Die RPG kwam gewoon uit de storm, hè. Oh, echt? Ja, die vent komt vanuit de storm. Ja, ik had gewoon niet verwacht dat mijn teammates naar Tilted liepen. En ik heb niet gekeken. Als ik wist dat mijn teammates helemaal niet naar me toe kwamen, dan was ik sowieso niet gaan challengen. Stormkameraden, dat is zoals erin. Ja, klopt. Maar ik wist niet dat ze naar Tilted gingen, dat is mijn fout. Maar boeien. Mag je account kopen voor 2 euro? Tuurlijk, jongen. Dat is een grapje. Voor als je het serieus neemt. Ben je al je wens kwijt? Ja, dan ben je al je skins kwijt. En je wens. Sniper Beast Mode. Ja, mijn sniper gaat wel lekker hoor. Mijn sniper gaat echt wel goed. Ja, mijn aim gaat ook wel goed. Alleen als er 3 man op me afkomen, kan ik niet veel doen. Nee, precies. Alles goed, Jan? Yolo Fossi, ja, gaat lekker bro. Ik hoop ook met jou, jongen. Ik moet echt gewoon onthouden, heel altijd boommateriaal hakken. Je moet gewoon aan het begin, als je je huisje inloopt, en je hakt alle kastjes en alles om, dan heb je sowieso 100 à 200 bouwmaterialen. 100%. Ja, weet ik. Altijd. Jezus. Moet je altijd doen. Wat is je favoriete skin? Ja, nog steeds denk ik het sneeuwpoppetje. Oh! Sneeuwpoppetje? Ja, met dat mutsje op. Ik heb nog een 2,29 euro donatie ontvangen van Lander de Pauw. Hij zegt, maak een wincounter AWB PS met baas. Ik maak sowieso een wincounter, puur omdat het me niet uitmaakt, ouwe. Als het me iets uit zou maken, dan zou ik een wincounter doen. Maar ja, het boeit me echt geen reden voor potjes te winnen. We hebben nu 2 teams tot 20 gewonnen. Maar wel alle potjes met heel veel kills verloren. Dus ja, yeah. Weet je, deze game mode draait sowieso niet om de win. Deze game mode draait om beter worden. Om veel kills pakken. En in de hoop dat je nog eens wint. Je levelt echt wel snel voor de tier, denk ik. Oh ja, dat let ik ook totaal niet op, joh. Want je maakt echt zoveel kills dat je XP's krijgt. Ja, maar ja, voor challenge en alles krijg je veel meer XP nog, hè. Ik ben naar Dusty gegaan, by the way. Oh, ja, ik zit in Retail. Ja, dat is niet erg. Is mijn pump, teammate. God damn it. Oh, dat is een enemy die hem heeft, joh. Sorry, ik moet even voor de pump gaan. Trek van die kapot. Oh, waar is hij nou? Hak hem kapot! Ik heb hem voor je, team. Ik kan het zo staan, maar gaan. Oh, ik ben out of ammo, dan schiet je zo lang. Zo. Die zag ik ook even niet aankomen. Ik heb hem met mijn teammate gered hier. Lekker hoor, bro. Hier, we doen even een dansje. Yeah! Doe je mee? Yeah! Wat een baas, jongen. Zijn er enemies bij jou? Ja, maar we hebben nu al 2 gekilled, maar er zullen er vast zeker nog wel meer zitten. Moet ik haast maken? Nou, doe rustig aan. Ik zei het vraag even. Heb je nog een pump? Ik heb geen bouwmateriaal, dus ik moet het even zo doen. AR-tje of bandage. Oh, minishield. Oh, alle 2 zelfs, lol. Ik vroeg om een AR of bandage en ik krijg een AR en minishield. Kijk, I like it. Niels Spelier, die had nog 17 euro gedoneerd. Dus geef nog even een hypeje in de chat, jongens. Voor de enige echte Niels Spelier. En hij zegt, shout-out naar Thibaut Hoest. Shout-out naar jou, jongen. En ja, dankjewel voor je support, man. Super dope van je. 17 euro superchat was het. Oftewel, op YouTube natuurlijk. Dankjewel voor je support, man. Super dope van je. Drop even een mooi hypeje in de chat, jongens. Dat vind ik cool, namelijk. Ik ben er ook, hoor. Oh, nice. Oh, ik heb nog meer minis. Awesome. Hier voorlopig nog niemand. Nee, we hebben sowieso 2 man gekillt. Dus ik denk dat dat iedereen was. De rest zal wel in Salty zitten. Zit hier nog een kissie? Nee. Even boven kijken. Nee. Ik heb wel echt oh, hij heeft het helemaal meegenomen. Hey bro! Mag ik? Oh nee, dat is de verkeerde. Nee. Ik wou vragen of ik wat ammo mocht, want ik heb de ammo niet opgepakt. Ik heb 84. Ja, nee, shotgun ammo, maar ik weet niet eens wat ik dan moet doen. Oh, ik heb 13. Dat is ook niet erg. Zijn hier wel met z'n 4 en die teammate die erbij zit is sowieso ook wel goed. Dus dat is wel fijn. En ik ren eruit hoor. Ja, ik ga salty in. Ik ren achter je aan. Ik heb sowieso redelijk goede loot, man. Alles groen. Behalve mijn pickaxe, maar ja, daar kan je toch niks mee. Oh, ze is hier sowieso gebouwd. Staat er nog een kistje hier? Weet niet.
Ik controleer het hoor, hier even, maar de vorige keer lag er hier gewoon een scar in. Ik rijd snel door. Kijk even, oh shit. Ik zie iemand. Stond hier nou iemand? Wacht even. Holy knetter. Dat zag ik echt maar net op tijd, ouwe. Dat scheelde echt niet veel. Holy shit. Oh, komt er nog één aan? Ja, I know. Oh, op het tankstation. Loopt er even voor me. Al 5 damage. Hij loopt om, hij loopt om. Hij bouwt mij in. Ik schiet hem naar beneden. Hij is gevallen. Ik heb er één. Dat is die andere. Die andere heb ik ook al knocked. Een teammate heeft er ook één. Oh, Scar. Oh ja, dat killde niet meer bijna mee. Ik heb bandage nodig, man. Ik heb bandage. Ik heb ook een grote shield. Oh, nice. Ja, maar ik heb, ik heb hier 2 minis voor. Hier. Drop, drop, drop. Ja, nice. Even wisselen. Ik neem wel een grote shield in, sorry. Oh, nee, maar niet. Heb je nog bandage? 1 of 2? Ja, hier. Thank you. Hey, ons team is ook wel goed, hè? Zag je net? Ja. Super chill, jongen. Lekker bezig, hoor, teammates. Even die C4. Je hebt hier mini shields. Voor 200 hout. Ik neem hem gewoon. Oh, je moet de vending machine 3 keer gebruiken voor een challenge. Ja. Ja, ik ken al die challenges, ik heb er nog niet eens naar gekeken, joh. Ik heb er nu 1 of zo. Oh ja, dan moet ik wel hout hebben bij de wezen, ik moet even hakken. Hij is wel chill dat ik 3 minuten heb. Ik heb niet echt zoveel hout. Nee, ik ga sowieso hakken. Ons team moet je nog minis hebben? Met die machine? Nee, 3 is genoeg, joh. Boodschap! Jesse 030805 YouTube dit nog 5 euro genereerd. Hij zegt, is het subben nu duurder geworden? Ik zou sowieso als je subt, subben via Twitch Prime, man. Dan krijg je namelijk ook al die films en alles natuurlijk erbij die je gewoon kan kijken. Dus als je subt op Twitch, zou ik altijd subben via Twitch Prime. Is gewoon verdediger. Je sport sowieso mij ermee. En je kan gewoon nog via Twitch Prime Top Gear kijken. De Grand Tour heet het nu. Of je kan films kijken en alles. Dus sowieso voor jezelf ook handig. Ja, ik had zelfs met die Twitch Prime... Denk ik, Fear the Walking Dead en The Walking Dead. Oh hier, dat kan je ook nog alles kijken. Plus je betaalt niet zoveel BTW, of nee, belasting. Want als je via Nederland abonneert op Twitch... Moet je iets van 1 euro extra. Ja, dan moet je echt veel belasting betalen op een of andere manier. Dus waar dat aan ligt, weet ik ook niet. Dus ik zou gewoon subben via Twitch Prime. Want dan is het gratis als je Twitch Prime hebt. Ik heb nu automatisch abonnement op Twitch Prime. Hoor. Oh nice, jij ook. Dankjewel sowieso voor je 5 euro donatie, Jesse. High 5 nog voor jou, jongen. Sorry, ik praat het dwars door je heen. Maakt niet uit, zegt hij dan. Nee, ja, het hele team zit hier. Allemaal bundles of zo. Pak al op Tutti. Ja, klopt. Allemaal supply drops kan je ook nog krijgen daardoor. Ja, jij bent er weer bijna een lange tijd. Yo, Atiris Heers 2003. Leven veel mensen nog? Ja, 58. En hier is het einde van de cirkel. Dus ik denk wel dat er weer mensen hier zitten. Ik denk dat het druk wordt. Ik ga heel veel in Dusty kijken. We moeten sowieso over 1 minuut de andere kant op. Of nee? Nee, de cirkel moet nog komen, joh. Ik dacht dat hij al bezig was. Ja, het is echt gewoon nog veel mensen die leven. Ja, ik ben sowieso nu weer bij Dusty. Er nog maar 20 mensen als ze de dood gaan. Ons team is allemaal in retail, hè? Ja. Ja. Neem weer retail over. Ik ben even aan het nadenken. We kunnen best weer ons team eigenlijk gaan. Maar ik denk dat er in 1 keer grote groepen aankomen. Ja, daarom wil ik dus eigenlijk niet bij mijn team zitten. Als je 2020 kan je heel snel wat beter in worden. Mag ik 5 euro lenen? Dat zou Jesse niet zo leuk vinden. Want dan moet ik Jesse zijn 5 euro aan je geven. Dus nee, man. Ik heb mijn team weer naar beneden geschoten. Echt? Jij naaibal, jongen. Hij schiet op me. Ik loop met ons team mee, man. Die lopen namelijk deze kant op, dus ik loop mee. Helemaal weer in die hoek, hè? Ja, sowieso ergens bij Moisty Meijer of zo gaat de eindcirkel komen. Je moet hakken, teammate, niet schieten, jongen. Jee, er ligt niks meer. Kijk, die teammate's de base op oosten. Oh ja, op die berg, ja. Maar hij moet zo meteen lopen. Oh, ik hoor weer geschiet. Oh ja. Ben je teammate op oosten? Is dat niet gewoon een teammate die ook ons schiet? Ja, nee, waarom is het? Kijk, die knocks wel.
Ik ga gewoon hier het bergje op te kijken, even hier, man. Meer boot. Nice. Jan, ik weet niet of je nog kent. Ik was 2 jaar geleden trouwe fan. Ik was bijvoorbeeld bij de livestream in Hilversum. En heb je een paar keer gemiet. Nice, Tochtos. Dankjewel voor je support nog steeds, man. Dat je er nog bij bent. Vind ik dope om te horen. Vind ik leuk. Als Black Ops 4 uitkomt, ga je dan nog steeds even Fortnite spelen. Ik blijf sowieso Fortnite spelen. Zit in Fatal Fields, man. Oh, echt? Ja. Waaraan? Mijn lip is irritant aan het doen. Wel leuk, één teammate loopt gewoon met ons mee. Misschien kijkt hij de stream wel, dat kan ook nog. Maar... gaan we dansen? Oh, dit is de fancy waarmee ik begon! Haha, dit is de gast waarmee ik aan het begin van het potje die shotgun kills maakte! Echt? Oh, maar hij loopt gewoon met ons mee. Sowieso, die zit de stream te kijken ofzo. Ja, mensen boven hoor. Ja, ja, ze zitten er nog. Teammate schiet ook al. Ik heb wel zijn positie nu, maar ja, is niet erg. Een knocked? Ik ben ook even weg, denk ik. Ja, dat denk ik ook, ja. Maar we moeten nu pushen voordat hij revive wordt. Geen zin dat vechten. Ja, ik ga erin. Ik ga schieten. Nog een knocked. Naar beneden. Je zegt erbij komen. Geraakt, geraakt. Ik heb er ook nog een geraakt. Ik ga naar boven toe. Oké, okay, ik wacht ze voort, alweer. Daar ben ik. Ik heb er één geraakt. Ik heb er ook nog. Oh, er was een heel team uitgeschakeld. Zitten er nog meer? Nice. Ja, hij ligt hier een chuck, man. Neem ik wel. Ja, ik zal hem snel pakken. Oh, je hebt hem? Oké. Okay. Ja. Ja. Ik liet hem liggen voor iemand die hem wilde. Nice, ouwe. Dit is echt chill dat die ene teammate en die andere een beetje met ons meelopen. De wat? C4. C4 is heel sterk geworden. Ja, ik gooi in C4 en heel dat ding. De damage zeg maar, op de vijanden vallen wel mee, maar het... oh, ik heb nog een kill gekregen, lol. Wat zou ik meedoen? Shield of Chuck? Maar de radius van de damage was insane. Ik zou Chuck doen. Ja, ik vind heb je bij de week een kampvuurtje? Nee. Ik kan wel die Chuck innemen. Ik neem dan die shield mee. Ligt hier echt zoveel. Wat ben je nu aan het doen? Yay! Yeah! Ik was zo scheef, jongen! Holy knetter! Ik kreeg de bal er gewoon niet in, jongen. Ik zit in keuzestress, Jan. wat is er? Nee, ik heb een sniper. Oh, thanks. Hype RPG's voor. Die vet is aardig, jongen. Let's go, Matty. Oké, we moeten rennen, man. Gewoon meenemen wat je mee wil nemen, joh. Maakt eigenlijk niet heel veel uit in deze game, want zie ik nou iemand? Heb je sniper ammo voor mee? Ja. Oh, daar zie ik mensen lopen. Meerdere. Ik loop om. Let op de cirkel, cirkel komt eraan. Oh, meer aan de rechterkant? Ja, ja, zijn er meerdere, 100%. Jan, er loopt ook weer. Ik heb één knocked. Niet zo slim van je vriend. Teammate knalt wel af, dan loop ik verder. Alsjeblieft. Dank je. Er liep nog een no-skinner, die liep gewoon recht op de cirkel af. Maar niemand van ons heeft ook een loungepad, dat is wel jammer, ouwe. Hoe ver moeten we? We halen het sowieso. Ligt hier iemand dood? Ja, knal hem af, zou ik zeggen. Is dat die vent niet, die non-skin? Oh, dat weet ik niet. Misschien hebben zij hem wel gekild. Misschien is hij wel naar beneden gevallen, dat kan ook nog. Die zit hier in een bosje. Ja, dat kan ook nog, ja. Je weet maar nooit met die no-skin aan zouden. En die mensen zijn gewoon niet te vertrouwen, gewoon. Zo, ik loop bovenop de brug. Pam, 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 pam. Ook zie weer iemand. Ik kan hem alleen... Mijn sniper is on point, jongen! Holy knetter! Terwijl ik dat zeg, mis ik het net, hè. Dat is weer een beetje een anti-climax. Oh, kut. Oh, is het een... Zo,
Koop de AR, zit die op jou? Nee, ik ben gevallen. Zit er meer, zit er meer, zit er meer nog op die heuvel? Ja, zeg ik dat mijn sniper on point is en dan mis ik heel de tijd. Er komen er twee op jou, Jan. Waar? Voor je, voor je, voor je. Ik heb één knocked. We zitten gewoon helemaal naast me, of niet? Ja. Ik zit er niet op mee. Ik heb er één knocked. Ben ik kwijt. Ze zitten binnen in een huisje te zitten. Die gast die naast me zit leeft ook nog. Twee knocked in het huisje binnen. Ik heb nog één knocked. Ik heb even mijn RPG op die knocked staan, binnen. Ja, lekker jongens. Lekker bro's. Oh, launchpad, Jan. Ik ben serieus one shot, ik ga erachteraan. En ik ga vallen. Holy knetter! Hij was door een rocket! Was die gerocket rijden, ouwe? Oh, dat was meenig. Hij ging een stukje rocket rijden, gek! Ik zweer het je! Dat zag er super dope uit, jongen! Holy knetter! Ik dacht, ik zie rocket. Hij vloog een stukje weg, ik dacht, dat kan toch helemaal niet, joh! Oh nee, die moest echt die storm ingevlogen zijn. Ja, maar hij sprong er vanaf. Hij was wel geniaal, ouwe. Holy knetter! Echt, ik denk dat hij gewoon in dat bosje daar is. Oh, hij zit hier bij mij. Ik wil hem killen. Het is mijn kill. Waar? Hij sluit me in. Waar? Oh, hij is al dood. Ja, killer. Geen flauw idee waar hij ook naartoe was gered. Hoeveel kills heb je? Vier. Hoeveel? Vier. Ik heb er 13. Nice. Wow. Nice! Leuk potje. Ja, dit was lachen, man. Dit was een leuk potje. De snipers die gaan echt wel goed, man. Daar ben ik blij mee. Daar gaan we ook steeds beter mee. Deze game mode, je kan het zo goed oefenen, jongen. Dat is zo fijn. En die gasten, die heel het potje met ons mee is gelopen. Briljant, ja. Jongen. DennisR99 geeft nog 5 euro geneerd. Sowieso high five voor jou, Dennis. Hij zegt, wat zijn jullie favoriete wapens? ik vind hunting rifle vind ik sowieso heel erg fijn. Vooral als ik geen normale sniper heb, want als ik een semi-sniper vind, neem ik sowieso een semi-sniper mee. Dubbel pump. 1 pump vind ik niet chill, 2 pumps sowieso. En dat gebruikt ik bijna iedereen op dit moment. Scar natuurlijk. En Scope TR, die schiet op dit moment sneller. En die is rete fijn eigenlijk om te gebruiken. Ik vind hem net iets fijner dan een thermal sight om te gebruiken. De leukste kills zijn echt de hunting rifle kills en die... Magnums en zo. Ja, Magnum, ja, maar die neem ik echt nooit mee in Magnum, houden. Ja, maar ze zijn wel sick als je haalt. Ja, klopt, klopt. Dankjewel voor je 5 donatie, Dennis. Belgium Fakes ook nog 1 euro genist. Je hebt minis, geef ze me. Ik heb ze nog bewaard tot het einde van de match, maar je kwam ze niet ophalen, Belgium. Sorry. Dankjewel voor je 1 euro donatie, jongen. Super dope van je, Belgium Fakes. Gino heeft ook nog 3 euro genist. Zegt, kan je shout-out doen naar Gino en Attila? Je bent de baas. Ace, dankjewel sowieso voor het complimentje en je 1 donatie. En shout-out naar Gino en Attila. Shout-out naar jullie, jongens. Dankjewel voor je donatie, Gino. We hebben tilted. Nou, echt? We hebben nog een 99 cent ontvangen van Mikey van der Putten. Dus dankjewel voor je superchat. En nog een 2,29 euro van Mikey van der Putten. Hij zegt, Jan, dikke shout naar jou, saapje. Hé, dankjewel Mikey van der Putten voor je donatie, jongen. Super dope van je, man. En sowieso super dope dat iedereen nog steeds bij is in de livestream. Als je nog niet geabonneerd bent, kan je altijd mooi op dat abonneerknopje drukken natuurlijk. En als je het niet wil, ja, dan moet je het niet doen. Als je het al hebt gedaan, moet je het ook niet doen, want dan unabonneer je weer. En op Twitch kan je natuurlijk altijd de stream volgen. Dank jullie wel. Denk Pleasant, sowieso die komen. Ja, er komt sowieso een ander team vanaf links. Ja, ze komen nou, ik zie er al. Ja. Waar land je? Ik probeer mijn fles dicht te draaien. Ziekenhuizen wordt ik land even hier op het hoekhuis. Ik land bij Boom. Ja, dat is goed. Ik was even mijn dopje aan het dichtdraaien hoor, dus sorry. Oh, maar niet. Anders laat ik zo meteen het weer vallen en dan ligt mijn hele kamer onder de water. Yep, dat is kut.
Ja, het is ook al heel vaak gebeurd, dus vandaar dat ik hem altijd dichtdraai nu. Dan zit je lekker en dan denk je, oh je staat die drinken en dan word je boos of zo. En dan ga je met je, nou, met je muis lopen gooien. En dan flikkert heel die fles om en dan ben je weer boos op jezelf omdat alles weer nat is. Ik heb een scope yarn, een medkit. Ik heb verder nog niks, man. Ik heb alleen een pump. Dat is die fuck. Ik heb, er lag in dit huis echt alleen maar hout en alles. Uh-oh. Wat een kut loot. Yo Rick, welkom bij de stream, jongen. Ik heb wel een mini voor je. Ja, dat is goed. Ik wil eigenlijk zo snel mogelijk naar het ziekenhuis. Ik wil eigenlijk zo snel mogelijk naar het stadion, want ik denk dat daar wel veel enemies zitten als ik eerlijk ben. Stadion? Stadion, achter ons, in het westen. Kan je een mini droppen? Ik moet nog een shotgun hebben ofzo. Ik loop even snel naar het basketbalveld, want ik heb een shotgun nodig. Ik heb alleen nog een AR, verder niks. Lopen mensen hier binnen? Ja, hier parasol. Binnen, ja, ik hoor het. Oh, wacht, richt je die shotgun. Oh nee, nu eet de AR ook. Field. Ik ben in het huis, Rijn, kan je me helpen? Oh. Ja, kan je komen? Ik heb twee dikke shields. Ben je nou van dik? Nee. Want ik heb C4, wacht eens even. Holy fuck, ouwe. Oh, ik doe die deur open. Oh, geen huis meer. Oh, voor ons. Oh, ik ben dood. Holy knetter, hij staat daar gewoon, ouwe west. Wauw. Ja, ik moet even naar binnen kruipen, man. Kan je me die 5 rijden? Wat een gek, hij killde me echt in één keer, echt op. Ik was dood. Kon ik niks. Die deur! Wat? Oh. Ik weer een beetje. Ik was even aan het lachen om die deur, maar. Zo. Wat? Wat gebeurt hier? Huh? Wat? Ik heb echt geen idee wat er allemaal gebeurt. Ik had al een medkit, maar dank je. Jan, hier. Ja, drop maar. Thanks. Oh my god. Ik weet niet wat er allemaal gebeurt. Wij zijn 10 keer dood. Ja, die enemy ging 10 keer dood, ja. Maar ik ga de rest weghakken. Ik doe met je mee, dat vind ik wel leuk. Nou, wat een feest toch weer. Tilt the Towers weghakken. Tilt the Towers is verwoest door een meteoriet, jongens. Nieuwe video. Oh, nieuwe video. Clickbait. Alles voor... Ik heb nog een trapjes geplaatst, moet ik weer meer opmaken. En nu zet iemand naar boven. Alles voor de fuse! Yay! Oh, dan teammate werkt! Teammate doet mee! Teammate is aan het meewerken, nee! Yay! Ja, dan ga... gaat de rest staan, hoor. Oh, hey, het moet nu wel helemaal weg. Nee. Jawel. Nee. Kom op, zo. Ow. Yay! Ja, Tilt the Towers gebouw is verwoest. Ik wil die MP5 hebben. Kijk al die wapens zweven, ligt er nog iets leuks? Oh, hey, ligt een AR. Loot leak. Wat? I need help. Oh, er komen mensen aan. Holy knetter. Waar? People coming, Ryan de Bakker. People at my left. Right. Oh, kut teammate. Yes. Teammate! Wat doe jij, ouwe? Wat een mafketel. Ja, ik ben heel die enemy kwijt ook. Wat een kut teammate. Was dat nou weer? Geef die pump. Oh. Ik heb bandage nodig. Die teammate, loopt hij nou nog steeds achter me aan, of niet? Ja, nou weer bandage. Hey, ik heb een medkit hier. Die vet, die loopt me 10.000 keer in te bouwen hier. What the people is dead? Die deed goed job. Nee, iemand gaat gewoon naast me zetten terwijl ik heal. Ja, maar is dat een no-skinner? Nee, een astronaut. Oh ja, die no-skinner is super irritant, ouwe. Hou mijn oren deden pijn, sorry Wouta. Je moet ook niet altijd je geluid zo hard zetten, hè. Gaat Tilt the Towers toch nog weg? Ik hoop het wel. Ik hoop het niet. Ik loop rustig naar Pleasant, want daar is waarschijnlijk een mes voor me, Phil. Ja, ik heb 3 wapens, hè. Ja, dat die even pijn, hè, vijand. Ik ga naar boven de berg op. Oh ja, laat me maar weer in de steek. Oh my god, ze zien me. Nee, ik ben zo hard dood, ouwe. Ja, ik ook. Ik ga niet de berg op. Ik kom je helpen, Jan. Ja,
dat is ook hard nodig ook, ja. Ik heb er één geraakt. Oh, dit kan je ook niet doorheen, joh. Ik heb echt bandage nodig. Wow, ik heb geen enkele kill. Op de berg, op de berg, op de berg, op de berg, op de berg. Hij knapt me af! Ryan! Dank je, jongens. Thanks voor de hulp. Ik heb echt niemand gekilled. Ik heb nog steeds 0 kills. Ik heb iedereen geraakt. Thanks, man. Hier vind ik het irritant als je team je gaat volgen, weet je. Ik ben killgierig gewoon. We gaan altijd voor de kills. Nou, is die vent nog altijd niet dood? Ja, ik denk het niet, ja. Maar ik heb bandage nodig. Mogelijk, gek. Ja, ik ook. Ze hebben al een shit... En boommaterialen. Ze hebben alles al gepakt wat er ligt, man. Ze hebben echt letterlijk alles gepakt, die teammates. Alles is weg. Ja, jongen. Nee, ik heb HP nodig aan Matty. Hij staat nog steeds... Ja, ze zitten nog steeds bovenop de berg. Ze zijn nog steeds niet dood. Oh, ik ga naar... komt er ook aan. Ik ga naar boven. Ik ga naar boven klimmen. Ik doe het. Met 30 HP. Ik doe het, Ryan. Oh. Ik ben weer dood, hou. Oh nee, kut. Oh nee, er staan er zoveel hier. Ja, nee, dat kan... Bro, kijk waar ik ben. Help. Help. Oh, die knetten. Nee, niet naar beneden, dat gaat mijn loot. Stinkdier. Ja, ik kon niet bouwen, met de controle op mijn muis deed het niet. Mijn controle. Het zou lekker cheaten zijn om met controle op PC te spelen. Kom je nou ook tegen slechtere enemies, hè? Sst. Sst. Niemand die me hoort. Ja, ik. Sst. Oh my god, ik was in eco gedood geweest. Dan pikkex hem neer, dat is voor je challenge. Echt? Ja, pikkex. Kom eens hier. Dit is helemaal niet voor je challenge, dit duurt gewoon 3 jaar. Hé, hey, kijk, een medicbox. Je hebt 300 damage nodig met je pikkex. Oh echt? Oh, dan komt er nog. Als je dit niet hebt gezien, dan ben je echt heel scheef, ouwe. Beneden rechts. Ja, I know, maar ik moet even allemaal dingen reloaden, want er zit overal geen ammo meer in. Edit het dan. Kut, ik zag hem aankomen, ik schoot te veel mis. Sorry, dat was mijn fout. Ik schoot veel mis. Ik dacht ik hem al had, maar ik deed 25 damage. Oh ja, nee, 250 damage met pickaxe. Ik moet er nog 20. Dat was mijn fout, dit. Oh, we spelen ook al lang, hè. Dan gaat het minder goed. Ik doe nog 1 potje, man. Dan is mijn concentratie wel weg. Laatste potje. Dit was mijn fout. Ik schoot te veel mis. Ik had hem kunnen hebben, maar het ging even, ja, verkeerd. Ja, dat is jammer. Dat is jammer. Dit wordt mijn laatste potje, jongens. Mijn concentratie gaat ook langzamerhand weg. Gaming Bart, die had nog €2,29 gedoneerd. Zegt, Joja, je bent echt een baas. Dankjewel, Gaming Bart. Dankjewel, jongen. Super dope. Oh. Oh my god, dat kon je niet doen, Ryan. Hallo, Ryan. Het is wel een vet dansje, hoor. Vind ik. Thanks. Kijk wat ik ben. Mijn cape die beschermt mij tegen doodgaan. Oftewel, we gaan dit potje easy winnen gewoon. Jordi heeft nog 3 organisaties. Jan, hoe ken je Ryan, Bink en Nick? En waarom speel je niet meer met Nick? Geen idee. Ryan die had ik gevraagd om een keer mee te doen in de GTA-opname. Toen zei hij, ja hoor. En toen heeft hij meegedaan. Bink die is een keer Teamspeak ingekomen om volgens mij een design te maken voor iemand anders. En Nick is een vriend van Bink en daardoor kwam die er volgens mij ook in. Zoiets was het. Zoiets. Ik weet het niet meer precies, maar zoiets. Ik ga naar Dusty, man. Ik ga het gewoon proberen. Nummer 1. Sowieso worden we nummer 1 achterklap. Ik ben dat was echt eigen ding. Jij bent nummer 1. Waarom ga je dan de hele tijd dood, Ryan? Nou ja,
Nummer 1. Je gaat als nummer 1 dood, dat bedoel ik. Dankjewel voor je donatie, Jordi Techman. Oh my god. Ik moest hem even maken, hè. Het is wel echt een vette glider, ouwe, eerlijk. Ik vind hem echt dope. Ja, ik ook. Ik vind hem met een standaard glider. Heb je een parapluutje aan? Nee, gewoon zo'n standaard. Oké, ik zie al 1, 2, 3 ja, enemies. Oké, dit wordt leuk. Dit gaat medisch worden. Mijn kist! Oh my god. Nee, er ligt geen wapen! Ga heen hoor, game, want dan word ik echt mad. Nee, als ik dood ga, dit push het out niet. Ik heb een wapen. Nou, dat is sowieso een mobiele speler. Maar thanks voor de kill. Leef je nog? Kom naar mij toe, kom naar mij toe. Heb je een shotgun of... Oh. Doe je daarin. Nee, zie je wel, je bent nummer 1 die doodgaat. Hij heeft er ook gewoon geen zin meer in, hè. Oh, die kist is gepakt. Zat die binnen of niet? Ja, Zoey. Zo weak as fuck. Ga naar binnen, ja. Oké. Stop gordijntje. Een boogiebom. Laat hem dansen, laat hem dansen. Oh! Dans mee, dans mee. Oh! Nee, die vent heeft een aubergine, joh gek! Nog één, nog één, sowieso. Niet! Hij wacht. Hij loopt boven. Boodschap! Hoe is het mogelijk, gek? Daar naar beneden. Nee, gooi dat porta fort, gooi porta fort. Oh. Echte skills hier ook. Boom! Hier! Sorry, ik zit echt in mijn klootsfeer nu, jongen. Ik kan even niet meer serieus spelen nu. Oh, dat is supportive. Wacht, ik heb een pump nodig. Hey, werkt dat? Als je slaat op die C4? Dan? Nee, dan ga ik niet eens uittesten, want dan kill ik zo meteen mezelf. Nee, probeer het. Jongen, MP5 is alles wat ik nodig heb. Doe het voor de wetenschap. Waar ligt die C4 dan? Daar op de grond. Oh, daar. Die teammate denkt ook, wat is dit dan weer? Ik ga hem niet kapot slaan. Oh, er ligt er nog een. Nee, want dan blaas ik echt mezelf op. Ik ga nog even kijken of hier de loot ligt. Even kijken, want ik heb het helemaal niet gekeken namelijk. Oeh, een ER. Thank you. Zijn we weer weg. Oh, daar komen ze aan hoor. Nu is het menus hoor. Boom. Dank je. RPG is zo makkelijk hè, af en toe. Er komt er nog een aan, wacht. Ook. RPG power. Die wees de dekking bij. Oh, ik ben heel... Ik dacht er nog een enemy kwam. Guten Tag. Ik moet nog 10 damage doen met de pickaxe, dan heb ik mijn challenge gehaald. Komt er een naar beneden, links, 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 links. Die boom. Daar. Waar dan? Ik zag iets vallen achter die drie boom. Zie ik nou te lullen? Oh ja, daar! Oh, wacht, die gaan we even pakken. Die is niet zo heel goed namelijk. Wacht, wacht, blijf staan, alsjeblieft. Er zit er nog één achter, ik weet het, maar mijn RPG is niet leeg. Hij redt ook gewoon weg, hè? Ik heb er geen zin meer in! Ik ben niet weg! Hij komt de berg niet op! Relax! Ah, nee, hij komt de berg niet op. Oh nee, het is een steile berg. Ik ben echt aan het kutten. God damn it. Je ziet dat dit mijn laatste potje is, jongens. Ook, wij gaan weer meeliggend worden. Ja, ik nu ook. Maar dan ga je niet meer serieus van kunnen spelen. Dan gaat het fout. En ik heb geen bouwmaterialen meer, dus waarschijnlijk ga ik hier dood. Dus ik dacht, ik zeg het alvast. Oh nee, daar loopt hij hoor! Oh, wat gebeurt er? Boom! Boom! Oh nee! Oké, rest, rest, rest. Ik ben even killgierig, ouwe. Daar ergens, hè? Daar. Nee. Oh, hier! Oh, nee! Oh, verkeerde wapen! Fake damage, fake damage. Oh, nee! Noeskop Scar, man! Oeh, ja! We moeten echt niet... Ik ben echt te hard aan het kutten nu, jongen. Jee, ik heb een challenge gehaald! Ik had Scar.
Oh nee, we moeten erachteraan. Oh nee, het is een non-skinner. He's not a pro. Nou, hij raakte me wel eens even bijna, die gast. Ja. Oh, die... Oh nee! Teammate, kijk uit! Verkeerde wapen! Oh nee, teammate is dood! Oh, daar komt hij. Wat kan hij dan? Oh nee! Je bent gevallen! Oh nee, mijn shotgun is niet gereload. Oh, nog steeds niet. Oh nee! Oh, kut, zie ik voor! Nee! Nee! Mijn shotgun is niet gereload! Oh my god, je hebt hem nog. Oh nee! Oh nee! What the fuck, joh? Ik moet even healen, hoor. Eén moment. Oh nee, 4 AP! Even healen. We leven toch? De enemies zijn wel goed, hoor. Dit is wel een leuk potje, zo. Oh ja! Oh nee, hij gaat er met die vijven! Oh nee! Oh nee! Oh, dat is, oh, die is al dood. Oh nee, komt er eentje vliegen. Oh, je bent dood! Ik heb de minis nodig. Maar ik wil wel mijn score houden. En ik wil ook de sniper hebben. Oh my god, ik word hier midden van. Ik leef nog! Even een mini nemen, hoor. Dankjewel dat je die kill pakt. Oh, teammate ligt nog steeds! Teammate! Oh nee! Oh nee! Oh nee, mijn medikit wordt gestolen! Oh nee! Alsjeblieft, heb je hier een mini shield? Nee, ga ik meenemen. Oh ja! Hier, nee, ik wil de medikit. Afblijven. Af. Pak hem kapot. Oh nee, mijn medikit! Ja, dankjewel, teammate! Hij zei, die vet is zo met, ouwe! Hij heeft heel de ding kapot en dan wordt hij gestolen! Oh nee, mijn minis gaan wel gestolen. Oh nee! Oh, ik heb 12 kills! Hoeten, oh ja! God damn it! Sorry, ik ben er te lang aan het streamen, jongens. Sorry, ouwe. Het spijt me. Als je niet tegen kan, sorry. Maar, god damn it. Oh, een hunting dragon. Wat is dat? Een shotgun. Ja, die heb ik al. Oh, is je pak? Oh, is mogelijk. Zo. Nee. Ik moet even zo'n shard. Oh, daar. Ik moet namelijk een stuk rennen, jongen. Die cirkel. Oh, nee, storm komt eraan. God damn it. Je kan gewoon niet 3 à 4 uur lang achter elkaar Fortnite spelen. Want op een gegeven moment word je zo fucking melig en dan. Op een gegeven moment kan je het gewoon niet meer serieus doen. Het ergste is, ik heb gewoon 12 kills en reden veel bouwmaterialen. En er leven nog 14 man van ons team, hè? Dus we kunnen dit nog gaan winnen. Wat zei je? Hard met de vrouw van Ninja. Ik heb geen idee wat je zegt. Oh ja, dat is wel slaans, hè. Ik heb medelijden met de vrouw van Ninja. Hoezo? Ja, als hij de hele tijd speelt, dan is hij de hele dag mede. Oh nee, Ninja is niet mede, want die drinkt zoveel energie, die zit de hele dag zo te trillen op zijn stoeltje, omdat hij te veel energie drinkt. Ze zet het aan ding kapot te schieten. Mag ik nog naar boven, teammates, of ga je nu ook bijna naar beneden knallen? Ik ga het gewoon doen. Oh nee! Oh nee, teammates, schiet me naar beneden. Ik zat even repairen zo, zo aardig ben ik. Ik heb boommateriaal. Nou! Wij zijn de enemies nu! Ik heb een flauwe idee! Ja, oh. Oeh, nee! Oh nee, porta fort! Ik heb nog steeds iets van medic nodig ofzo, want ik heb het nu niet meer kunnen meenemen, omdat ik teammates mijn minis had genakt. Maar ik had wel zijn medicbox genakt, dus eigenlijk... Oh, medic! Is het ook niet erg. We zijn sowieso in de cirkel, ouwe. Die emoticon naar teammate van medic. Ja, nee, want ik heb hem niet nodig. Het zijn no skinners. Ik kan wel bij hem gaan dansen. Ik vind het helemaal mooi. Nee. Ik word helemaal wakker. Ik ga even hem volgen, want dan kost het mij geen bouwmateriaal. Schiet hem naar beneden. Nee. Nee, we moeten winnen, Ryan. Jij bent zo onserieus, hè? Jongen. Ik schiet toch ook nooit iemand naar beneden? Ryan die de boom uitvalt. Even een flashback. Ik had even een flashback. Ik moet sowieso kijken waar de cirkel naartoe gaat. Oh. Oh nee! Oh my god, moeten we helemaal naar de andere kant. Oh nee, dat raket! Is dat raket? Nee, helemaal niet. Oh nee, is dit raket? Oh. Ik kan niet bouwen! Sowieso lopen er hier ergens enemies.
Ding, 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 Rita alert. Even zoeken. Ligt hier nog bandits, jongens? Even kijken. Nee. Oh ja, die is knocked! Die is knocked, ja! Oh, ik weet dat die aan 3-5 is. Wacht, we gaan ervoor. Oh nee! Dit is die andere. Nee! Oh. Die was zo scheef! Hij is gedefined, maar hij heeft weinig HP. Ik neem die granata's mee. Als ik van jou was, zou ik rennen voor de storm. Nee, dat is voor pussies. Niet, joh. Oh, lama! Boodschap! Hoe is het mogelijk, gek? Teammate. Oh nee, teammate, wat ben je? Ze kunnen je niet eens raken. This is the end. Team. Oh, dat doet het. Slaap maar zacht. Goedenacht. Dat weet ik niet meer. En Jan is ontzettend stil, ik vertrouw het niet. Het is niet eerlijk, jongens. Hij loopt gewoon weg. Dit is... Hij... Nou, dat was een stream. Ik ben er klaar mee. Ik heb toch gewoon een muziekje op. Ja, jongen, hij loopt zo voor me weg. Hij laat me gewoon liggen. Dat stond niet eerlijk. Maar die gast die wist al dat ik daar ging pieken. Want hij stond al ingezoomd. Maar ik dacht dat hij ergens anders naartoe keek. Nou ja. Hij had zijn burgerplicht. Ja, dit is weer een beetje jammer dit. Kijk dan, ik kan hem zo makkelijk snijpen. Hij staat er gewoon stil. In ieder geval, het was wel een leuke stream. Ik ga ermee kappen, man. Want het gaat nog wel goed. Maar ik. Wanneer de stream is afgelopen. Ja, ik weet niet. Ik kan er wel doorgaan, maar het gaat niet meer serieus. Vandaar dat ik gewoon ga stoppen. Ik wil niet doodgaan. Snel lieve. Zo, jongens. Ryan, sowieso bedankt voor het meedoen. Oh, I appreciate it. Als je volgende keer weer mee wilt doen in een nieuwe livestream, you're welcome. En, yes. Ik moet dinsdag video's opnemen, dus als je kan. Ja, ik heb vakantie. Also welcome. Oh, je hebt vakantie. Dat komt goed, ouwe. Thanks voor het meedoen, man. Wil je nog wat leuks zeggen? Oh nee! Ik spreek je later, bro. Oké. Yo! Yo. Jongens, ik ga ermee kappen voor vandaag. Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. We zijn dus weer terug met streamen. Dus ik hoop dat jullie dat sowieso leuk vinden. 2 à 3, misschien als het me lukt. En ik heb mijn video's af en ik heb geen evenementen. 4 keer per week. Het zal Fortnite zijn, maar het zullen natuurlijk ook gewoon nog andere games zijn. Maar ik wil zelf ook wat beter worden in Fortnite. Het gaat nu wel beter door vanavond, want ik heb een beetje mijn bouwen geoefend. Ik heb een beetje mijn sniper geoefend, zoals je ook in deze livestream hebt kunnen zien. Dus het chillen aan deze game mode en het chillste aan deze game mode vind ik dat je gewoon dat soort dingen kan oefenen. Dus vandaar dat we ook eigenlijk heel de avond nu Teams of Twenty hebben gedaan. Maar, ik hoop dat jullie hebben genoten van de stream. Ik vond het sowieso super dope. We hebben 3 uur en 43 minuten Fortnite gespeeld. En het serieus is nu een beetje af. Dus vandaar dat ik ook ga stoppen. Maar ik hoop dat jullie het leuk vonden. Zo makkelijk is het. Sowieso een super vet pakje. Wel natuurlijk weer heel erg duur. Als je al deze dingen wil, ben je €40 kwijt. Dus ja, weet je, het is gewoon een beetje duur. Maar ik heb het wel gekocht, want ik vond hem een beetje vet namelijk. Mijn V-Bucks zijn wel op, zoals je bovenin kan zien. Dus eigenlijk moet ik geen nieuwe meer halen. Maar ik hoop dat jullie hebben genoten. Daar gaat Tom. We zijn snel mogelijk weer terug. Live natuurlijk op YouTube en op Twitch. Dus vergeet niet te abonneren op YouTube. Vergeet niet te volgen op Twitch. En even kijken. Belgium Fakes nog €1 gaan inzetten. Dat heb je goesting om een keer samen een pilsje te drinken. Nou, het is een beetje raar om met een random iemand een pilsje te drinken, ouwe. Maar je weet het maar nooit, hè. Misschien kom ik je wel een keer tegen als ik een pilsje drink. Dankjewel voor je 1 donatie, Belgium Fakes. Dura Hanten Melissie 75 had nog 50 bits gedoneerd met hallo Jan. Hallo nog jongen, dankjewel nog voor je donatie. Mike die heeft nog €5 gedoneerd, sowieso high 5 voor jou. Mike Wes Owens die heeft nog gloedje nieuw geabonneerd op Twitch. Dankjewel sowieso voor het abonneren en super dope natuurlijk dat je er ook bij bent.
Sebastian heeft nog 1 euro genezen. Hojan, een beetje lol is niet erg. Welke muis heb je? ROG Gladius 2. En je bent beter dan Ninja. Nou, dat sowieso niet. Maar we moeten wel gewoon meer gaan oefenen. Want ik wil zelf ook beter worden. Dus ik ga gewoon mijn best doen. En dan komt het helemaal goed, jongen. Dankjewel nog voor je 1 euro donatie, Sebastian. En Mike, die heeft nog een keer 10 euro gedoneerd zonder berichtje. Dus Mike, nog bedankt voor je 10 euro donatie, jongen. En dan ben ik waarschijnlijk weer bij... Althans, nee, Mikey van de Put heeft nog 99 superchat gedoneerd. Dus dankjewel nog voor je donatie. En E-Tube heeft nog 2,29 euro gedoneerd. En hij zegt, is Games for Real je neefje? Nee, niet familie-related, ouwe. Maar dankjewel voor je 2,29 euro donatie, man. Jongens, bedankt allemaal voor het kijken. Bedankt allemaal voor de support. We sluiten af natuurlijk met het nummertje waarmee we altijd afsluiten. Dus we zijn zo snel mogelijk weer terug. En hopelijk tot dan. Want ik vond het leuk. Ik vond het serieus oprecht een leuke avond. Bedankt allemaal voor het kijken. Je kan abonneren op YouTube, dan weet je weer wanneer ik volgende keer live ben. Je kan me volgen op Twitch, dan weet je ook wanneer ik volgende keer live ben. Maar het beste is eigenlijk Twitter, twitter.com/jedasgaming. Want daar gooi ik altijd een tweet op dat ik live ben, wat ik vandaag overigens ben vergeten. Maar die staat er normaal gesproken altijd op, dus dan weet je sowieso wanneer ik live ben. Dus bedankt allemaal voor het kijken, bedankt allemaal voor het abonneren, bedankt allemaal voor het doneren, bedankt allemaal voor het modden. Het was een superleuke avond. Ik hoop dat jullie het ook een leuke avond vonden. Succes met je nieuwe week. Want morgen is maandag en dan begint een nieuwe week weer. En tot, zoals altijd. En elke keer weer. De volgende keer. Adios amigos. Geniet van het nummertje. En tot de volgende keer mensen. Bye. Bye. Woe. Gino heeft nog 3 euro gedoneerd en zegt, yo Jurassic Gino weer, kan je zeggen, stoppa nu. Pers, het betekent niks erg, maar zo spreek je iemand als die moet stoppen. Ik kijk elke dag je video's. Dankjewel Gino voor je 3 euro donatie, ouwe. Ik zie je volgende stream, bro, en de rest ook. Jongens, nu zit de stream natuurlijk echt weer op, want het nummer is afgelopen. Oprecht, ik vond het een hele, hele awesome avond. Dus we gaan natuurlijk sowieso vaker live. Dus bedankt allemaal voor het kijken. Bedankt allemaal voor de support. Hou mijn YouTube, Twitch en Twitter in de gaten. Wil je weten wanneer ik opnieuw live ben of opnieuw een video upload. En bedankt allemaal voor de support. Jullie zijn awesome. En tot de volgende keer, mensen. Adios, amigos.